Oké. Het is vrijdagmiddag 3:00. Dat betekent tijd is voor een nieuwe FC Afkikken. 31 augustus 2018 betekent natuurlijk ook dat het een transfer deadline is. Dus we gaan het uitgebreid over transfers hebben. Maar het is ook een hele bijzondere uitzending. Want ja, Jordi Jamali en Jean-Paul Rizon, eigenlijk gasten vanaf het eerste moment, die gaan hun horizon verbreden, zoals dat zo mooi heet. Dus vaste gasten eigenlijk vanaf het begin zullen in de toekomst ook nog wel hier zitten. Maar niet meer elke week en niet meer elke dinsdag en elke vrijdag. Maar in deze uitzending gaan we wel een beetje terugblikken op die periode. Ja, schijnbaar is het gelukt om wat hoogtepunten bij elkaar te sprakkelen. Wordt niet gênant, toch, hoop ik. Oh, ik hoop dat je droog houdt, Jean-Paul. Heeft Broes dat je verteld dat we hoogtepunten gaan uitzenden? Nou ja, het kunnen ook dieptepunten zijn. Dan had hij een makkelijkere vijver om uit te vissen. Ja, nou laten we eerst even kijken hoe. Nou, ik denk niet dat het de allereerste is, maar wel hoe het ooit begon, het huwelijk van Jordi Jamali en Jean-Paul Rizon. Even snel naar Duitsland. Ja, een competitie die wat minder spannend is, hè? Ja, uitgespeeld door Bayern München. Ja, Bayern München, ja, inderdaad, uitgespeeld. Ja, het is echt gewoon. Die zijn kampioen. Kijk, Dortmund verliest dan afgelopen vrijdag van HSV. Ja. Wat ik overigens wel gaaf vind, want ik hoop al jaren dat HSV eindelijk weer een beetje de aansluiting gaat vinden bij het budget dat ze ook hebben, zeg maar. Ja, het is echt eigenlijk gewoon knap hoe slecht die altijd. Treurig hoeveel. Die hebben drie jaar onderin, elke keer met play-offs. Ja, nou, maar dat is al ten tijde van Huub Stevens, dat die daar meubelen moest redden. En Van der Vaart in zijn eerste periode ook al dat ze onderaan stonden. Ja. Ja, het is eigenlijk gewoon knap hoe ze het daar altijd voorzet doen. Van Robben gezien op die, ja. Die goal. Goed weer, hè? Magistraal. Nee, maar kijk, Bayern is gewoon klaar. Ja. Ik hoorde ook net van onze redacteur Pieter Horstman, dat Bayern kan net zo goed geen keeper opstellen. Want zelfs als alle schoten op doel tegen erin waren gegaan dit seizoen, hadden ze nog steeds bovenaan gestaan. Dus waar hebben we het over, ja, jongens? Het is echt, het is, en die gaan deze week thuis spelen tegen Olympiakos. Dus je kan er donder op zeggen dat weer een enorme veegpartij wordt. Want ze spelen thuis. Ja, en als je ervan uitgaat, hoe goed. Dag Geert en Oude. Geert en Oude gaat er vandoor. Geert en Oude gaat naar huis. De Zweedse competitie zit erop, dus die is er klaar mee. Andere Zweedse competitie begint nu. Ah, kijk. Succes. Nou, het mooie is dat we zitten naar een filmpje te kijken. En Jean-Paul zat altijd met zijn voet op de bal. En ik zie nu dat een van onze gasten vandaag, Teun Meurs, die heeft het gewoon. Die doet gewoon een Jean-Paul Rizonnetje. Ja. Ode. Ja. Welkom trouwens, Teun Meurs. Gijs de Jong is er ook. Welkom, Gijs. En Jan, als je dit nou ziet, jouw twee grote vrienden, FC Buitenland. Ja, toen droeg Jordi nog wel eens een lange broek. Dat vond ik het meest opvallende. Ja, ik ga ze alle twee ontzettend missen, maar nog even een leuke show maken dan toch nu. Ja. Hoe lastig is het voor jou dat we deze week een loting hebben gehad met Europees voetbal en dat Feyenoord er niet bij zit? Deed dan wel, nog? Nee, dat viel wel mee. Ik ben de klap wel te boven eigenlijk. Ik kon genieten van Ajax en van PSV, alle twee. Mooi dat ze het hebben gehaald. Ja. En ook mooie loting toch uiteindelijk. Ja, maar de mooiste loting is denk ik voor de man die hier naast me zit, Galatasaray. Ja, nee, dat is, die mensen die zaten te lachen, de bestuursleden. En dat is ook wel logisch. Aan de andere kant wordt dat natuurlijk zometeen, als het niet lukt, alleen maar teruggehaald. Dus dat is een beetje het risico wat eraan hangt. En op dat moment, kijk, zij zijn de voorzitter en de vicevoorzitter. En zij wisten op dat moment dat er geen spits was. En het is er tot op heden nog steeds niet gelukt. Nee. Dus ik hoop vooral dat de chat dat een beetje in de gaten wil houden vandaag. Want we hebben echt een spits nodig. Anders heeft deze positieve loting weinig. Heeft er weinig in te brengen. Want dan maakt het eigenlijk niet uit, de loting? Er is gewoon op dit moment, Eren Derdiok is half geblesseerd en komt niet heel goed uit de verf, zeg maar op de counter, omdat de vleugels heel snel zijn. Dus ja, zonder een Champions League waardige spits wordt het heel moeilijk, zelfs in deze gunstige pool. Ja, hoe heb jij eigenlijk naar de loting gekeken, Gijs? Ja, toch ook een beetje als PSV-fan uiteraard. Ja. Maar allereerst als noem je dat voetbalfan, goed dat we twee ploegen in de loting hadden. Ja. Dus dat is al te gek. En alleen maar mooi dat ze tegen dit soort prachtige tegenstanders spelen. Ik denk dat iedereen die kaartje kan bemachtigen, of voor Philips Stadion of voor de Arena, gewoon leuke avonden hadden beleven. En, Heb jij je paspoortje al? Die van PSV Wolfsburg was. Zeg maar, ja, dat is zo geweldig als je bij dat soort wedstrijden bent. Ja, wij zijn toen veel naar die wedstrijden geweest, hè? Dat jaar dat PSV overwinterde. Ja, Wolfsburg, Madrid. En we zijn thuis een paar zijn geweest. United, dat was, toch? Dat was één groot feest, ja. Ja. En, je kan je natuurlijk nu heel weinig voorstellen dat PSV hier iets gaat uitrichten in deze pool. Tegelijk. We zijn inmiddels ook in een positie gekomen dat we. Ja, ze gaan hem toch niet winnen. En dan heb ik wel zoiets van, als PSV-fan zou ik er heel erg van genieten. Nou, ik ben geen PSV-fan, maar ik ben wel bezig met mijn paspoortje. Want ja, ik wil er gewoon bij zijn. Nou, er zit een PSV-fan naast je, dus ja. Misschien. Maar volgens mij destijds was het ook zo, hè, dat we allemaal dachten van, dat gaan ze zeker niet redden. En volgens mij de meest recente keer zijn ze uiteindelijk overwinterd, zelfs in de Champions League. Of kan je met je derde plek doorkomen. Dus je bent niet kansloos. Het was toen Atletico, Manchester en Wolfsburg? Nee, het was Wolfsburg, CSKA en het was United. Oh ja, United. En
een zwak United. En toen eruit in Pingels, hè, tegen Atletico Madrid. Ja, het ging toen echt boven verwachting. Alleen heb ik toch zoiets. Er was toen wel, ik denk zeker met terugwerkende kracht, bij elke tegenstander een verhaaltje te maken waarom het toen wel goed uitpakt. Ik zie Barcelona en Tottenham. Ik denk dat de gaten nu groter zijn. Ja, ja. Ik hoorde Leo Driessen, onze collega tegenwoordig natuurlijk, gisteren zeggen bij... Van Opta? Nee, van Afkikken toch? Okay. We horen er allemaal bij. Zeggen dat Inter, daar moet PSV gewoon niet eens kunnen tegen kunnen stunten, maar dat moet gewoon eigenlijk gelijkwaardig zijn. En PSV moet zich schamen als ze daar niet denken dat ze daar een resultaat hebben. Maar als je dat doet, heb je al een derde plek. Ja. En heb je dan nog een keer een gelukje? Nou, wie weet, je weet het nooit. De Leo die ploegen moeten ook tegen... niet met je eens staan. Nou ja, ik wil wel zeggen dat, dat er liggen mogelijkheden tegen Inter, ja. Maar om te zeggen dat ze zich moeten schamen als ze niet winnen van Inter. Nee, zei ik dat? Dat was niet wat hij zei. Hij zei, ze moeten zich schamen als ze nu al denken dat het onmogelijk wordt om naar een resultaat. Op die manier. Maar ze gaan sowieso wel 1 of 2 winnen. Ja, 2 wedstrijden weer. Derde plek is gewoon realistisch thuis, voor PSV. Thuis kan alles. Nou, tegen Barcelona niet, denk ik. Maar thuis kan je de Spurs ook moeilijk maken. Ja. En Inter zeker. Kijk, PSV moet zich inderdaad natuurlijk niet verstoppen. Kijk, ze zijn niet de favoriet. Integendeel, ze zijn duidelijk de kleinste club uit de pool. Maar er liggen altijd kansen. Dat hebben we inderdaad toen gezien. Spurs nog steeds op Wembley in de Champions League? Dat is nog niet helemaal bekend. Zouden ze over 2 weken overgaan naar het nieuwe stadion. Dat is nu een beetje uitgesteld. Liggen de kansen toch voor PSV? Ja, Spurs, want daar... Champions League Wembley is geen goed huwelijk. Nee, dat is zeker geen goed huwelijk. Nou, als Harry Kane in augustus gaat scoren, dan gaat Spurs het ook goed doen op Wembley. En Ajax, Steun, als we naar Ajax kijken, tevreden met de loting? Waarom vraag je dat aan mij? Nou, ik denk Ajax-ziet toch? Nee, ik ben geen Ajax-ziet. Geen Ajax-ziet? Nee. Of ben je dan wel? Ja, nu komt het. Ik weet, mijn vrienden van mij zitten nu te kijken. En, ik heb net gehoord waar je geboren bent. Dus, Ja, dat is ook pijnlijk. Nee, die noemen wij altijd de liefhebber. En dat is een soort geuzennaam die ik inmiddels ook maar heb omarmd. Omdat ik eigenlijk voor niemand ben / was. Ja, we hebben er ook een paar hier rondlopen. Nieuw is er één van. Thomas, onze cameraman nu, die hebben dat ook mee. Maar ik heb wel nieuws, want ik heb... Je gaat nu bekendmaken voor welke club je echt bent? Nou, jullie zagen net wat kleine kinderen hier rondlopen. En ik heb dus nu een zoontje. En die is geboren in Amsterdam-Noord. En die heet Manus. En ik vind dat Manus voor Ajax moet zijn. En daarmee neig ik toch ook wel weer steeds meer. Betrap ik me er nu ook op. Mijn compagnon Michiel de Hoog zei het gisteren nog. Ja? Gast, je bent gewoon voor Ajax. En toen zei ik, nou nee, eigenlijk niet. Maar ik neig wel meer naar Ajax. Dus, ben ik blij met die loting? Ja. Goed seizoen gekozen om te beginnen als Ajax ziet. Ja, echt. Glory Hunter. Manus is al 16, hè, inmiddels. Ja. Dat zei hij er niet bij. Maar het is wel een goede pool, Feffi. Voor Ajax, toch? Ja, ik moet wel zeggen dat ik ben het wel eens met de stelling dat tegen Benfica er wat te halen valt. Maar ik vind mensen wel Benfica heel erg wegpoetsen als die pakken we. Dus dat eigenlijk alleen Bayern een lastige wedstrijd wordt. Het is wel, volgens mij, Benfica nog steeds een moeilijke horde. En ik hoop dat het tussen die twee gaat om plek 2. Ja. En dat Bayern gewoon altijd sportief plicht heeft. Die pakken we misschien niet, maar wil je een rol spelen in de Champions League? Zijn dat wel de ploegen waar je gewoon van moet winnen, natuurlijk? Nee, ja, zeker weten. Maar ik vind meer van, Benfica is dit jaar niet zo goed. Dat is toch ook gunstig. Ja, ik weet niet. Ik denk dat het nog steeds lastig is voor een Ajax. Nee, natuurlijk, het is nog steeds lastig. Maar kijk, een paar jaar geleden, toen ze nog Cardozo in de spits hadden en weet ik voor wie allemaal. Toen was het wel een tandje zwaarder geworden, denk ik. En nu, ja, kijk, we hebben gezien hoe het Ajax kan in de arena, zou je zeggen, haast iedereen aan de laatste jaren. Dus ja, ik wil het wel zien. En een fantastisch stadion, hè? Als je bij Benfica en Dalou speelt, is echt geweldig. Ja. Maar moet je nou als Ajax ziet hopen op overwinteren in de Champions League? Of gewoon derde worden en echt nog een kans maken op de Europa League? Je moet hopen op minstens derde worden. Nee, maar als je mag kiezen, door overwinteren in de Champions League? Door, natuurlijk. Ja, de financieel Champions League, man. Ik denk dat ook. Nee, maar als fan. Als je ziet wat voor een seizoen je hebt gehad natuurlijk onder Peter Bos. Ja, maar ik denk dat heeft wel aangetoond dat het mogelijk is. Maar dat is ook, denk ik, wel redelijk uniek geweest. De financiële aspecten zijn interessant. Je bent al, denk ik, heel lang niet heb je kunnen overwinteren in de Champions League. In de eerste ronde na de winter kan je nog mazzel hebben met een gunstige loting. Kan je nog een rondje doen. En daarna moet je, dan zie je het wel. Maar het is toch een mooi Europees seizoen, denk ik. Maar als je het nu niet, zeg maar, ambieert om te doen, dan kan je weer jaren wachten. Maar het is ambities van een club is anders dan de ambitie van een supporter. Want ik kan me ook voorstellen dat je de mensen die in het stadion zaten. Ik vind best wel een beetje suf realisme om te zeggen van laten we voor de Europa League gaan. Net alsof je die met 2 vingers in neus wel wint. Nee. Kijk gewoon hoe ver je komt. Oké. Jij zegt Gala moet nog een spits. Ten Hag heeft het natuurlijk ook uitgesproken. Ajax ook. Die waren ook nog een spits. Ja. Gaat er, denk jij, nog wat gebeuren zo in die laatste uurtjes vandaag?
Nou ja, er komt volgens mij heel weinig vrij op dit moment qua nieuwswaarde. En het is ook wel een beetje met Dolberg natuurlijk, als hij zometeen fit is, van wie wordt de derde spits dan? Wat haal je? Echt pure opvulling? Of iemand die die twee ook nog eens lastig gaat maken? Maar wat is het verhaal nu met Dolberg? Ja, dat weet niemand. Ja, bijzonder lang geblesseerd. En ook steeds terugkerende. Nou, Woetroe, goedemiddag jongen. Misschien kan je er even in duiken. Taal niet op te letten, Niel. Dat maakt helemaal niet uit, joh. Zo begin ik altijd de uitzending. Ik wilde even een filmpje maken voor Instagram. Dat mag ook. Doe je ding. Nee, maar we zeggen de status van Dolberg. Hoe lang die nog van Dolberg? Nou, gaan we opzoeken. Okay, ga even de dokter bellen. Wel hetzelfde met Jurgensen natuurlijk. Nou, die is weer op het trainingsveld. Maar bij Dolberg is dat echt nog niet het geval, volgens mij. Nee. Dus ja, geen idee. Nieuwe privacywet, allemaal ingewikkeld. En niemand die het weet. Ja. Nou, Wouter gaat het nu opzoeken. Ja, die omzeilt die privacywetgeving bij alle clubs. Ja, het is benieuwd nu op de laatste uren voor de transfer deadline. Er zijn nog clubs zat aan het doen. Voor mij PSV nu 2 spelers erbij gehaald. Ja. Ze hebben natuurlijk die Mexicanen en die Australiërs erbij gehaald. En Feyenoord gaat Feyenoord nog wat doen, denk je? Nou ja, Brian Linssen, we hebben hem natuurlijk vorige week hier gehad. Die zingt toch nog steeds een beetje rond de Kuip. Ja, ik mag eigenlijk hopen van niet. Omdat ik ook niet denk dat de positie is waar je 9 miljoen willen ze ervoor hebben. Ja, dat zou ik sowieso niet. Feyenoord niet wilde volgens mij, wat ik hoorde, niet verder gaan dan 7. Maar ben je nu serieus? Ja, serieus. Dus Martin van Geel vindt het oké om 7 miljoen voor Brian Linssen uit te dat geven? Dat was echt de max. Ik vind zeg maar. De helft maximaal. Ja, inderdaad. Toch? Ja. Ja, ik hoop eigenlijk dat Feyenoord misschien nog een back haalt, een rechtsback dan het liefst. Ja. Maar ja, dat gaat ook niet gebeuren. Nee. We hadden het van tevoren even over Cyril Dessers. Een beetje vriend van de show. Heerenveen zoekt nog een spits. Groningen zoekt nog een spits. PEC kan misschien ook nog wel wat gebruiken. Die hebben natuurlijk Nezit geprobeerd, niet gelukt. Nou, het verhaal van Utrecht met heel veel spelers die niet speelden was eigenlijk dat ze heel lang die spelers vast wilden houden, zeg maar. Dus de laatste dagen. Nou, ze hebben met Turpé is er behoorlijk wat druk uitgeoefend. Hè. Die is uiteindelijk naar ADO daarna gegaan. En nu, ja, Cyril Dessers. Er was interesse. Echt wel ook waarvan sommige clubs waarvan je denkt, oké, die hebben interesse in Cyril Dessers. Mocht niet weg van Jordi Zuidam en van de manager voetbalzaken Jean-Paul de Jong. En je weet nooit wat de laatste uren gaat gebeuren. Want wij kennen Cyril als een hele aardige, bescheiden Belg. Maar die gaat op een gegeven moment ook wel op... zouden ze dan nog steeds op de deur kloppen of zouden ze gewoon een boos appje sturen? Hij woont toch bij... Nou, dat was met Den Haag, dat hij in Den Haag woont, 4 verdiepingen lager. Ja, ik weet niet wat met de jong zit. Nee, Jean-Paul de Jong woont daar niet. Dat weet ik dan weer. Kijk. Maar ik begrijp het wel. Kijk, er was eerder ook interesse voor Cyril Dessers in een vroeg stadium. Eind vorig seizoen al. Was vooral uit het buitenland. En daar gaf hij zelf ook zijn voorkeur aan. Ja, dat is denk ik een beetje gestagneerd. Uiteindelijk mag hij nu ook niet meer weg van Utrecht. Maar ik begrijp het ook wel. Want Utrecht zit voorin de opties die ze hebben. Geen daarvan heeft dit seizoen nog overtuigd. Kijk, Kerk, dat is toch een beetje alles of niets. Die Mackinock. Ja, hij is bij de supporters heel populair. Het is mij een raadsel waarom. Want hij is van de 12 maanden dat hij er is hij de 11 geblesseerd geweest. En hij is 2 keer ingevallen. Daarin heeft hij niks goeds gedaan. Maar ja, hij is wel leuke interviews. Ja, maar het ziet er goed uit, weet je wel. Maar dan denk ik van ja, ik snap op zich wel dat ze destijds niet laten gaan. Ja, dan heb je ook nog Van de Streek, die nu natuurlijk in de spitsvoetbal, die kan ook op 10. Maar ja, dan heb je nog Tanaan en Gustafsson. Goertler, ja, ik weet eigenlijk niet wat dat is. Maar die jouw ideale opstelling van Utrecht? 4-4-2? Dan beginnen we met Jens in de goal. Verrassende keuze. Ja. En dan, Kleiber denk ik gewoon op rechts. Kleiber op rechts, Van der Marel op links. In het centrum, die Bergström, ik heb hem nog niet goed gezien. Maar daar heb ik wel vertrouwen in. En Willem Jansen toch daarnaast. Niet Letchert? Letchert zou ook nog kunnen. Ik moet even kijken hoe die terugkomt. Ja. Maar je hebt daar in ieder geval wat keuze in. En die linksback, die nieuwe jongen die ze binnen hebben gehaald? Ja, die heb ik alleen op een iPadje op het strand gezien tot dusver. Dus laat ik die jongen nog niet te veel afschrijven. Maar Mark van der Marel met zijn moyenne wat hij vorig jaar haalde in de tweede seizoen zelf, hoeft hij er van mij niet af. Op 6 denk ik Urbi Emanuelsson. Ja. Strieder nu ook weer een langere tijd uit. Strieder is er nu weer even uit. Dan aan de rechterkant. Ik zou gewoon met die Ruit spelen. Met Joris van Overeem vanaf rechts. En dan wordt het kiezen, weet je wel. Je hebt Gustafsson, je hebt Tanane. Ik zou op dit moment toch voor Gustafsson op 10 gaan. Gewoon omdat hij er natuurlijk al een tijdje zit. Heeft de hele voorbereiding meegemaakt. Tanane, ik weet niet zo goed wat we daar tot dusver voor kunnen wachten. Wie vergeet ik nou? Oh ja, die Gavorie op linkshalf. Ja. Met die wereldgoal van de week. Ja. En dan voorin Kerk en iemand ernaast. En dan zou ik op dit moment toch voor Dessers gaan. Want Dessers, er is vorig jaar veel kritiek op hem geweest. Maar als je kijkt naar het aantal minuten wat hij heeft gemaakt en het aantal goals dat hij heeft gemaakt, hij heeft het cijfermatig helemaal niet zo slecht gedaan. Ik kijk even naar Jan, volgens mij klopt dat. Ja, klopt. Knikken, dus je was goed bezig. En hij heeft ook wel grote kansen gemist. Maar dat vertekent dan toch altijd een beetje. Want hij maakte er toch ook dus best veel. Er gebeurt wat als hij daar staat. Weet je, het is duwen, trekken, vliegen. Komt wel altijd in die positie. Ja. Hij krijgt die kansen altijd. Ja. Mis ik niet die buyback die weer gehuurd is?
in de basisopstelling? Als die goed, nee, als dat die is ook wel een apart verhaal, toch? Heel apart verhaal, ja. Maar ook dat is dus... Sorry, ik nam net even... Nee, geen ik dacht mijn spreekbeurt er even op. Ook dat is even afkicken. Nee, hoe kijk jij nu? Dan ben je als medewerker van de KNVB... zijn er natuurlijk hartstikke druk mee. Maar als voetballiefhebber zie je de hele dag de F5 op allemaal voetbalsites... wat er nog van de laatste transfers zijn? Nee, ja, ik moet heel eerlijk bekennen dat ik dat niet doe. Nee? Nee, gewoon veel. Ik kijk wel een paar keer per dag even. Maar goed, je zit de helft van de dag in allerlei besprekingen en zo. Ja, als je dan continu aan het volgen bent, dan op een gegeven moment... Gijs, we zijn bezig met een vergadering. Ja, wacht even. Ja. Maar ik moet zeggen dat ik wel, net als gisteravond waren we dan in Alphen geweest. Als dat s'avonds thuis komt, dan ga ik wel even, of in dit geval Sliepke Zeist, ga ik wel even checken. En ik was natuurlijk met name geïnteresseerd in PSV, wat er met die Mexicaan met gitaren zou gebeuren. En dat is toch wel gaaf. Fantastisch filmpje. Dat het lukt, ja. Met Lozano. Daar is PSV sowieso koploper in Nederland. Ja. Dat mag wel duidelijk zijn. Wat, als Ajax ziet, kan je daar ook wel van genieten als PSV? Jij vond het niks. Ik zie het alweer. Je hebt liever Daily, nee, die een van de... Nee, zeker. Niet zo Amsterdam. Ik vind dat social media game van PSV prima is, maar ik vond deze specifiek niet zo. Oké. Nou, ik vond het wel mooi, want hij zou eigenlijk nog bij de wedstrijdselectie zitten om 3:00 s'nachts voor mij. Ja, maar zij wilden graag dat het daarvoor bekend werd gemaakt, omdat hij dus niet meer bij de selectie zat. Dus moest PSV... Maar bij Lozano thuis, hè, voor mij. Zijn ze, ja. Ik zag een fotootje van Thijs Legers met de social media team. Maar dat doen ze dan met die Australische aankopen die ze allemaal zo binnenharken. En linksback, hè, hebben ze nu die... Maar daar maken ze geen sociale media filmpjes van, toch? Nee, welcome trend, toch? Het is gewoon lastig om aan een kangaroo te komen hier. Ze hadden bij Angelino welcome back, wat best wel gek was, omdat hij niet... Hele flauw woord was. Oké. Die vond ik niet zo leuk, maar ik ben niet zo voor de woord. Nee, maar dat kan wel de Fadi Foucault glazen variant van PSV zijn geweest. Ja. Het was zo slecht dat het toch wel weer heel hard gedeeld werd. Gewoon een Brabants woordgrap is leuk. Ja. Maar jij kent hem of niet? Aziz Bey? Aziz Bey, ken ik wel, ja. Dat is een Turk met Australische papieren. Ja. En die komt uit voor Australië. En ik geloof dat in de laatste fase Fenner redelijk geïnteresseerd was. Maar die had geen geld. Nee, nou ja, die hebben toch wel een potje. Want vandaag komt de ene naar de andere binnen. Noem maar een potje. Maar ik denk dat Boersa net iets te veel... En ik vond eigenlijk... Ik vond best wel riant, zeg maar, dat PSV als dat koopt als backup. Vind ik een forse investering. Want nou ja, de geruchten, het was misschien iets minder dan wat er in eerste instantie in Turkije werd gecommuniceerd. 4 miljoen. Ja. Maar zelfs de helft voor een backup. Ik vind wel... Zo, over transferbedrag? Of? Slecht zeg. Hebben jullie harde stukjes popcorn in? Nee, maar... Nou, kom op, pak het even op. Zal ik me even de blessure updaten tussendoor doen? Wat zei je? Nee, vertel verder. Ik dacht even dat iedereen eruit was vanwege... Nee. Nee, maar wat ik dan wel benieuwd ben over die Gutierrez, die ze nu halen. Was die ook gekomen als Ryan Thomas niet geblesseerd was geraakt? Nou ja, waarschijnlijk dus niet. En dat is wel ergens gek, omdat... Thomas, denk ik, misschien wat minder hoog zat aangeschreven dan die Gutierrez. Daar is natuurlijk lang mee bezig zijn geweest, maar uiteindelijk niet voor hebben gekozen. Ik denk dat hij wel gekomen was. Maar heeft het met Champions League ik denk dat ze meer op de Champions League gewacht hebben van kwalificeer je of niet. En dat is niet voor niks dat het diezelfde avond naar buiten komt. Anders had je het vast eerder naar buiten gebracht. Dan was er geen reden geweest om te wachten. Maar dan denk ik dat PSV misschien nog wel iemand moet halen, als je zo denkt. Want dan is Thomas nu... Ja, maar dat hebben ze toch ook nog gedaan met die Australië of die Turkse Australië. Ja. Maar middenvelder nog dan? Want Ramselaar is nog te vragen of die blijft. Nou ja, dan wordt het daar toch ook redelijk krap, denk ik. Ja. Oh, trouwens, maar wat zou je halen? Bek komt er nu binnen. Zou komen, maar uiteindelijk ging Paris Saint-Germain meer vragen. Hij heeft zijn... appartement al opgezegd, zou mogelijk ook een transfer kunnen maken, maar wil nu voor zijn kans gaan bij Paris Saint-Germain. Nou, dat laatste lijkt me... Dan ben je wel echt een strijder, hoor. Ik weet niet, hebben die nog een paar spitsen, of niet? Ja, maar als Paris Saint-Germain zijn, je bent normaal bezig met transfers tussen de 100 en de 200 miljoen, en dan ga je tegen Utrecht zeggen, mag een tonnetje meer erbij? Oh, heel kinderachtig. En weet je wat het is? Die jongen die geeft al zijn leven lang, zit hij bij die club, weet je wel. Laat hem ook zijn gang gaan, weet je. Het is een beetje alsof jij met die 10 cent gaat terugvragen van een zwerver ergens op straat. Van ho, weet je wel. Ja, dat is een beetje jammer. Even de blessure-update van Dolberg tussendoor. Dr. Ten Hag heeft tijdens de persconferentie aangegeven dat hij moeite heeft om fit te worden. Wat dat precies inhoudt is moeilijk te zeggen. Maar goed, hij zegt ook van er is goed nieuws dat hij een paar stappen voorwaarts heeft gemaakt. Ook niet verder gespecificeerd. Maar hij traint nog steeds niet mee met de groep. Hij moet eerst blessurevrij zijn en dan nog optrainen. Ja, en dan gaan we hem dus misschien weer een keer zien.
Dus dat zal niet volgende week zijn, kunnen we wel zeggen. Half oktober zijn we de eerste. Maar dan is het toch gek als Ajax niks doet. Dan moet je toch eigenlijk wat gaan doen. Het geld is er. Je hebt nu de Champions League bereikt. Je hebt een fantastische selectie staan. Ja. Gooi je dan nog wat extra tegenaan? Het is denk ik niet de makkelijkste positie om vandaag te beslissen van laten we nog een spits erbij halen. Nee, maar, je hebt het geld wel, maar... Ja, maar als je een gemiddelde Eredivisie, zo'n Dessers of gewoon zo'n spits die redelijk niveau heeft, die moet je... Ja, ik ben het wel met je eens, hoor. Ik bedoel, Huntelaar is 35. Die gaat natuurlijk niet zondag of woensdag kunnen spelen. En wie weet is Dolberg pas in december weer fit. Dan heb je echt een groot probleem. Dan moet je straks met... Ja, en als je Huntelaar wel op die manier belast en het gaat fout, dan zit je met Sirius alleen. Ja. Maar tegelijk, op het moment dat je een spits gaat halen waar je niet het vertrouwen in hebt, dat die op de lange termijn een toegevoegde waarde gaat zijn voor Ajax. Laten we zeggen, gewoon zo'n Eredivisie-spits. Ja, Fransol, Dessers. Nou, Fransol nog een beter dan Dessers. Zo'n jongen, die gaat dan natuurlijk ook alleen maar kapot daar, weet je wel? Want die gaat door de supporters niet geaccepteerd worden. Die gaat natuurlijk zelf ook... Die voelt misschien dat hij toch al een iets te groot jasje aantrekt op dat moment. Ja. Ja, maar en anders kom je in een prijskategorie die echt acceptant is, hè, op een hemdje. Ja. Echt goede wil hebben, zeg maar. En die willen spelen. En dan ik denk dat het aankoopbedrag, inderdaad, als je geld hebt, is het probleem niet. Maar de salariseisen van zo'n spits is wel echt een probleem. Is dan misschien toch we gaan zo verder praten over Ajax, PSV en andere Eredivisie clubs. We gaan eerst nu naar Larnaca, Cyprus. Want daar hangt Hector Hevel. Hector, hele goedemiddag, jongen. Goedemiddag. Kleine oogjes na het behalen van de Europa League, of niet? Ja, zeker weten. Het was nog een lange avond inderdaad, maar het was natuurlijk feest. Dus het was hartstikke gezellig en een mooie ervaring. Hoe hebben jullie het gevierd gisteren? Ja, we zijn na de wedstrijd, ik denk 2 uurtjes later, zijn we naar een soort strandtent geweest, hier dichtbij. En daar was muziek, eten, dus met het hele team, de vrouwen, de kinderen. Nou ja, ook wel. We hebben nog een flesje champagne zo opengetrokken. Ja, gefeliciteerd jongen. Je bent vorig jaar ben je naar Larnaca gegaan vanuit ADO. En nu kwalificeer je door eigenlijk de bedwinger. Ik zit jou Jan aan te kijken. Ja, Trensin toch? Ja, ze hebben Trensin eruit geknikkerd. 3-0 overwinning gisteren. Ja. Eerste wedstrijd voor mij gelijk geëindigd. In Slowakije. Ja, 1-1 uit. Ja, dat is een gevaarlijke uitslag dan 1-1. Maar gisteren eigenlijk helemaal niks aan de hand, toch? Nou ja, niks aan de hand. In principe, we scoren snel. We scoren in de eerste minuut. Dus dat is wel voordelig. Maar dan is het nog riskant. Want als we er 1 scoren, is het gewoon verlengen. En uiteindelijk maken we wel... Rond het half uur maken we de 2-0. Dus gaan we wel goed de rust in. En uiteindelijk denken we toch nog wel van... Ja, we moeten toch een derde maken om echt veilig te zijn. Dus uiteindelijk maken we die derde. En toen was het wel min of meer over. Zij speelden wel gewoon goed voetbal. Wat was jullie strategie tegen Trensen? Heb je ze gezien tegen Feyenoord? En wat was jullie methode om ze dan te gaan bestrijden? Ja, zeker. We hebben alle wedstrijden geanalyseerd die zij een beetje hebben gespeeld, ook in de competitie. Wij zagen vooral dat zij achterin niet sterk waren. Ze waren tussen de backs en de centrale verdedigers waren ze niet sterk. Daarachter vooral. Als je die bal erachter legt, lopen ze ook gewoon niet mee. Dus vooral probeerden we daar de ballen erachter te leggen. En onze buitenspelers waren snel. En zo probeerden wij eigenlijk hun kapot te spelen. Ja, wat is jouw rol nu bij Larnaca? Ja, ik speel nu wel iets meer op linkshalf. Ja. Later ging ik wel op 10 spelen, maar ik speel voornamelijk op linkshalf, er tussenin. Dus onze 10 gaat hoog druk zetten en ik speel gewoon tussen 2 middenvelders in. Dat is vooral veel lopen, maar aan de andere kant, ik denk dat de positie mij wel ligt. Ja, en het leven op Cyprus, want ik zag wat interviews, las ik. Voor mij prima leven daar, of niet? Zeker weten. Kijk, het is hier 6 maanden zomer, dus... gewoon lekker weer. Dus het is goed. Je hebt hier leuke restaurantjes, leuke dingetjes. Dus het leven is gewoon prima. Het is rustig, het is veilig. Dus niet verkeerd leven. Nee, en hoe hebben jullie gereageerd op de loting? Jullie zitten voor mij bij Bayer Leverkusen, Ludogorets en Zürich. Ja, klopt. Nou ja, op zich geen verkeerde loting. Het is natuurlijk altijd leuk als er nog een grote club bij zit. Ja. Zeker als je naar een mooi stadion kan. Maar ik denk dat de loting op zich nog wel te doen is. Ik denk dat we nog wel opties hebben om misschien een paar wedstrijden te winnen of gelijk te spelen. Ja, want als we kijken, Bayer Leverkusen denk ik dan de grote favoriet in die pool? Dat denk ik wel. Ja, valse start gemaakt in de competitie, maar in principe qua kwaliteit binnen de selectie. Maar Ludogorets is natuurlijk ook hartstikke ervaren, zeker ook op Europa League niveau. Ja, we zagen natuurlijk Steven Pereira vorige week, hè? Ludogorets al jaren op rij kampioen. En zijn nu een beetje afgezakt. Slecht, ja. Ja.
Dus daar, ik zie zeker mogelijkheden voor Larnaca. Zürich speelde niet 2 jaar geleden of 3 jaar geleden Europa League, terwijl ze in de tweede divisie zaten. Ja, die waren gedegradeerd in de beker, ja. Zijn hun spits kwijtgeraakt, want die is naar Cocu toe, naar Fenerbahçe. Dus dat is voordelig. Okay. Nou, zoals je hoort, eigenlijk 2 vingers in de neus door naar die tweede ronde. Nou ja, zo makkelijk ook weer niet, maar ik denk dat we wel kans hebben om, om wat te doen. Okay. En hoe zie je je toekomst eigenlijk? Want dan laten we je daarna lekker met rust, Hector. Kan je bijkomen van je kater van gisteravond. Maar zien we je ooit nog terugkeren in Nederland? Nou ja, ik zou best wel terug willen keren. Ik zou het niet verkeerd vinden. Mijn contract loopt momenteel af dit jaar. Dus alle opties zijn voor mij open. Ja. Dus als ik een leuke club in Nederland die mij wil, dan sta ik daar best voor open. Ja. En dan nog specifieke voorkeur om terug te keren bij jouw clubje, ADO, of niet? Ja, ik zou er geen nee tegen zeggen. Als ze mij gewoon een goed aanbod doen en de voorwaarden goed zijn. Kijk, ik heb 13 jaar bij ADO gespeeld, ja, dus daarom. Dat is wel echt lang. Ja. Dus zit toch altijd wel een beetje in je hart. Dus als ze een goed aanbod doen, waarom niet? Nou, ze hoeven in ieder geval geen transfersom te betalen. Dus dat kunnen ze mooi in je salaris gooien. Nou, dat lijkt me dan uitgemaakt. Ja. Prima, jongen. Veel plezier volgend jaar dan bij ADO. Ja, hartstikke bedankt. Nee, Hector, geniet ervan, jongen. En veel succes in de Europa League. En we houden je in de gaten de komende tijd. Yes? Hartstikke bedankt. Yo, hoi hoi. Fijne avond. Yo, hoi. Ja, dat is de Europa League. Gisteren is niet de eerste wedstrijd gespeeld voor mij. We hebben jullie wel een topoverleg gehad bij de Future Rules Football League. Zeg ik het goed? Mooi naam, hè? Ah, prachtig. Nou, wie heeft hem verzonnen? Oh, dit ben je ook heel trots op. Ik. Ja, Teun. Ja. Oké. Okay. Maar vertel, gisteren was een kick-off event van een soort nieuwe competitie met belofteteams in Nederland, amateur belofteteams, met het idee dat die... Met het idee dat die? Ja, wat gaan ze doen? Waarom is er een nieuwe competitie? Nou, misschien is het goed, Teun kan het net zo goed vertellen, maar om bij begin te beginnen, hè, we hebben als KNVB staan we inderdaad ook graag open voor innovatie en nieuwe dingen. En we moeten ook nadenken over de toekomst van het voetbal. En eigenlijk hadden we het geluk vorig jaar dat een aantal voetballiefhebbers met Teun onder andere als voorman, dat die het initiatief namen om de wedstrijd Lisse Quick Boys te organiseren. Hè, de Avant-Garde Cup 2.0, als ik het goed zeg. Ja. Met een aantal andere spelregels. Dat lazen wij, hoorden wij toevallig ook een via-via. Dus toen zijn we eens gaan kijken van wat is dat eigenlijk? En ik had nog wat mensen uit Zwitserland opgetrommeld die geïnteresseerd waren. Dus die waren mee gaan kijken. Nou, hartstikke interessant. Eigenlijk in contact gebleven. Toen hebben we afgelopen jaar met de wedstrijd van de toekomst, die gespeeld tussen de promovendus van de toenige Jupiler League, Fortuna Sittard tegen de Suriprofs. En daar hebben we gezegd, laten we eens een aantal regels veranderen en kijken wat dat doet. En dat waren met name de self-pass en intrappen in plaats van ingooien. Die hebben we getest. En eigenlijk zowel die wedstrijd in Lisse als de wedstrijd die we bij Excelsior gespeeld hebben, de wedstrijd van de toekomst, die waren positief. Spelers vonden het leuk, coaches vonden het leuk, scheidsrechters vonden het leuk, publiek vond het leuk om te zien. Minder dooien, spelmomenten, meer aantrekkelijk voetbal. Dus we dachten, dit klinkt allemaal leuk, maar wil je echt er iets over kunnen zeggen, dan moet je een langdurig experiment hebben. Daar hebben we vaak over gediscussieerd van, wat zou dat nou kunnen zijn? Dankzij de vindingrijkheid van Teun onder andere, kwamen we eruit bij een onder 23 competitie. Of het is eigenlijk geen competitie, het is geen officiële competitie. Nee. In de Bollenstreek, waar een aantal onder 23 topamateurteams de afgelopen jaren tegen elkaar gevoetbald hebben. En we dachten, dat is nou echt een goed niveau, waarop niveau gespeeld wordt en je op een goede manier zou kunnen testen. Dus dat hebben we allemaal een beetje voorzichtig aangepakt. Want we wilden dat niet allemaal claimen en zo. En met name voorkomen dat het weer iets is van de KNVB die heeft iets verzonnen en dan proberen we er doorheen te drukken. Dus het was veel meer iets eigenlijk wat vanuit Teun en de jongens van de Avant-Garde voetbal, moet ik zeggen, naar voren kwam. Wat zij ook daar besproken hadden en waarvan wij gezegd hebben, daarom hebben we ook volgens mij persberichten omarmen gezegd. Dat is gewoon gaaf om nou eens een keer gewoon nu over totaal zo'n 35 wedstrijden. Alles, zowel objectief als subjectief, zeg maar, door interviews vast te leggen wat gebeurt er nu. Dus ik hoorde net hier op tafel, volgens mij doen wij met Ortec, maar dat maakt allemaal niet zoveel uit. In ieder geval gaan we... Ja, je kan altijd nog een betere deal aanbieden, dus dat is geen probleem. Wie weet, we gaan er even zitten. Ja, goed. Maar hebben we gezegd, laten we eens kijken, als we dit nu doen,
En we doen dat 35 wedstrijden lang met dezelfde spelers. We gaan alles opnemen, we gaan alles coderen. We gaan kijken wat het doet met het spel. We gaan ook iedereen bevragen. Dus zowel de spelers, coaches, scheidsrechters, mensen die naar kijken. Dus misschien kunnen we een linkje met jullie nog maken. Van, nou, laat mensen eens roepen wat ze van vinden. En dan kijken wat het doet. Het lijkt op basis van die eerste twee wedstrijden dat dat iets positiefs op moet leveren. Misschien is het wel niet zo. Maar als het nou wel zo is, dan kan het vooral en voor betaald voetbal, maar ook voor het amateurvoetbal, super interessant zijn richting de toekomst. Ja, want dat is het natuurlijk. Het is een test trouwens. Hoi Aviv. Goed dat je in één keer uit het vliegtuig bent binnengekomen. We gaan zo met jou kletsen. Maar Teun, jullie hebben dit dan vanuit de avant-garde voetbal. Hoe moet ik jullie goed omschrijven? Ja, ons clubje heet tegenwoordig avant-garde voetbal. En we organiseren we hebben die avant-garde cup georganiseerd. En dan dat betekent dat jij zit daarin, maar bijvoorbeeld die we ook kennen, Michiel de Hoog. Ja, Michiel, mijn broer Bram. Ja, Brammers. En dan nog twee smakmannen, Maarten en Jeroen. Heel goed. Nou, dan hebben we iedereen genoemd. Ja. Jullie zijn met de KNVB hier aan de slag mee gegaan. Top amateurploeg in Nederland. Dus eigenlijk voornamelijk uit de Bollenstreek, als ik het goed heb. Ja, nou, die bestaande competitie was de onder 23, ARC onder 23 competitie. Ja. Dus die werd vanuit ARC georganiseerd. En gerund. En daarom was ook wel gisteren een kick-off bijeenkomst om al die clubs even te informeren. En dat was ook bij ARC. Alleen dat waren dan 8 clubs. Maar omdat de onder 23 niveau, dat is een beetje een ingewikkeld niveau. Want er zijn dus spelers die net niet in het eerste staan. Zijn te goed voor de jeugdteams. Staan soms in het tweede. En die worden daar niet genoeg uitgedaagd. Dus dat was zo een beetje ontstaan. En AFC uit Amsterdam. En HFC, Koninklijk HFC uit Haarlem. Die hadden ook eigenlijk die behoefte. En die zijn dus door ons benaderd om ook mee te doen. Ja. En dan hebben we nog Westlandia. Dus we hebben best wel mooie clubs. Dus echt, zeg maar, de Rijnsburgse Boys, Katwijk, zijn Quick Boys van deze wereld uit de Bollenstreek. Aangevuld met HFC, AFC en Westlandia. En twee clubs het Alfa, AFC. Maar wanneer is het voor jou geslaagd, zeg maar? Want je zijn 35 wedstrijden, dus een competitie. Ja, wanneer is het geslaagd? Eigenlijk is nu al, vind ik, wel geslaagd. Omdat het is super cool dat je... Kijk, we hebben nu een paar keer een soort showcases gehad eigenlijk. Zodat mensen konden wennen van, hey, zo ziet dat eruit als iemand een bal zelf past. En zo ziet het eruit als je de bal in gaat trappen in plaats van ingooien. En dan merkt iedereen, oh ja, eigenlijk deden we dat altijd op trainen ook. En waarom gaan we eigenlijk nog ingooien? Want het slaat helemaal nergens op. Want het levert alleen maar geduw, getrek en meestal een nieuwe ingooi op. Dus dat waren wel hele mooie conclusies van die sessies. En die spelers, ik zei, na afloop, zowel bij de wedstrijd in Lisse als daarna bij de wedstrijd van de toekomst, dat zeiden, het is eigenlijk veel relaxer om in te trappen, want dat de ingooi is zo onnatuurlijk. Ja. En dat zijn toch, weet je, als je dat soort aspecten eruit kan halen... Jij was erbij, toch, Jan? Wij waren er alle twee bij. Ja, zeker. Ja, we hebben toen na afloop inderdaad veel mensen gesproken en eigenlijk was iedereen positief. Die avond viel mij juist op de bevlogenheid van Mark van Basten. Ja, maar mijn vraag is wel dat Mark van Basten was als Mark van Basten heel erg positief. Alleen Mark van Basten vertegenwoordigt een organisatie die daar... IFAB? Ja, die daar een stuk minder vooruitstrevend in staat, voor mijn gevoel, dan jullie in ieder geval hier. Hij was daar zelf ook helemaal niet zo positief over op die avond, hoor. Want hij was best wel... Ja, hij zei van, nou, we zijn er nog lang niet en je moet het echt goed fine-tunen. En wat gebeurt er dan? Moet die bal op de lijn? Wanneer begin... Al dat soort dingen. Dus daar merkte je al dat er echt behoefte was aan gewoon dat je niet één keer op een letterlijk donderdag of dinsdagavond, ik weet het niet toen meer wat het was, met spelers die de week de vorige keer hebben gehoord wat er ook weer gebeurt, dat dan gaan doen. En je zag al tijdens die wedstrijd dat ze er steeds meer aan wenden. Dus dat ze ook vaker gebruik gingen maken van de mogelijkheden. En als je dus nu, daarom zeg ik, het is nu wat mij betreft nu al een succes, omdat we weten dat we dit 35 wedstrijden lang gaan doen, dan krijg je spelers die er, en dat is het leuke denk ik ook, die er gebruik van gaan maken. Maar ook natuurlijk gaan kijken hoe ze de boel kunnen frustreren. Dus hoe kun je het maximale halen uit het zelfpas? Hoe kun je die anderen ook in de weg staan en zo? Dus dan zie je ook... Er gaan hele nieuwe tactieken ontstaan. Ja, ook voor trainers, die kunnen daarop inspelen. En scheidsrechters moeten ook op een nieuwe manier gaan coachen. Vooral bij die zelfpas. Dat weten we. Want er komt een kritische opmerking uit de chat, die zegt... Party and Bullshit zegt, een intrap zorgt voor hetzelfde. Een hele goede naam. Spelers die voor de bal gaan staan en spelers die hun tijd nemen om die intrap te nemen. Het slaat allemaal nergens op en het verandert niks. Ja, laat ik dat dan zeggen. Volgens mij is de regel dat er weinig tijd is om hem te nemen, toch? Een soort tijdslimiet op? Ja, dat is een goede dat je dat zegt. Daar hebben we heel veel discussie over gehad. Kijk, het punt is een beetje... het is nu nog niet goed, want we weten ook niet wat er is. Dus we willen eigenlijk ook vooral die regels een beetje open houden. En niet al van tevoren zeggen...
we doen 5 seconden tijdlimiet, want anders zijn we bang voor dat iedereen gaat tijdrekken of dat ze allemaal voor de pot gooien. Dat willen we eigenlijk ook zien of dat gebeurt. Dus we hebben elke keer een beetje een soort staan in dubio van wat willen we alvast eigenlijk proberen van tevoren uit te sluiten en wat willen we laten gebeuren. Bij die intrap, hè, dat is misschien wel goed voor de mensen die voor de eerste keer hierover horen, dat we wel gezegd hebben, ja, het moet niet zo zijn dat elke intrap die over de middenlijn genomen wordt, dat de corner wordt. He, dus dat bij elke intrap dan de hele luchtmacht naar voren komt en dat want dan gaat het weer meer tijd kosten en dan moet je minder tijd kosten. Dus daarvoor hebben we wel gezegd, ja, dan moet die wel snel genomen worden, hè, want anders is het effect weg. Dus. Wat vind jij ervan als amateurvoetballer? Als amateur. Zie jij je extra kans voor Diemen 2? Nee, we zijn niet lekker in de omschakelingen. We zijn juist heel erg spel vertragend. Dus tegen onze natuur. Wordt ook heel vermoeiend, denk ik. Daarom. Ja. Dus dan moeten ook die helftjes moeten korter worden dan 45 minuten, denk ik. Gaan we gewoon terug naar 2x30. Ja, dat is prima. Dan wel. Maar wat vind je van die veranderingen? Nou ja, een aantal weken geleden was Afif hier ook. Toen hadden we het over de veranderingen wat betreft het verplaatsen van teams naar andere landen, competitiewedstrijden. Ja. En ja, misschien, ik ben niet zo heel oud, maar aan de andere kant zit toch wel... Oude je hebt wel een hele oude mening. Ik heb echt een hele oude mening. Je was niet bij de Avantgarde Cup. Nou, nee. Kan je altijd iets beters doen waarschijnlijk. Maar die wedstrijd tussen de Suriprofs en Fortuna Sittard werd gewoon uitgezonden. Was een samenvatting van, redelijk lang ook. Ja. Heb je die aangezet stiekem even snel? Nee. Nee, Lars was daar om ons verslag van ons uit te doen, maar daar hebben we niks meer van genomen. Ik heb wel dat filmpje natuurlijk van jullie gezien. Ja. Ik ben bij 2 edities gegaan, dat vond ik wel leuk. Want de eerste was bij DVVA. Allereerste was de 1.0. Ja, dat was met 3 amateurploeg van mij. Ja. Ja, en 2 scheidsrechters hè, vanuit de European Hockey League. Dat ze scheidsrechter op elke helft hadden. Nou, toen was de tweede versie was alweer iets verder. Gewoon met 1 scheidsrechter. Pieter Vink. Trouwens wel een scheidsrechter die niet in conditie was. Ik hoop dat nu bij onder de 23 iets beter is. Maar ik vind het wel juist mooi om het proces te zien. Want het wordt wel beter, zeg maar. Ja, als je die eerste versie zag, nu de tweede versie. En dan nu heel jaar lang. Hè, waar je ook dus, denk ik, misschien dingen gedurende het proces ook kan aanpassen, of niet? Ja, kan ook. Nou ja, en kijk, en eigenlijk is een beetje de stelling die we proberen te onderzoeken. Is van, oké, dit zou het aantrekkelijker moeten maken. Hè. Ik bedoel, bij dingen als de VAR, daar hebben we met name op eerlijkheid gezeten. Ja. Hier zeggen wij, van, nou, het gaat vooral om de aantrekkelijkheid ook van het spel voor betaald voetbal. Het gaat ook om het eerlijk maken, maar ook om zeg maar, het voor de scheidsrechter misschien wel makkelijker te maken. En dat zou zeker op amateurvoetbalniveau natuurlijk enorme impact kunnen hebben. Hè? En als je zag bij de laatste wedstrijd van de toekomst, daar zat maar 1 voorbeeldje in. Volgens mij in Lisse 2, dat je acties had waarbij iemand getackled wordt. Vervolgens degene die de tackle inzette, die ging protesteren bij de scheidsrechter. Vervolgens zie je degene die getackled is, zie je er vandoor gaan met de bal. Ja, dat is gewoon geweldig. Ja. Dat zou voor amateurniveau zeg maar enorme impact kunnen hebben natuurlijk. Wat wil jij zeggen? Nou, dat het nu, natuurlijk nu fantastisch is. Nu heb je 2-3 meetmomenten gehad. En nu is het mooie natuurlijk dat jullie eigenlijk vrij direct kunnen schakelen. In de volgende wedstrijd alweer aan kunnen passen. Als jullie denken dat nodig is. Je kan het nu echt inderdaad gewoon eens een langere reeks wedstrijden. Kan je zien hoe dat zich gaat ontwikkelen. Hoe clubs zich gaan ontwikkelen. Bijvoorbeeld FC Lisse. De trainer gaat daar ook een keer in de kleedkamer zeggen van... Nou jongens, we maken daar nog niet genoeg gebruik van. Laten we het een keer zo proberen, weet je wel. Ja. En zo ga je denk ik inderdaad tot iets heel moois komen. En of dat dan haalbaar is, moet je altijd bekijken. Ja, want dat is de volgende vraag natuurlijk. Maar het zijn stel dat het een succes is en dat iedereen zit te kijken. En nou, de finale wordt dan misschien wel in Zeist gevoetbald hè, tussen 2 onder 23 ploegen. En dat we daar zitten kijken, dat we denken, ja, dit is gewoon echt de toekomst. Dit is zo tof om naar te kijken. Hoe lang en welk proces moet je dan in dat het überhaupt ooit een kans heeft om dat het echt daadwerkelijk wordt veranderd in het echte voetbal? Dat verschilt ook een beetje voor het amateurniveau en voor betaald voetbalniveau. He, ik denk als je amateurniveau ziet, als je mijn kinderen die gewoon onder 11 en onder 9 voetballen, die voetballen al zo. He, die doen dit al. Dus voor die kinderen, als je het nu zou veranderen en je zou ze houden, eigenlijk voor hun en mee laten groeien, nou, dat zou je zo kunnen doen zonder dat iemand denkt van hé, wat raar. He, dus daar is denk ik. Maar indribbelen en zo. Met indribbelen en zo voetballen kinderen nu. Hè? Dus die tijd komt nog voor jou misschien. Ja, ik heb die tijd bereikt, maar mijn zoontje van 9-7 die voetballen op die manier, zeg maar. Dus op zich is dat niet zo gek. Hè? En ik denk ook, als ik zie binnen het amateurval, zeker op niet
niet prestatief niveau, zal ik maar zeggen, zou dat helemaal niet zo gek zijn. Kijk, betaald voetbal heb je nog een lange weg. Waar moeten we aan denken? Want dat zeggen heel veel mensen. Waarom proberen dit als we toch nooit in het echt daar geloof ik dus niet dat het nooit gaat gebeuren. En tuurlijk is het zo dat het lang duurt. Hè? Ja. Ik bedoel, we hebben met de VAR gezien, hebben we 7 jaar lopen leuren, klinkt zo oneerbiedig. En we hebben echt 7 jaar moeten werken, stap voor stap, voordat je daar bent. Ik denk op amateurniveau zou dit veel sneller kunnen, hè? Dit verhaal. Ja. Op het moment dat resultaten positief zijn, is geen verkeerde factor. Betaald voetbal wel. Hè? Daar heb je die weg te gaan. Maar mogen jullie het zelf bepalen? Tot een bepaald niveau mag je binnen amateurniveau zelf bepalen. Okay. Maar zeg maar als je tweede, derde divisie niveau, eerste divisie, eredivisie, daar moet je toestemming hebben voor de IFAB, zeg maar de Internationale Spelregelcommissie. Daar moeten we zelfs een beetje. Daar zijn we eigenlijk heel blij dat dit een initiatief is van anderen, ja. Wat wij omarmen. Want laat zo zeggen, anders krijg je daar ook gedonder over. Ja, maar er is natuurlijk al, want je zegt hoe lang duurt het nog? En we staan nu niet meer aan het begin, hè? Ik bedoel, de eerste keer dat jij daar was... Zeker. 2013? 2013, ja. Toen heeft de KNVB verboden dat er scheidsrechters die bij hun ingeschreven stonden meededen. Ja, er waren hockeyscheidsrechters, toch? Nou, er was elke keer de duo's van een hockeyscheidsrechter en een gepensioneerde voetbalscheidsrechter. Ik wou zeggen, toen werkte u niet bij de KNVB, maar dat is niet waar. Nee, ik wil het zeggen. Maar je merkt, dat is ook vanuit van de KNVB lijkt me evident dat er een veranderde houding is, maar ook vanuit de IFAB en vanuit de FIFA wordt er meer toegestaan. Dus die weg is al ingeslagen. Precies, waarbij geldt, hè, want ook vanuit Van Basten en de technische mensen bij de FIFA, die vinden dit echt wel interessant. Tegelijkertijd moet je denk ik ook wel de internationale context zien. We waren natuurlijk voor het FIFA-congres in Moskou, voorafgaand aan het WK. Heb ik ook eens wat collega's, zeg maar, die bij andere bonden hierover gepost. Iedereen kijkt of die waters die branden als je over dit onderwerp begint. Die denken echt van... waar heb je het godsam over? Er is niks mis met het spel, het is zo goed zo. Ja. En dan zeggen wij, ja... Maar het gaat er niet om wat jij ervan vindt. Het gaat erom wat je kinderen ervan vinden. Ik bedoel, het gaat er ook niet om wat ik ervan vind. Nee. Ik vind het nu ook leuk. Maar het gaat erom, hoe zorgen wij ervoor dat die sport populair blijft? En er zijn natuurlijk tientallen sporten die allemaal aan het ontwikkelen zijn. Die sneller gaan met meer doelpunten, minder verloren speeltijd. Ja, je moet dus als voetbal wel nadenken van... hoe zorgen we ervoor dat het over 20 jaar nog leuk is? Daar gaat het over. Welke sport in Nederland wint ten opzichte van voetbal bij de jeugd? Niks. Wij zijn de populaire sport. Ja. Op zich niks. Maar goed. Voorzorg. Gisteren. Maar zou het heel hoogmoedig zijn, zeg maar. Om af te wachten. Zou denken, wij hoeven niks te doen, want we zijn de populairste. Ja. Gisteren was ook wel aardig begin van de bijeenkomst in ARC. Omdat degene die de bijeenkomst introduceerde, die vroeg aan de aanwezigen om het spel op het WK een cijfer te geven. De aantrekkelijkheid. En hij begon met wie geeft het een 8? En er waren 50 man en niemand zei een 8. En toen vroeg je hoger, en dat was ook niemand. En een paar 7's, meeste 6's, best wel een hoop 5's en 1-4. Ik had een 5, geloof ik. Zeker. Maar goed, dus aan de ene kant zeggen we, joh, er is niks mis mee en het is toch goed zoals het is. Maar aan de andere kant voelen we ook wel dat er wel heel veel soort van... Was het een Nederlandse zaal? Was een Nederlandse zaal. Ja, je ervaring bij een WK is heel anders als je het land deelneemt. Eens. Of niet meedoen. Eens, maar aan de andere kant je ook wel weer neutraal kijken naar het niveau. Zeg maar. Het werd niet gevraagd. Ik heb geprobeerd afgelopen zomer, was best leuk. Ja, je hebt ook ervaring natuurlijk. Nee. Maar kijk nog naar het WK en dan puur cijfermatig. De meest vertragende elementen van het WK waren vrije trappen, ingooien, doeltrappen. Iedereen heeft het over die VAR. Ja, wat een onzin. Dat was helemaal niet vertragend. Vrije trappen, ingooien, doeltrappen. Kan iedereen nakijken, dat waren de meest vertragende. Die zouden we alle drie met deze spelregelwijzigingen aanpakken. Waardoor het veel minder kans komt om het spel te vertragen en... Deze drie concreet echt wat zouden toevoegen en dat je daar best op kan inzetten als je dat goed proefding wat jullie gaan doen, als dat goed naar voren komt, dat het heel veel kans van slagen heeft, ook om anderen ervan te overtuigen, want dat is ook wel zo. Ja, om anderen te overtuigen, je zegt van het wordt geanalyseerd, dus dat betekent dat er waarschijnlijk ook videobeelden worden opgenomen, daar worden die ook gedeeld met
het grote publiek? Komen er een soort van samenvattingen of, ja, of hoogtepunten, ja, van een speelronde? Of hoe moet ik heb inmiddels geloof ik mijn derde microfoon. Dus ja, deze doet het denk echt goed. Ik denk dat mijn stem ligt, ja, maar die... nee, maar nou, er zitten twee antwoorden op eigenlijk. Kijk, wat we willen doen is eigenlijk, we gaan nu... Dus of dat dan Ortec of Optes maakt me niet zoveel uit. Nee, maar we gaan, ja, maar we gaan filmen en met voetbal TV deels ook gaan we filmen en coderen. Dus dat is zeg maar de kwantitatieve kant. Ja. De kwalitatieve kant is al die interviews doen en zorgen dat we. En eigenlijk hebben we gezegd, zouden wij het liefst. Nou ja, dan zullen we ergens in mei zitten waarschijnlijk. Gewoon een soort van hackathon organiseren. Waarbij we zeggen, oké, iedereen die geïnteresseerd is. En die als onderzoeker, nou, dit zijn de data. Kom maar meedenken wat je ervan vindt en, ja, hoe we dit zouden moeten duiden. Zowel aan de objectieve als aan de subjectieve kant. En daarmee verder gaan. En dan komt eigenlijk de andere stap ook. Dan zouden we het liefst dit ook weer naar een internationaal niveau willen brengen. Nou, formeel zegt eigenlijk de IFAB en de commissies die er zitten zeggen, ja, dit soort dingen mogen helemaal niet onderzocht worden. Dus daar zouden we alleen al moeten beginnen met te zeggen van, ja, we willen dit op de agenda zetten. En we hebben hier wat beelden van wat experimenten die we gedaan hebben. Ja. Wat vind je ervan? Maar dat zou pas, daar is de eerste stap nog op de agenda zetten. Dus je bent op zich nog wel een paar stappen verwijderd. Dus het is niet dat, de WK's. Jean-Paul en ik volgende week, of over wanneer de competitie echt begint, op Voetbal TV de samenvatting van zo'n wedstrijd. Jawel toch? Die worden gewoon allemaal uitgezonden. Dit, wel, oh, dus ja. dit willen we liefst gewoon uitzenden. Ja, precies. Mooi, kan je een analyse maken voor ons, Jan? Ja, leuk. Zin in. Ja, ik wil Jordi Amali wel op een dinsdag in november bij Westlandia zien. Omdat hij het met zijn eigen ogen kan kijken, hoor. Ja, ja. Nee, oh, ook beetje interesse ik was is wel... Dat, die, dat je mee moet doen. Nee, dat die paal in Diemen komt te staan. Van Voetbal TV. Ik denk, dat wil niemand zien, hoor. Nee. Maar we zouden het liefst wel streamen opremmen. En dan ook gewoon... reacties van mensen willen hebben. Wat vind je ervan? Ja. Ook gewoon om gewoon... En als nou iedereen negatief is? Ja, dan baal ik wel. Ja. Nee, maar als je één regel... Hè, het is een beetje lastig, maar allebei. Één regel hè, van die vernieuwingen... die morgen ingevoerd zou moeten worden. Ja, dus voor mij is het heel simpel. Die ingooien moet er gewoon uit. Dus het is geen enkel meerwaarde voor de sport. En het maakt intrappen en indribbelen... Je zou dan nog kunnen zeggen... dan doen we de indribbelen niet, maar gewoon intrappen... is gewoon echt... maakt het 1000 keer logischer. Ik merkte het bijvoorbeeld in Lisse... dat op een gegeven moment helemaal niet meer zag dat die bal uit was. Want die bal is gewoon uit. Je krijgt hem wel, je dribbelt weer in of je tikt hem weer terug. En dat is gewoon zo logisch. Gaat ook systematisch gewoon, conform de regels die er zijn, gaat het juist op profniveau. Bij de amateurs zeggen ze nog, neem maar over. Of hij gaat naar de tegenpartij. Maar bij de profs, het maakt niet uit hoe je hem gooit. Meestal, ja, of je moet een heel bond maken. Niemand geeft er een fluit om. Maar jij nog een regel? Of ja, hetzelfde. Ja, mooi, mooi. Trouwens, ik moet je feliciteren, hè, Jean-Paul? Zeg het eens. Nou, verslik je niet weer, alsjeblieft, hè? Nee, we staan inmiddels weer rond. We hebben weer een Maarsenaar in de Eredivisie. Fernand Anita. Ja. Ja. Ja, dat is wel lang geleden dat hij Maarsen woonde, hoor. Maar Je kleept hem nog wel, toch? Als Maarsenaar? Zeker, ja. Dat is ook alweer even geleden. Ik kan wel uit Maarsen gaan, maar ik kan Maarsen niet uit de spelen. Nee. Zo is dat. Maar Willem II, ik vond het wel. Even serieus, die hebben zich de laatste weken echt goed versterkt. Want begin van de competitie was het ook nog een beetje... Nou, moet dit het nou gaan worden? En niet zo heel veel meer over. Sol was het ook een beetje kwijt. Toen jij zei nog, hij gaat naar zijn schoenen lopen. Nou, dat lijkt ook wel mee te houden. Hij kijkt ook, Sol. Ja, precies. Denkt, Yamaha, maar nu, de met groeten. Die voorhoede en nu ook nog Anita erbij. De leukste Willem II sporten die we... Nou, dat zijn er twee. Maar die in Nederland woont, is de Kruikenzij. Die zei ook, ja, supergoeie aankoop. Maar hebben we daar eigenlijk wel versterking nodig? Op het middenveld? Ja. Sowieso zou ik... Gaat hij op middenveld spelen? Je, ja, waar gaat hij dan? Bedoel ik, waar denk je? Hij is overal inzetbaar. Dat is toch hij is top als je dat als Willem II... Ja, zo'n speler is toch sowieso een versterking? Jongens. Nee, absoluut. Nee, maar ook dat hij gewoon nu terugkeert. En het zal wel iets met de oud Ajax-link hebben met Koster en Eusbilis. Dat ze elkaar allemaal opbellen, denk ik. Ja. Want het is best opmerkelijk, toch? Want Ajax van het Zuiden noemden ze zich bij Willem II. Speelde hij dit jaar bij Leeds of niet? Nee, niet zoveel. Maar bij Leeds is Bielsa gekomen en een hele karrevracht aan spelers en versterkingen. Dus dat het daar einde verhaal was volgens mij wel duidelijk. Ja. Ondertussen, er gebeurt trouwens wel genoeg. Daar wil ik het even over. Moeten wij zo niet, even een heel ander niveau. Ik hoorde net Quick Boys. Moeten wij zo niet contact gaan zoeken met Dennis Kaars? Ja, dat lijkt me ook. Kijk dan wie er binnen is. Ja, de beste vriend van Dennis Kaars. Langste heb jij hem alweer geclaimd, Lars, die transfer? Ik heb daar weer een handje in gehad. Ja? Heb jij Dennis even gebeld? Ik heb Dennis nog niet gesproken. Maar dat gaat zo meteen gebeuren. Maar ga je hem even, stuur je hem even naar Piet? Dat iemand skypen? Ja. Ja, is goed. Oké, okay, mooi. Nou, klasse, Lars. Toch met een beetje tegenzin, zei hij dat. Nou, Lars heeft zich van de week bekendgemaakt als spelersmakelaar. Nee, ik heb het gezien.
Ja. Ik kijk ook als ik er niet ben. Oh, dat is heel fijn. Ja. Heb je daar veel reacties op gekregen, Lars? Ja, spelers die bij je hebben aangeboden? Toevallig gisteravond nog eentje. Ja, wie? Dat zeg ik niet. Nee. De pizzabakker van zijn. Nu nog twee keer vragen. Kom maar dan, kom maar dan. Je vertoont wel uiterlijke kenmerken met Milan Raiola. Maar is het een speler uit de Eredivisie of Keukenkampioenenvisie? Nee, maar nu, waar die nu speelt? Niet. Nu nergens. Nu nergens, dus het is gewoon Dennis Kaars. Thuis? Nee, want Dennis heeft toch een club? Nee, het is nog niet rond, toch? Ja, blijkbaar wel. Het is ook rond, het is oké. Nou, klasse. Maar andere opvallende transfers, Reuven Niemeyer schijnt verhuurd te worden aan Emmen. Ja. Dat vond jij zo'n fantastische voetballer. Ik vind het ook een hele goede voetballer. Maar nu komt er niet meer aan te passen. Nou, die Duitsers zien er niet in zitten. Nee, nee. En hij heeft natuurlijk vorig jaar wel zijn waarde bewezen. Dus voor Emmen een hele goede versterking, denk ik. Ja, de transfer is al duidelijk, hè? Want? Kars Peters naar Volendam. Ja, oké. Okay. Ja, vind je dat echt? Mensen, duimpje omhoog in de chat als jullie dat ook vinden. Oké. Okay. Sam Lammers naar Heerenveen, vind ik. Ja, ik zie je Mitchell van Bergen ook naar Heerenveen. Hoor. Maar op. Ja, van Bergen, van Vitesse naar Heerenveen. Ja. Ja, dat vind ik echt gewoon een hele opvallende transfer. Ja, dat hij weggaat bij Vitesse. En waarom? Maar ik vind dat Teun zegt dat net over Lammers. Heerenveen gokt op zich wel met Sam Lammers, die gewoon nog niet goed is begonnen. Ja, inderdaad, we zijn net begonnen, misschien komt het nog wel beter. Van Bergen ook. Ja, hij heeft wel een paar keer wat laten zien bij Vitesse, maar ook nog niet. Hij is toch de jongste debutant ooit bij Vitesse? Ja. Maar ook niet heel erg veel. En dan dat Heerenveen, wat het toch niet echt makkelijk doet de eerste paar weken, dan met dat soort jongens, en niet met Cyril Dessers, ik noem hem nog maar een keer. Cyril nu aan mee aan het appen, is voorlopig nog FC Utrecht spits. Nou, okay. Maar de komende uren? Nou ja, ik zeg, ben je onderweg naar een nieuwe club? En hij zegt, nee, hoezo? Nou, oké. Okay. Ja. Wordt gemocht. Ja. Overigens, wij zijn natuurlijk allemaal zelfbenoemde voetbalexperts. Onze Woetroe had een spel bedacht, ik denk in juni. De transfer bingo. Oh ja. Nou ja, wacht heel even. Zo is het niet gegaan. Heeft Woetroe het niet bedacht? Heeft Woetroe het niet bedacht? Nee. Broes heeft het bedacht. Nee, zo is het ook niet gegaan. Succes kent vele vaders, mensen. Opta Sports, fantastisch bedrijf. Daar hebben wij vorig jaar de Martin van Geel transfer bingo gespeeld. Ja, die heb ik gewonnen. De microfoon doet het niet. Toen zei ik tegen Broes... Je moet even een andere microfoon pakken. Dat heb je al een keer geprobeerd, trap ik niet meer in. Toen zei ik tegen Broes, zoiets moeten we ook doen. Doe Jans een schuifje even dicht. Broes en Wouter hebben dat natuurlijk fantastisch geperfectionaliseerd. Dus het is nu schitterend. Staat hij er slecht op bij Opta, denk ik? Nee, maar als ik het tegen kan spreken, zal ik het zeker niet laten bij Jan. Maar dit is zeker waar van de Feyenoord transfer bingo. Okay, dat weet ik nog. Okay, maar goed, Wouter, ga door. Sorry. Ja, dus inderdaad, ik heb het zeker of niet je bedacht. Of je nooit meer wil claimen dat het jouw spel is, ja? Nee, precies. Dus, maar goed, we hebben het wel uitgevoerd. En we hebben alleen nog geen volle bingo kaart op dit moment. We hebben 50 spelers erin gezet. En uiteindelijk zijn er nu een stuk of 12, geloof ik, die van club zijn veranderd. Hier zien we het overzicht. Even voor Gijs en Teun, het idee was 50 spelers. Oh, je hebt meegedaan waarschijnlijk. Ik volg jullie, jongens. 50 spelers, 50 clubs en probeer 6 spelers naar... toch 6? Is het niet heel weinig dat er maar 12 weg zijn? Hadden jullie dat niet verwacht? Nee, we hebben juist... dat is misschien ook wel het meest opvallende. Dat heel veel spelers die waarvan verwacht werd dat ze een transfer zouden maken, dat die zijn gebleven. Daar heb ik bijvoorbeeld over Jurgensen bij Feyenoord. Ziyech. Waarvan heel veel mensen dachten, Jurgensen, Newcastle, Ziyech werd overal aangelinkt. Sillissen zou niet op de bank blijven zitten bij Barcelona. Nou, noemen ze nog wat, Fekir zou rond zijn. Lozano, die zou natuurlijk nooit blijven. Navas op de bank bij Real, ook onwaarschijnlijk. Nou, dat is allemaal wel gebeurd. Ja. Dus we hebben nu één onbekende koploper met 4 goede antwoorden. En een onbekende koploper omdat zijn Twitter-account niet meer bestaat. Suspended. Ja, sorry, dat was ik. Ja, nou ja, precies. En hij heeft hem bij vorige tussenstanden ook niet geclaimd. Het was een beetje lastig om nu alsnog de overwinning op te eisen. Maar de auto was er voorbij gegaan. Aviv, zelfbenoemde voetbalkenner, zeker met Zuid-Europa. Hoeveel heeft Aviv er? Goed? We hebben zijn kaartje wel, dus die kunnen we even laten zien. En Richaan, ik had toevallig gisteren mijn tweet bekeken. Was een hond, toch? Ja. En Antoine Griezmann, die heb ik voor mij ook. Want dat was eigenlijk ook een uitgemaakte zaak, toch? Ja. Toen we deze aan het invullen waren. Ja. Ja, Meijer Arsenal vind ik nog wel een gedurfde keuze. Want de meeste mensen dachten dat hij naar Hoffenheim zou gaan. Maar dat is ook niet doorgegaan. Crystal Palace terechtgekomen. Ja. Dus uiteindelijk zijn we... Chelsea? Ja, dat was... Je moet wel. Ik heb geleerd. Okay. Ik weet niet eens meer. En Ziyech, Roma, die hebben ook heel veel mensen, toch? Ja, ja, er zijn, Ziyech werd ook heel veel aan Lyon gelinkt, weet ik nog. En ja, goed, dus tot nu toe hebben we nog geen volle bingo-kaart. En vandaag is de transfermarkt nog open, dus het kan nog. We hebben 29 achtervolgers die 3 goed hebben. Zit daar iemand bij van S-Afkik of niet? Ja, Sjoel Huijnen. Dat is heel leuk om dat kaartje er even te laten zien. Hij heeft de 3 goed.
En die andere drie, daar gaan we ook even naar kijken. Nee, hij heeft dus drie spelers van Tottenham Hotspur die precies nul mensen hebben gekocht deze transferperiode. Daily Blind naar Ajax. Helaas, ook Sjoel gaat hem niet winnen. Zo, Daily Blind Ajax. Dat vind ik wel een hele... Zo, dat is wel een knappe. Een ziener. Ja, dus voor de helft heeft hij ze goed. Maar eigenlijk geen kans meer om te winnen. En die andere, er staan dus nog 28 mensen op drie goed. En die voor hen is nog spannend. Weet je nog wie je allemaal hebt? Ja, maar ik heb volgens mij Roma Kluivert dan niet. Dat was mijn enige zekerheidje, want die moest er wel één goed hebben. Ja. Maar voor de rest... je moest wel één goed hebben. Ja, de rest van de meeste die waarschijnlijk op 3 of 4 staan, dat waren de voor de hand liggen. Ja, maar je bent hier ook wel een beetje op de geruchtenmolen gesprongen, hoor. Geruchtenmolen? Ja, de Ligt naar Barça, Jurgensen naar Newcastle speelt toen ook al. Bill naar Spurs. Maar hij zit nu net te zeggen, nee, ik heb niet gedaan wat iedereen verder deed. Ik heb echt een beetje zitten hopen. Bill naar Spurs, was dat een ding? Ik gegaan. Ja, Kluivert en Jurgensen, oké, maar die andere... De Ligt niet? Ziyech naar Gala en Mahrez naar Inter. Ziyech naar Gala heeft voor mij hebben niet zo. Die heb ik ook als enige Mahrez niet genoemd. Mahrez naar Inter heb ik ook gewoon zelf verzonnen. Vond ik gewoon leuk. Ja. Ik wilde maar zou daar ook passen, weet je? Ja, denk het wel. Beter dan die schamele minuten die hij nu gaat maken bij zijn overstap. En de trots van Maarsen? Hoe staat de trots van Maarsen ervoor? De trots van Maarsen is Fernand Anita. Ja, nee, dat dus die doet niet mee. Nee, ik stak mijn handen in het vuur voor Vicky in Liverpool. Wat natuurlijk... Ja, speelde natuurlijk ook al heel lang, toch? Ja, en ik hoopte vooral dat hij linksonder van hem was. Ja, Balotelli Gala was zo leuk geweest. Ja. En Malcolm naar United was natuurlijk lang sprake van. Ja. Uiteindelijk bij Barca terechtgekomen. En Alireza naar Sevilla had ik gewoon heel leuk gevonden. Ja. Hij ook, denk ik. Hij ook, denk ik, ja. Ja, het meest opvallende natuurlijk van deze transferperiode is dat er uiteindelijk een aantal transfers zijn gedaan die we totaal niet hebben zien aankomen. Zoals Ronaldo, Juventus. Nee. Ja. Dat hij überhaupt weg zou gaan. En daar hadden we bij het uitkiezen van de spelers niet echt een rekening mee gehouden. Nee. En transfers die natuurlijk helemaal niet doorgingen. Want ik zie Lozano nog die bal maken tegen ja. Duitsland. Ja. En toen zei ik nog, die zie je in Eindhoven nooit meer terug. Die komt zijn tas misschien weer in leveren, weet je wel. Maar En hij is er nog. Quincy Promes zou op weg zijn naar Monaco. Maar uiteindelijk iets... Sevilla, toch? Ja, uiteindelijk is hij doorgegaan naar Sevilla. Voor mij, Jurriaan van Wessem twitterde daarover, dat Monaco hem wilde hebben. Ik dacht dat het altijd Sevilla was, maar als je het weet, dan weet hij het vast beter. Ja, toch? Volgens mij was het alleen sprake van... Ja? Maar maakt niet uit. Hij gaat naar Sevilla, fantastische stap, toch? Leuk dat we hem dan ook een keer wat vaker zien voetballen. Dat denk ik. En ik behalve net van tevoren even over. Het is misschien bij hem ook al een beetje een ego-ding. Rusland ziet weinig mensen zien hem daar voetballen. Nederlands elftal altijd veel kritiek. Is natuurlijk gewoon een goede speler, dus hopelijk dat hij... Maar wat vind je ervan? Ja, een mooie competitie. Ja. Ik vind het dus heel lastig, omdat... Ik denk ook dat het daar vandaan komt, dat je jezelf wil aantonen. Omdat in Nederland, het land waar jij vandaan komt en waar je voor de nationale elftal speelt, altijd maar, leuk, maar in Rusland. Altijd die toevoeging van dat het maar Rusland is. Aan de andere kant, hij is jaar in jaar uit de beste speler. Hij verdient daar astronomische bedragen, heeft het daar naar zijn zin. Ik vind het super tof dat hij het nu aan het grote publiek wil laten zien. Aan de andere kant heb ik zoiets van, waarom zou je het doen? Ja, maar alleen een fantastische uitdaging. Is maar ik wou net zeggen, wat is dat nou? Het is gewoon een sportman. Die wil gewoon in de Spaanse competitie, prachtige competitie. Hij gaat niet naar Leganés, hè? Hij gaat naar Sevilla. Dat is toch gewoon een stap vooruit? Ja, denk ik ook. Ja, een stap vooruit, maar niet financieel. Zeker. Nee, maar zeker. Van 3 miljoen per jaar naar 4 miljoen per jaar. Nee, zeker. Ja, maar ik denk dat de belasting, klimaat, Rusland iets anders is dan Spanje. Dat in ieder geval, hè, als we de betrouwbare Twitter-accounts... Ja, jij bent goed ingevoerd. Betrouwbare Twitter-accounts. Ik zie jou een beweging onder de tafel maken in Rusland. Jij bent vaker in Rusland dan wij zijn er. Hè? Maar jij als Spanje-kenner, gaat hij daar goed doen bij Sevilla? Ja, volgens mij wel. Kijk, je hebt bij Sevilla heeft nu wel echt een heel goed team, vind ik. Maar het wordt ook echt kiezen, want ze hebben heel veel topspelers voorin. Met Franco Vázquez, Nolito, André Silva, noem nog een paar. Muriel, ja. Ben Yedder. Ze hebben echt heel veel keuze voorin. Het wordt interessant ook. Ik denk dat hij zijn plek wel snel gaat claimen. En ik denk dat Sevilla is eigenlijk wel verplicht om sowieso als vierde te eindigen in Spanje. Maar ben je het, wat Jordi zegt, waarom zou je dat doen? Maar geloof je erin dat het een stap voorwaarts is voor hem? Dit? Ja, 100%. Ja? 100%, natuurlijk. Gewoon qua competitiviteit ook, van de competitie. Het is alleen maar goed voor hem. En ik denk dat we bij Nederland zelf daar ook daar plezier aan gaan beleven. Ja. Jij noemt Quincy Promes. Je noemt de competitiviteit van de competitie. Maar hoe is dat ook binnen de selectie zelf van Sevilla? Dat hij nog echt voor zijn plek moet gaan vechten? Tuurlijk. Want dat had hij bij Spartak natuurlijk minder. Ja, want daar houden ze niet echt rekening mee of je een grote meneer bent of ster. Want je ziet ook wel gewoon genoeg grote spelers die daarin gaan en het niet maken.
En dat die weer verkocht worden. Kijk bijvoorbeeld... kijk, als je bij Sevilla niet goed doet voorin... kijk Sandro, kijk Iago Aspas. Dan ben je ook, na een jaar weg. Dus ik verwacht... ze zullen wel geduld met hem hebben. Omdat 20 miljoen of 21 miljoen voor Spaanse begrippen... is wel veel geld. In tegenstelling tot de Premier League bijvoorbeeld... waar dat gewoon geen noemenswaardig bedrag is. Maar in Spanje staat gewoon echt veel geld. En ze zullen hem wel de tijd geven... Maar hij zal wel moeten presteren. Ja, maar moet hij dan Nolito uit de ploeg spelen? Of? Ik denk dat hij meer vanaf rechts gaat spelen. Oké. Okay. Ja. Het is... De 4-2 erin. Nou, een van de weinige Oranje International die een transfer heeft gemaakt. Kevin Strootman. Ja, elke keer dat stopt hij er weer vier popcorn in zijn mond. Ja, maar ik zit gewoon heerlijk te bunkeren hier. Dus, ja, prima jongen. Ja. Maar Kevin Strootman van de Serie A naar de Ligue 1. Wat betekent dat voor Kevin Strootman en wat betekent dat voor het Nederlands elftal? Is dat toch voor hem een hele goede ontwikkeling? Ik denk dat het voor hem een goede stap is, omdat Roma heeft natuurlijk toch wel wat versterkingen gehaald. De meest belangrijke is natuurlijk Nzonzi, tenminste voor hem de meest belangrijke die ze hebben gehaald. Ik begreep dat hij zelf niet zo happig was om nog te blijven daar. En Marseille wilde hem dus heel graag hebben. Hij is daar als een hele grote meneer is die binnengehaald, terecht denk ik. Dat is een hele goede voetballer. Ja. Welke van de twee, waar zeg je nou jou? Een goede voetballer of als grote meneer binnen? Nee, ja, ik vind het interessant als Marseille Strootman binnen had als grote meneer. Of wel natuurlijk cv-wise, maar onopvallende voetballer in het veld, zeg maar. Je kan hem niet als ster binnenbrengen, want hij voetbalt niet als een ster. Nee, ik snap het. Maar het is wel een belangrijke schakel. Ik denk dat nee. Ik vond ook, dat was nogal... hij zou het halen binnen als een grote speler, laat ik het zo zeggen. En de supporters, de supporters ervaren het ook zo. Dat vond ik opmerkelijk. Maar denken jullie dat hij ook gewoon nog vaste waarde blijft... of weer gaat worden bij het Nederlands elftal? Ook nu Frenkie de Jong is nu voor het eerst opgeroepen. Ja. Als je kijkt naar de andere middenvelders... lijkt ook allemaal wel een beetje op elkaar. Ik vraag me dat namelijk af. Hoe je hem gaat gebruiken, toch? Ja. Daar hebben we het al heel vaak over gehad. Nee, maar ja, zeker met nu Frenkie de Jong... die zich gewoon stormachtig ontwikkelt. En tuurlijk, hij verliest wel eens een balletje en weet ik het allemaal. Maar het is fantastische voetballer natuurlijk. Ik denk dat hij redelijk snel... Jean-Paul denkt dat Strootman in de basis gaat spelen bij Marseille. Dat denk ik wel, ja. Ja, 100%. Daar ga ik wel vanuit. Gustavo dan misschien een stapje naar achteren? Een linie naar achteren? Daar heeft hij al heel veel gespeeld. Ja, daarom. Als ik zat te kijken naar de opstelling de laatste paar keer... dan moet dat ook echt wel gebeuren. Of ze zullen de pionnetjes iets anders neer gaan zetten... maar ze hebben nu ook die Zambo die natuurlijk naar Fulham is gegaan. Dus er is een plekje vrij. Hij zal zeker wel moeten presteren. Wil hij zijn plek krijgen, maar... Wat Aviv net aangaf over Sevilla, dat daar gewoon heel veel geld voor Promes is betaald. Luister, hij gaat echt de kans wel krijgen. Want Marseille is ook niet in de positie dat ze even 28 miljoen aan zo'n jongen uitgeven. En na drie wedstrijden dat Garcia zegt, we gaan het niet meer doen. Daarmee gezegd hebben, onder Garcia was de man waarin hij eigenlijk zijn beste periode zijn hele carrière speelde. Ja. Bij AS Roma. Dus ze weten wat ze aan elkaar hebben. Dus ik heb daar in die zin wel heel veel vertrouwen in. Maar wat het Nederlands elftal betreft, Strootman is natuurlijk wel een van die jongens die ook in de tijd dat hij bij Roma altijd ruim voldoende speelde, dat hij er in het Nederlands elftal gewoon zwaar doorheen zakte. Dus dat is wel vaak heeft dat ook wel, daar hebben we het heel vaak over gehad, de positie, hè, waar hij werd gedwongen in Nederland om als controleur te spelen en dat hij bij Roma iets hoger stond, hè, ja, links in de zone. Ik vond toch dat hij altijd verder weg zakte dan Wijnaldum, want voor Wijnaldum ging natuurlijk altijd hetzelfde op, ja. Dat het niet zo goed was als bij Liverpool. En ik vond hem dan altijd ondermaats ten opzichte van Wijnaldum nog zelfs. Ja. Maar goed, nieuwe bondscoach, misschien nieuw elan en ook misschien wat meer vertrouwen. Je weet het niet met die jongens. Het was heel vaak toch bij het Nederlands elftal zo dat je jongens, bijvoorbeeld als we het over Wijnaldum hebben, een van de sterkhouders bij Liverpool, hè, week in week uit, uitblinker daar. Toen kwam die in Nederland, het leek dat het gewoon, als hij door dat poortje liep op Schiphol, gewoon een totaal andere jongen was. Maar dat zeker. Maar met welke drie zou je op middenveld spelen dan bij het Nederlands elftal? Ja, hij gaat nu weer met 5 achterin spelen. Ja, lijkt me wel toch dat hij dat niet gaat veranderen. De selectie, dan lijkt dat wel zo. Ja, bovendien moet tegen Frankrijk en Duitsland. Ja, dat is ook een hele goede. Want tenminste eerst Peru nog. Maar ik denk dat we nu een bondscoach hebben namelijk. Die wel gaat kijken naar tegenstander. Laatste bondscoach. Ik weet dat was vorig jaar. Op deze tijd, zeg ik dat goed? Ja, toch? Ja, Frankrijk-Nederland. Ja, 31 augustus. Ja. En toen gingen we gewoon 4-3-3 spelen. En toen dachten we, kunnen Frankrijk in eigen huis wel overbluffen. Ja. Laten we Griezmann vrij laten tussen de linies, toch? Ja. Nou, ik denk dat we nu wel een coach hebben die daar wel naar gaat kijken. En ik denk vooral dat Sneijder zich in de basis gaat spelen tegen Peru. Ja. Die laatste... Wat zou dat zijn, hè? Ja, ik had een beetje ander over mogen. Gewoon laten warmlopen. Nee, ja, dit is gewoon niet de wedstrijd om je nu in te brengen. Ja. Wij bedoelden dat hij gewoon gaat voetballen tegen Frankrijk. Zijn afscheidswedstrijd, maar als hij het nou fantastisch doet en iedereen... Houd toch op, man. Maar dan moet je daar nog een afscheid organiseren. Maar er is nog geen antwoord op de vraag gekomen. Nee, met de drie middenvelders.
Ik zou even de selectie bij halen. Goed voor jou, Teun. Nou ja, het is een moeilijke vraag, denk ik. Ik denk niet dat hij met Frenkie de Jong lekker laat dartelen tegen Frankrijk. Dat lijkt me nou niet zo heel dat kan je ook niet even doen. Even kijken, dan hebben we de middenvelders. Even kijken. Van de Beek, de Jong, Prupper, de Roon, Sneijder, Stroopman. Nou, dan vullen we vast Sneijder in. Huh? Voor die eerste wedstrijd. Ja. Nou, we pakken de tweede wedstrijd bij Frankrijk uit. Laten we even de wedstrijd pakken waar het om gaat, ja. Ja. Ja, ik denk dat hij sowieso met Prupper gaat spelen. Ja, heel veel middenvelders. En dan kan je nog kiezen of met Promes te spelen. Nou, als aanvallende middenvelder? Ja, of ja, maar als we gewoon voor de middenvelders kijken... Ja, zou Prupper, Wijnaldum, de Jong. Prupper, Wijnaldum, de Jong. Zou ik doen. Altijd Frenkie. Ja. Ja? Ja. Nou, je gaat hem nu denk ik sowieso een minuut geven. Maar ik ben benieuwd of hij tegen Frankrijk gaat spelen. Ik denk dat hij gewoon met dan Prupper, Wijnaldum... Ik vind en Stroopman denk ik gaat spelen. Ik vind dat je Frenkie de Jong niet aan kan doen om tegen een van de laatste... Vrij ideeloos. Ja, nee, maar 100% vrij ideeloos. Ja. Gewoon puur voor een resultaat daar gaan. En mensen die alleen maar ook heel goed denken wat er achter hun gebeurt. En niet alleen maar vooruit. Maar is het zo belangrijk... Ja, het is misschien een beetje... Maar nou, maak je tegen Frankrijk... Een goed resultaat neer te zetten? Of dat je gaat nadenken over hoe je wil gaan voetballen als land. Nee, tegen je testen, tegen zijn deze wedstrijden niet voor. Ik denk nu, met al het wat er omheen hangt bij het Nederlands elftal, dat een goed resultaat zo enorme boost gaat geven aan dit Nederlands elftal. Dus en dan komt het daarna wel. Als jij met 2-1 van Frankrijk verliest en je hebt eigenlijk verschrikkelijk gevoetbald, maar ja, je verliest maar met 2-1. Nee, of je verliest met 4-0, dan en je hebt wel geprobeerd voetballen, is dat... Kijk wat er vorig jaar gebeurde. Ja, maar dat... Tuurlijk. Maar ik bedoel, dus het zou mij al... Ik zou heel, heel gelukkig van worden als er een idee achter zit hoe je het beste resultaat kan halen in Frankrijk. En dan heb je natuurlijk ook nog aan de vorm van de dag en een bal binnenkant paal en hoe de tijdlijn wordt uitgevoerd. Maar dat er een idee achter zit van hoe gaan we Frankrijk nou met de middelen die we hebben zo best mogelijk proberen te bestrijden. Dat is ook wat Koeman gezegd heeft, weet je, die fase van testen heeft hij gehad. Ja. Nu gaat het gewoon om resultaten neerzetten en dat ze goed mogelijk doen. Hè, en je hebt nu met de Nations League heb je op zich nog iets waar je nog misschien niet meteen keihard afgerekend wordt. Hè? Want als Frankrijk, Duitsland onderuit gaan, denk niet dat heel veel mensen heel raar van opkijken. Maar daarna begint de kwalificatiereeks van 2020. En dan moet je gewoon scoren. Dan moet je gewoon een goed resultaat hebben. Jan, als iemand de Nations League goed kan uitleggen. Nou, ik heb het net weer even geprobeerd. En ik denk dat Gijs het beter kan dan ik. Dus roep vooral in. Ik had een mooie discussie van de week over. Met twee mensen. Milo van Dongen, Jeroen Stekelenburg. Die weten het allemaal altijd heel goed. Ja. Die gingen elkaar even testen. En toen begon Milan al. En die ging al in de eerste zin maakte hij al een fout. Dus je hebt 4 divisies. Nou, daar heb je alvast 1 bonuspunt, want Milan had er 3. Oké, je hebt 4 divisies en die zijn ingedeeld op sterkte van het land. Nederland zit in de eerste divisie. Zijn we nog net in balans, dat is positief. Dat is A. Ja, divisie A, dat hoor ik van jou nu. Omdat we van Zweden bommen, hè? Ja. Dus we zitten in de eerste divisie en daarin spelen de landen tegen elkaar. Uiteindelijk, ik ga een beetje hak op de tak, maar uiteindelijk is het zo dat elke divisie 1 ticket krijgt voor het EK. Nee, daar ga je fout. In de Nations League zijn geen tickets te verdelen voor het toernooi. He, dus er komt uiteindelijk een winnaar, maar de uiteindelijke winnaar is gewoon een geldprijs. Laten we ons focussen op de Nations League A, waar wij in zitten. Ja. Heb je nu 4 pools van 3 ploegen. De beste 4 ploegen, die gaan uiteindelijk nog een Final Four tegen elkaar spelen. Maar de enige prijs die daaraan vast zit, is gewoon een geldprijs. Meer niet. He, vervolgens sluiten we zeg maar die Nations League af, waarbij nog geldt dat per poeltje word je 1, 2 of 3. Nou, ben je 1 of 2, blijf je in de Nations League A. Ben je nummer 3, dan degradeer je naar de Nations League B. Ja. Nou, dan is op een gegeven moment het toernooi van de Nations League is afgesloten. Maar er komt wel een soort eindranking. Vervolgens ga je kwalificatie spelen. Alle nummers 1 uit de kwalificatie kwalificeren zich voor het eindtoernooi in 2020. En vervolgens gaat het erom wie gaan dan zeg maar de play-off spelen. En dat wordt bepaald door je eindranking van de Nations League. Waarbij geldt hè, dat van die Nations League A, van die 12 beste ploegen, waarschijnlijk 10 ploegen zich al gekwalificeerd hebben. Want de groepswinnaars, er zijn dus 10 kwalificatiepools, toch? Voor het EK 2020? Ja. Dus de 10, zeg maar, dus de 10 sterkste dus landen. Dus Frankrijk valt er waarschijnlijk uit. Op ja, dus jaar. Zeg maar van die 12 landen, nou, een beetje 9 of 10 kwalificeren zich. Nou, en dan blijven er dus 2 landen over van die pool A, zeg maar, die ze dan niet gekwalificeerd hebben. Die wordt aangevuld met, zeg maar, en dat geldt ook voor die andere pools. Dus je hebt de A, B, C en D league, zeg maar. Dan gaan ze steeds pooltjes van 4 vormen, die samen een play-off spelen voor 1 extra deelnemer nog die nog naar het toernooi mag. Oké, maar dat heeft dus niks meer te maken met de kwalificatie. Dat is weer alleen dan dus Nation League. Ja. Dus als je tweede wordt in de... Ja, het is meer dat, zeg maar, je
je prestaties in de Nations League ook dus bijdragen aan waar je op welke positie je komt in de play-off voor het eindtoernooi. Ja. Als je nu niet gekwalificeerd hebt via de kwalificatiereeks. Nou, Gijs kan het beter dan ik. Ook heel makkelijk. Ja, dat kan je eigenlijk aan iedereen uitleggen. Ja, ik wou er eigenlijk net vandoor gaan, maar misschien even sluit moet blijven om je te helpen. Even helpen. Ja, nu zijn we er toch, of moet ik nu nog meer vertellen? Ja, dus de kans is groot dat Nederland dus niet het poeltje wint, hè? Want Nederland zit bij Frankrijk en Duitsland, toch? Hoeveel niet te schamen als we niet winnen. Dus dan word je derde, zeg maar. En dan degradeer je dus eigenlijk naar pool B, toch? Ja. Ja. Dus wat op termijn, maar goed, dan wordt het verhaal heel ingewikkeld. Hè, omdat FIFA is nu ook bezig om te kijken of ze zeg maar een Global Nations League kunnen organiseren. Ja. Wat natuurlijk wel gaaf zou kunnen zijn. Brunei uit. Wat ze richting de toekomst leuk zou zijn, is zeg maar dat je dan in die B-pool zouden wij wel als winnaar kunnen komen. En ze zijn daar eigenlijk naar te kijken of ze dan wereldwijd zo per jaar een Final 8 kunnen doen, hè, na zo'n kwalificatiereeks. Nou, dat zou wel gaaf zijn als je in zo'n Final 8 zit met een paar mooie ploegen uit Zuid-Amerika, uit Azië, uit Europa. Dat zou natuurlijk best wel gaaf zijn. In B, zeg maar. Ja, op termijn. Ja. Ja, ja. En dan kun je weer daarna weer omhoog naar A, zeg maar. Tegelijk vind ik zoiets ook weer de bestaande toernooi een beetje devalueren. Weet je, kijk, het WK is natuurlijk toch zo tof, omdat het maar één keer in de vier jaar is. Ja. En, nee, ben ik met je eens. Ja. En krijg je niet zo door het feit dat Frankrijk en Duitsland zich toch wel kwalificeren, dat de geldprijs niet... dus is misschien in het voordeel van Nederland dat het ze niet optimaal motiveert om die Nations League te gaan winnen? Ja. Nou, maar wat sowieso is, kijk, misschien is dat ook wel een goede qua perspectief, is dit is natuurlijk de vervanging van alle vriendschappelijke of oefenwedstrijden. Waarbij we in het verleden natuurlijk eindeloos bezig waren om allemaal tegenstanders te verzinnen. En je nu, als het goed is, dat is het idee van de Nations League, dat je steeds een redelijk gelijkwaardige tegenstander speelt. Waardoor uiteindelijk, als het goed is, jouw nationale elftal ook beter gaan presteren, maar het ook nog wel leuk is qua En het is ook vermaak. Een soort, een beetje computerwise, een beveiligingsupdate, omdat de laatste jaren hebben natuurlijk een paar ploegen optimaal gebruik gemaakt van het oefenschema. Maar dat is waar, hè? Kijk, met Zwitserland Polen. En er zijn natuurlijk een aantal bij. Grappig, want in Zeist is niemand aan het werk. Iedereen zit lekker afkikken te kijken. Joris de Boer zegt, seedings, loting, Europese qualification worden ook bepaald door de Nations League. Dus de eerste 10 worden groepshoofd bij de loting. Okay. Dus dat is weer een andere, zeg maar, het loopt echt in elkaar. Er zitten van allerlei voordelen aan, maar niet een direct ticket voor het EK. Dat is wat ik net heb geleerd. Oh, klopt. Ja. Jeetje, man. Het zal een hele korte conclusie, maar klopt wel. Maar hebben we er een beetje zin in het Nederlands elftal? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik vind het redelijk raar dat we beginnen met een afscheidswedstrijd voor Wesley Sneijder. Aan deze campagne. Ja, deze man hiernaast me zal dat absoluut niet vinden. Waarom dan? Nee, nou, omdat Gijs heeft net heel goed uitgelegd dat de Nations League toch echt gewoon een belangrijke competitie is. Mm-hmm. Je begint aan een nieuwe kwalificatieronde en je hebt een soort van, ja, er komt even een proefspeler. Het is alsof je Ultimate Team speelt en je hebt een leenspeler die één potje mee mag doen, Lars. Nou, om het even in jouw woorden uit te leggen. Dat dan, ik ben een schande voor dit programma. Ja, vind ik ook. Je bent echt een schande voor dit programma, Jan Bavink. Ik hoor gewoon van twee kanten. Dit is ook echt, het is gewoon een echo hier. Een schande voor het programma, ja, vind ik ook. Ik ben het deels met Jan. Dat Wesley Sneijder een fantastisch afscheid verdient. Net als overigens Dirk Kuyt en Robben van Persie. Oh, dat vind je in hetzelfde rijtje? Robben, Arjen Robben, laten we die ook alsjeblieft niet vergeten. En ik denk dat er een veel beter moment kan worden gekozen dan nu aan het begin van een nieuwe cyclus. Maar zoals? Ja. Nou ja, Dirk Kuyt heeft zijn afscheid volgens mij gehad na afloop van een seizoen. Waarin bijna iedereen was die bij Dirk Kuyt een belangrijke rol in zijn carrière heeft gespeeld. Maar toen was er nog geen Nations League. Het was ook de club Dirk Kuyt. Ja. Het is toch niet de nationale elftal? Maar had dat al niet gekund? Het gaat toch om een afsluiting bij het nationale elftal? Ja. Weet je wat nou leuk had geweest? Internationale tijden. Zeg je? Record international. Wat is er mee? Ja, vind je wel mooi. Maar je doet ook net alsof je een debiel op het veld zet. Terwijl Nee. Je toch gewoon iemand die nog steeds aan het voetballen is. Ja, maar het is natuurlijk wel iemand die op geen enkel manier meer onderdeel uitmaakt van de visie die de komende jaren gaat uitstippelen. Nou ja, ik zie het dus bij Voetbal Insight al helemaal misgaan. Dat als hij tegen Peru goed speelt, dat het gewoon nog een ding wordt van moet hij spelen tegen Frankrijk. Maar het is toch niet zo erg? Ik ken jouw liefde voor Wesley. Nee, maar het is gewoon de laatste Tuurlijk. Heb je ooit een boek over geschreven? Zeker. Maar weet je wat nou echt leuk was geweest? Nou, Lars. Als we nou à la Amsterdam Tournament, dan hadden we vier teams. Dan hadden we Robben en Friends, Sneijder en Friends, Van Persie en Friends. Neem hem aan. En, weet je wat ik nou zo raar vind? Hè? En dan jij doen hebt gewoon denk twee ik, dagen. Een jaar of zo, was er hoeveel? 10 meter tussen jouw kantoor en dat van de KNVB. Ja. En dan heb je een jaar ben je daar niet geweest. En dan heb je zo'n briljant idee. Ze en dan wacht je tot alles is geregeld. En dan zeg je... Weet je wat een leuk idee was geweest?
Ik heb het eigenlijk net verzonnen, om heel eerlijk te zijn. Ik zou ook niks meer zeggen, Lars. Je hebt net gehoord dat je een briljant idee had uit de mond van Neil. Dus ja, eigenlijk kan er niks meer misgaan, Lars. Je hebt dus binnen een week echt twee geniale ideeën gehad, hè? Wat was die andere dan? Ja, Twitter-account aanpassen. Gast. Maar goed, ik ben dus de enige die het gek vindt... Maar is dat nou niet leuk dan, Jan? Ja, het kan nu toch niet meer. Maar ik ben de enige die het gek vindt dat... Mensen die dat zeggen, die weten dat ze dat niet zei. Zo'n chapeau. Nee, ik snap jou. Ik vind het meer vervelend in deze hele situatie... omdat je een nieuwe start maakt. En dat vind ik... Die nieuwe start is toch al gemaakt? Ja, maar nu ga je voor het Echi beginnen. We gaan 4 dagen later. Peru is nog niet voor het Echi. Nee, dus dat zeg ik. 4 dagen later ga je voor het Echi. We zitten nou net te doen alsof ze in een kerstboomopstelling... bezopen op het veld verkleed gaan. Nou, daar gaat sowieso 1 persoon niet spelen vanwege Wesley Sneijder. Maar ga niet in de basis beginnen? Nee? Heb je inside info? Nee, ik denk dat hij ergens... Je hebt Ronald even geappt? Hij komt ergens tweede helft in en dan gaat er weer daarna... Hij heeft toch gewoon gekeken hoe het met Podolski is gegaan. En dat vond hij fantastisch. En dat zat in zijn hoofd. En de KVB wilde 1-0. Gelukkig meewerken. 1-0 daaraan. Wesley Sneijder. Ja, helemaal prima. Heel goed. Nou, je dan ook in één keer zo'n penalty uit het niets krijgt. Van Roelof Luijgen, weet je wel. Roelof Luijgen. Nederland, Peru. Ik denk dat Peru daar maling aan heeft. En de keeper dan die kwam gaat zeggen waar hij gaat duiken. Ze hebben ook gelijk ook. En die komen, dat iemand gewoon helemaal afzaagt. Ja, het interesseert je echt niet. Of waarom heeft Peru als tegenstander? Had Wesley daar ook nog zelf iets over te zeggen? Nee, dat was al gepland. Oké. Maar Rob heeft zijn afscheidswedstrijd toch eigenlijk al gehad? Ik bedoel, dat was toch... Het is doof je niet met organiseren. Hij nam zijn moment en gelijk had hij. Ja, dus dat is al mooi geregeld. Maar je hebt natuurlijk wel een probleem met iemand als Sneijder. Volgens mij ook, komt meer bescheiden een afscheid voor me niet. Of geen aparte wedstrijd, hè, maar wel andere persoonlijke afscheid. Zeg maar, ja. Ja. Moeten we nog even hebben over de jongens die er niet bij zitten? Want Patrick Kluivert. Patrick Kluivert, weer niet geselecteerd. Nee, maar zit er niet bij. Hij was heel boos. Ik sprak hem net voor de uitzending. Wat moet hij nog meer doen, die man? Teleurgesteld. Assistent bondscoach worden van Cameroen. Je hebt gewoon nooit de Champions League gewonnen. Er weer niet bij zitten. Nee. Justin Kluivert wel geselecteerd. Bijvoorbeeld de man in vorm in Eindhoven. Steven Bergwijn niet erbij? Nee. Begrijp je dat? Ik vind het heel moeilijk. Als je kijkt puur naar... Als hij het zo indeelt met de aantal verdedigers en middenvelders... wat hij wil. Van de aanvallers die geselecteerd zijn... om dan te zeggen die wel, die niet. Nou ja, misschien persoonlijk zou ik dan nog kunnen wisselen met Justin Kluivert. Ja. Maar dat is eigenlijk de enige. Want anders moet je een andere positie opofferen. Maar dat zou wel kunnen. Je kan wel een middenvelder minder selecteren. Ja. En dan een aanvaller erbij. En mooi, 9 middenvelders bij. Ja, maar we hadden net ook Vilena gaat natuurlijk links achterin. Om het maar even zo te noemen. Aan die linkerkant voetballen. Dus is niet per se de middenvelder in het verhaal. Mark van Bommel zei, hij is oranjewaardig. Dus dat is altijd weer mooi voor de discussie. Ja. Wie? Mark van Bommel over Bergwijn. Zeker. Steunt dat hij echt jonger dan je waardig dan. Dus, Maar wie zou er voor hem uit moeten? Inderdaad? Ja, Kluivert. Ja. Als het op aanvallers gaat. Nee, maar dat is gewoon omdat hij nu gewoon week in week uit uitblinkt. En Kluivert valt in bij Roma. Wat zeg je? Vilena. Ja, maar Vilena gaat... Middenveldertje minder. Hoe oud is Babel eigenlijk? Babel is... 31? 1 of 32. Maar Vilena is volgens mij gewoon echt een serieuze optie voor aan die linkerkant. Want hij heeft het daar ook gewoon goed gedaan tegen Portugal. Dus die zou ik... Dat lijkt me heel gek als die er niet bij zou zitten voor Bergwijn. Vind je voor dat jouw trots er niet bij zit? Berghuis. Ja. Ja, ik vind het ergens gek omdat hij echt goed is ingevallen de laatste paar keer bij het Nederlands elftal. Absoluut. Toen zei Koeman ook al van ja, het is gewoon lastig, want we spelen geen systeem waarin hij past. Hij heeft het moeilijk gehad bij Feyenoord nu de eerste week in de Eredivisie. Dus misschien moet hij naar Sporting. Ergens dat samen met Bas Dost. Twee topspelers die niks, waar je niks aan hebt als international. Ja, ho. Ik vind jammer dat niks aan hebt. Maar na die wedstrijd tegen Peru, gaat Sneijder dan weer uit? Komt er eentje bij? Is er blijft bij. Dat is een goeie. Voor mij blijft de selectie gewoon intact, toch? Komt er niet dan weer eentje bij, ingevlogen? Nee. Nou, ik vind jammer dat... Dat is helemaal een schande, Jan. Jezus, Jan. Ik vind jammer dat Tete boven Hartenboer is gekozen. Speelt hij nu wel bij Lyon? Nee, hè? Hij begon in ieder geval niet het seizoen. Nee, heb ik nog geen minuut gemaakt. Nee, dus dat gaat hij in principe ook niet doen. Ook. Dus hij gaat wel minuten maken, maar niet... Hartenboer zat gisteren ook op de bank, toch? Ja, maar ik denk eigenlijk dat die Italiaan... Ik heb de wedstrijd niet gezien, maar dat hij zich misschien wel een beetje... Italiaan in de Europa League, dat is nooit een heel gelukkig huwelijk. En slecht voor ons, hè? Voorronde. Slecht voor ons. Ja. Hey, maar Denen. De Denen. Ja, maar dat wist co-efficiënte lijst. Is die Cornelius, dat is een Denen. Ja, die miste die penalty. Ongelooflijk, ja. Maar Nederland heeft goede zaken gedaan. Als we hebben gekeken natuurlijk dat Ajax en PSV zich kwalificeren voor het hoofdtoernooi van de Champions League. Hè, Oostenrijk, daar moeten we mee strijden. Denemarken strijden mee. Even overhoring, Fef, of je huis goed of hebt gedaan. Of ik dat artikeltje heb gelezen. Nee, ja, inderdaad. Nee, maar het is, kan hem even voor je bijpakken, hoor. Het is breder dan dat, toch? Alleen omdat je bent een soort van je plek aan het beschermen. En je probeert wat te klimmen, maar er is volgens mij in het artikel wat bij ons in de groepsapp ging, is een
aspect vergeten is dat zeg maar na elk jaar vervalt het verzamelde punten van 5 jaar geleden. Ja. En vooral, ik denk dat er eigenlijk, als PSV en Ajax een beetje punten sprokkelen, dat er wel een stapje zelf te maken is. Omdat 2 daarboven waren Oekraïne en België. Die hebben heel veel punten 5 jaar geleden. En die vervallen natuurlijk. Dus als die een beetje een ongunstig seizoen hebben, kan je ook zomaar naar boven kijken. De ploeg om ons heen, Denemarken staat nu 13e. Die heeft er nog maar 1 in de race. Dat is Kopenhagen. Die versloeg Atalanta Bergamo gisteren. Ja. Dan Oostenrijk, Red Bull Salzburg en Rapid Wien. Allebei Europa League. Ja. En dan de Turken, die doen het verdomd goed. Ja, maar die moet je vergeten. Want allemaal? Als Galatasaray en de Champions League winnen dit seizoen, dan... Ja, maar Beşiktaş en Fener gaan toch wel gewoon punten pakken in Europa League? Nee, daarom. Dat is hartstikke gunstig. Maar dat is ook een beetje waarom je juist naar die andere landen moet kijken. Ik heb het idee dat... En de vraag is ook door hoeveel plekken heb je, hè? Ja, er zijn nog meer Turkse clubs, toch? Die er al uit zijn. Toch? Eentje maar. Eentje, oké, ja. Bij dat Nederland is wel zonde en dat is voor de zoveelste keer op rij dat Başakşehir zich niet door die kwalificatie vergt. En dan ten opzichte van de rest van de competitie het hartstikke goed doet in de competitie elke keer. Omdat ze geen Europese verplichting hebben. Dat is wel een beetje een vervelende tactiek voor het land. Bij Nederland. Als Ajax PSV punten sprokkelen, dan wordt het toch altijd gedeeld door die 5 ploegen. Maar precies, dat was het punt ook om te maken. Want we kunnen allemaal heel positief zijn. En natuurlijk is het hartstikke mooi dat we in de Champions League en met 2 ploegen erin. Maar het wordt allemaal door 5 gedeeld. Ja. Ja, en dat is gewoon... Maar hoe hoog staat Luxemburg dan nu? Die zijn gesprongen. Ik heb serieus gekeken. Die komen er wel aan, Lars. Ik geloof dat het de 35. Even kijken, 43e plaats zijn ze gestegen. Kijk eens. Dus net voorbij Armenië en Malta. Die moeten zich nu echt zorgen gaan maken. Gijs en Teun weg. Laten we binnenkort even... Oh nee, praat maar door. Nieuwe regels verzinnen. Laten wij een nieuwe regels nemen. Mic drop om hier weg te gaan is de eerste die doet. Nog een microfoon kapot, jongens. En weet je nog de laatste keer dat PSV... dat is wel even goed. Gijs, kan je even een stift voor deze jongens regelen dat ze op de deur even hun handtekening zetten? Hangt aan de deur. Laatste keer dat een Nederlandse ploeg ver kwam in de Champions League? PSV tegen Atletico. En wat deden wij toen? Wij gingen toen juichen. Roadtrippend naar Madrid. Ja, laten we daar even naar kijken. Dan ga ik even bier tappen. Het is dorstig weer. Zal ik eerst voorin of zo? Ik ken mijn plek. Hoe is het met je rug? Je kan de hele reis meemaken via Snapchat, Instagram, Facebook, YouTube. We komen aan. Ja, serieus, dat is fucking slim. Daar had ik er geen vertrouwen in. We winnen het uiteindelijk altijd met moois. Dus laat ik maar zeggen dat we er geen vertrouwen in hebben. Het is kampioen Frankrijk. Ik wist niet dat ik ging verplaatsen. Ja goed, ondertussen is de bar is geopend. Overal ligt bier in de studio. Ja, dat valt wel mee, jongen. Dat is meestal na de uitzending. Niel, laten we hopen dat... als PSV weer zover komt, stap ik lachend weer met je... Hey, Jeroen, echt hoor? Echt hoor? Ja. Ja. Ja, wat is er nou weer? Nou, hij zei eerst dat hij het helemaal niet leuk vond met je. Nee, hij vond mijn playlist verschrikkelijk. Maar ja, dat was... En Niel vergat te tanken, dat was ook vervelend. Maar ik denk, als jij dat nu zegt, Jeroen Heijen kijkt altijd, dat we dan sowieso wel weer een lift hebben. Inmiddels zit aan de bar geen Teun Meurs meer, maar Maarten. En Maarten is denk ik iemand die wij... Ja, Jordi, jij denkt, waar komt Maarten nou vandaan? Ik denk dat we het best wel vaak over Maarten hebben. Over mijn werk. Dus. Ja, hij komt van zijn werk. Nee, maar Maarten is het brein achter de social media bij DVS 33. Oh! Hey! Yes. Barry Power! Ik dacht heel van Power andere op de plof. Nee, hij is dus niet van Barry Power, dat was de commentator. Maar hij is wel ongeveer van het introductiefilmpje van Barry Power bij de ploeg uit Ermelo. Laten we er even naar kijken. Ik denk...
Ja, jij bent eigenlijk niet zo van die aankondigingsfilmpjes. Dat heb je net zelf gezegd. Toen we deze van Barry zagen, wat zei je toen? Nee, ja, ik ben denk ik een van de eerste retweets geweest. Omdat ik vind het hartstikke leuk. En ik vind het ook... het heeft ook wel te maken met dat het voor een vereniging is die wat kleiner is, zeg maar, dan alle grote spelers. Ik vind de grote profclubs die bij elkaar een beetje afkijken, dat vind ik heel stom. Maar ik vind het bij Ermelo juist super vet dat jullie gewoon een gelijkwaardig niveau tonen. En dat het dan... dat je het wel eens hebt gezien, maakt voor mij niet zoveel uit. Het maakt het eigenlijk alleen maar mooier. Nou ja, waarschijnlijk zie je ook weinig vanuit Ermelo. Dus, maar nee, dankjewel. Want hoe kwam je hierop? Ja, ik zit eigenlijk best wel een poosje in de PR-commissie bij DVS. En dan gaat het zo, zeg maar, dat je een avond voordat het aangekondigd wordt, krijg je te horen van, joh, Barry Powell, die komt bij DVS voetballen. En toen lag ik eigenlijk 's avonds op bed en toen dacht ik van, ik ga wat leuks in elkaar knutselen. Alleen, toen was de volgende dag, was het eigenlijk al 's ochtends stond al op Twitter. Volgens mij Kees Duist, ik weet niet of jullie die naam kennen. Ja, legend. Alle legend Twitter-volgers in Nederland kennen Kees Duist. Uit Spakenburg, die had het al ergens opgepikt. En, dus ik heb toen op mijn werk mezelf 2 uurtjes opgesloten. En ik was eigenlijk van plan om 's avonds dan nog wat te filmen. Maar ik had het nu gewoon zo gedaan. En het werd aardig opgepikt. Ik denk dat het iets van 100.000 keer bekeken was. Dus over het algemeen... ja, dat is gewoon leuk, weet je. En het maakt me op zich niet heel veel uit. Ik vind het ook vooral leuk dat je het voor je eigen lokale vereniging doet. Ja. Ja, dat en maakt dat het ook hartstikke leuk. Maar dat vind ik sowieso met alles volgens mij. Want wij konden met Cupcourts beelden laten zien. En het wordt zo professioneel opgepakt. Ja, nou, wij doen ook dan die livestream bijvoorbeeld. Bij jullie? Bij DVS? Niks te doen in Ermelo. Nee, daar... Bakken met geld, je keuken uit Ermelo. Maar, nee, ik heb het wel een beetje voor mijn werk, doe ik het ook wel. Dus, wat doe je? Ik ben online marketeer. Ik werk bij Babu van de bakfietsen. Die zie je wel eens rijden. Ja, dat zie sorry je dat ze jouw maat niet hebben, Lars. En ik maak al wat langer filmpjes en ook wel voor DVS. En eigenlijk is het ook zo dat ik heb 2 kindjes en ik kan niet altijd mee naar de uitwedstrijd. En toen had ik zoiets van, ik vind het wel leuk als ik toch ga kijken. Ja. Dus dan heb ik een beetje spullen opgezocht, zodat we in ieder geval elke keer... je hebt gewoon zelf gefaciliteerd dat jullie gelivestreamd worden. Nee, dat we gelivestreamd worden. Dus, dit is toch fantastisch. Maar het klopt dat jullie aardig budgetten ook hebben. Zowel voor spelers als voor dit soort dingen. Nou, het is wel zo bij DVS dat we heel erg gegroeid zijn. En daar wordt wel een beetje natuurlijk regionaal jaloers naar gekeken. Ja. Maar het is wel gewoon, we hebben hele mooie faciliteiten. En daardoor is de businessclub heel erg gegroeid. We hebben niet zoals bij morgen spelen we tegen de Dijk. Ja. Die hadden een geldschieter. Wij hebben gewoon een hele grote businessclub. Echt gewoon een regiofunctie. En daarom is het budget redelijk hoog. En kunnen we Barry Powell... Dan moet je budget echt bizar hoog zijn om die nog binnen te kunnen halen, toch? Ja, nee, die rijdt met een dure auto de trein op. Ja, dat klopt. Ja. Binnenkort DWS, All In or Nothing. Ja? Ja, denk het wel. Ja, serieus? Documentaire, toch? Ja? Tegen? Documentaire van DWS. Binnenkort. Ja, maar ik kom uit Ermelo en het is DVS. Dus DVS. Ik denk dat jij DWS uit Amsterdam bedoelt. Nee. Het was een zachte V. Een zachte V. Nee, ja, maar het is echt heel knap, want ik kom er dus door omstandigheden al mijn hele leven. Maar ik ken geen andere club dan Horst. Horst? Ja, maar dan ben... Ja, maar Maurits is dat. Bij de snelweg. Ja, ik ben wel eens bij DVS geweest. Dus, het zal niet. Een grote club, man. Nee, het zal 1500 niet. Leden, dus het is voor Ermelo is het echt... Hebben jullie nog dat internationaal jeugdtoernooi? Ja, dat is wel scherp. Nee, die hebben we niet meer. Okay. Maar er zijn een hoop... Zelf speelt 16-1 verloren van Malmö. Jij? Ja, Zlatan. Zlatan heeft bij ons gevoetbald. Babel. Klopt. En Niel Petersen. Ja, precies. De grote drie. Daar waren ze, hoor. De grote drie. In Ermelo. Maar nou, tof, binnenkort maar mooie dingen voor ons maken. Mooi, geregeld. Wouter, zijn er nog updates vanuit het transfergeweld? Nou ja, of vanuit de medische vleugel van het AMC? Ik vind het wel mooi dat hij heel moeilijk gaat kijken als hij aangeslagen wordt. Jongens! Als je een foto maken op Twitter zet. Nou ja. Het enige wat we nog missen bij Wouter is dat brilletje van Derksen, weet je wel. Ja, nou, is er nog nieuws, Wouter? Ja, de gele briefjes voor hem. En het belletje van Maarten van Rossum, die zie ik ook nog steeds niet staan. Maar goed, we gaan even verder inderdaad met transfernieuws. Nog niet heel veel, wel Pax Vollers aardig bezig. Die hebben 2 Italiaanse huurlingen gehaald van Sassuolo. Kijk, die oude spits van PSV, toch? Ja. Ja, je verklapt het al. Scamacca, die boomlange spits uit de jeugd van PSV, die wordt gehuurd van Sassuolo. En Tripaldelli, een jeugdinternational.
En een keeper, die is volgens mij door Sean van Schip zelf geregeld. Laat Wouter nou even vertellen. Maar die Scamacca. Ik zag ook een tweet voorbij komen. Lekker voorzetje, FF. Dit was de update over PEC. Ja, Bouzani is een Australische keeper die naar PEC komt. Denk ook vanwege de blessure van Diederik Boer. En Bouzani heeft niet gewerkt met Van het Schip. Maar hij komt wel van City vandaan, toch? Hij komt van, heb ik ook opgezocht. Maar hoe oud is hij Western Sydney komt hij vandaan. Dat is een andere club. Heeft hij gespeeld en daarna heeft hij inderdaad voor Melbourne City gespeeld. Hoe oud is hij? Want ik kocht hem altijd in Voetbalmanager 2008. Ja, hij zat in de jeugd bij Liverpool. Dat was een goede voetbalmanager speler. 27 is hij nu. Okay. Maar goede leeftijd van keeper. Maar de transfer waar we het natuurlijk al eerder in de show over hebben gehad, is de transfer van de dag. Hè? Vorig jaar één van de grote mensen bij Den Bosch. En nu gaat hij spelen voor de Blauwe uit Katwijk. Ooit. Ja, Dennis Kaars. Gefeliciteerd, jongen. Ja, dankjewel, Niel. Ja, je kijkt, moet ik zeggen, bedenkelijk met deze transfer of ben je heel blij? Nee, dat komt denk ik dat ik niet gewend ben om te skypen, maar ik ben heel blij. Ja, want wat is het voor een raar verhaal? Jij begint gewoon in de voorbereiding in Den Bosch. En dan op een gegeven moment zeggen ze, hey, hoi Dennis, we hebben een nieuwe eigenaar. En tweede mededeling, we hebben je niet meer nodig. Klopt. Zo is het eigenlijk letterlijk gegaan. Ja. Ik was gewoon volop in de voorbereiding. En, je weet dat er natuurlijk zoiets kan gebeuren op het moment dat er een nieuwe eigenaar komt. En, uiteindelijk moeten de spelers weg met alle spelers die erbij komen. En ben ik er één van. Ja. Lars. Ja. Hoeveel pijn doet het dat de man, ik wil niet zeggen dat jij hem ontdekt hebt, maar je hebt hem wel groot gemaakt natuurlijk, nu jouw favoriete competitie gaat verlaten? Nou, ik had eigenlijk nog stiekem gehoopt dat je even naar de FC zou komen. Was dat een optie? Ja, was voor mij wel een optie. Ja. Mijn broertje speelt nu bij de FC. Daarom. Okay. En eigenlijk was dat mijn eerste optie toen Den Bosch aangaf dat ik weg moest. Dus dan heb ik echt contact opgenomen met Misha Salder, de trainer, persoonlijk. Alleen, ze waren al in verregaande onderhandeling met een andere spits. Oké. Nou, zonder man. Het begon natuurlijk als een fantastisch verhaal, hè. Een doelpuntenmachine van de Dijk. Jongensboek. Ja, meegetraind bij Sparta. Hè. Sparta wel niet. Werd er nog een inzamelingsactie voor Dennis Kaars georganiseerd dat hij wel naar Sparta ging. Dat ging niet door, maar uiteindelijk... Volgens mij door de man die net vertrok. Ja, Teun Meurs. Ja. Ja, een van de initiatiefnemers. En inmiddels wel het betaalde voetbal gehaald. Ben de Bos daar ook gescoord. Maar laten we wel wezen. Quick Boys, schitterende club. Ja. Kan je er zitten meer mensen dan bij Volendam. Je verdient er meer dan bij Volendam. Maar dan nog... Maar het is geen Volendam. Nee, dat is waar. Is hij er nog? Gaat hij? Ja, hij is weer terug. Oh, dan kunnen we het zelf aan hem vragen. Ja, ik ben er weer. We weten dat de Dijk goed zat in de slappe was. En die betaalde zeer goed. Hoe zit dat nu bij Quick Boys? Betalen die ook echt heel goed voor amateurs? Het is wel anders dan bij de Dijk. Maar Je kan nu niet een vakantiehuis ervan kopen. Ik kan er geen vakantiehuis verkopen. En het is ook even minder dan het bij Den Bosch was. Maar ik ben natuurlijk hartstikke blij dat ik op zulke korte termijn nog zo'n mooie club heb kunnen vinden. Ja. Dat ze me überhaupt willen hebben. Ja, en ik ben wel benieuwd, want je bent natuurlijk ook afgestudeerd. Oh, gefeliciteerd. Toch? Ja, gewist vorig jaar ja, al, toch? Ja, klopt. Maar ga je ook een baan erbij zoeken nou dan? In het begin nog niet. Ik ga me volledig focussen op voetbal bij Quick Boys. Het is natuurlijk taak om zo lang mogelijk de fitheid van de profs vast te houden. En, nu zit je nog in het ritme van elke dag trainen, 6 keer in de week. En dat wil ik eigenlijk zo lang mogelijk vasthouden. Dennis, Niel zei net al, je hebt natuurlijk ongelooflijk veel meegemaakt de afgelopen jaren misschien wel. Maar hoe kijk je nou terug op die periode als prof? Ja, eigenlijk alleen maar positief. Het was natuurlijk eigenlijk wel een klein wonder dat ik op mijn leeftijd sowieso nog het profvoetbal heb gehaald. En ik denk als je wat ouder bent dat je het allemaal wat meer bewust meemaakt. En ik heb er echt bewust van genoten. En, helaas heb ik geen 40 ingeschoten bij Den Bosch. Had ik graag gedaan. Maar ik heb er echt ontzettend van genoten. En, dus wedstrijden als Cambuur uit, Go Ahead uit, NSC. Ja,
mooi man. Ja, hij is gewoon... En een paar keer de gast in je LWO, ook nog heel onbelangrijk. Ja, precies. Dat wilde, ja, nee, Paul, dat wilde jij vragen, hè? Nee, dat wilde ik zeker niet vragen. Ik wou vragen, Dennis, zijn er nou ook nog dingen in het profvoetbal, want je hebt natuurlijk altijd een voorstelling van gemaakt, waar je misschien een beetje op verkeken hebt, waar je van achteraf van dacht van, goh, dat was nou wel heel anders dan ik zelf had gedacht. Nou, nee, eigenlijk niet. Ja, helemaal mooi, ja. Nee, ja, je maakt je natuurlijk wel een bepaalde voorstelling van. En ja, ik had wel verwacht dat het niveauverschil wel aardig zou zijn. En dat is ook wel gebleken. Ik denk niet dat ik dat echt onderschat heb, maar ja, dat misschien wel andere mensen dat misschien wel onderschatten. Het verschil tussen de amateurs en de profs is best groot. Goede competitie ook gewoon, hè? Ja, en zeker dit seizoen. Als je kijkt... Vind je dat jammer? De clubs die er nu in zitten. Ja, ik vind het jammer dat ik nu weg moet natuurlijk. Ik had graag tegen Sparta gespeeld. Ja. Ah, ja. Is er nog interesse geweest eigenlijk uit de Jupe? Of de keukenkampioen divisie moet ik zeggen van Lars? Nou, van mij hoeft niks hoor. Ja, ja, klopt. Respect voor de nieuwe sponsor natuurlijk. Ja, kijk, zeker. kijk. Maar het was natuurlijk zo'n korte termijn dat het voor mij lastig was om nog een andere profclub te vinden. En als je realistisch bent, kijk, in de amateurs heb ik wel een aardige reputatie met veel goals. Maar in de profs heb ik in het ene jaartje natuurlijk niet heel veel laten zien. Nee. En met 6 goals eigenlijk gewoon te weinig. En zeker om in, iedere ploeg heeft zijn selectie in principe al rond. En als ze je daar nog willen toevoegen, dan moet je wel echt een grote toegevoegde waarde hebben. Ja. Hey Dennis. Wel ideaal programma voor jou om te beginnen bij de ploeg uit Kattek. Morgen lekker, denk ik, om 8:00 ochtends verzamelen of zo in Katwijk. Jong Groningen uit? Jong Groningen uit. Nou ja, ik hoef me eigenlijk pas maandag te melden bij de club. Oh, die sla je wel open. Dus, dan begin je gewoon tegen je oude club, hè? Je eerste wedstrijd. Ja, dat klopt. Dat is heel mooi. En, Ja, en mijn oude... Ja, ik had Juri Roos is nu trainer bij Ajax Amateurs. Ik had hem al even geappt, want ik zie je volgende week. Dus en ik schiet er gelijk 3 in. Sterkte, Juri. Dat heb je gezegd. Ja, precies. Ik heb heel veel sterkte gewenst. Want laten we wel eerlijk zijn, Dennis. Derde divisie. Ervaring in de Jupe vorig jaar. Dan moet je er toch wel 35 in kunnen leggen dit jaar? Zo. Ja, gelukkig heb ik de verwachtingen van mezelf ook niet te hoog gemaakt. Met mijn seizoen bij de dijk. Dus laten we zeggen 35. Prima, staat getekend. Dennis Kaars schiet er 35 in voor Quickboy. Ik denk dat serieus dan een standbeeld komt. Nou, misschien heb je dan... Je hebt daar toch ook de Dirk Kuyt-tribune? Ja. Nou, dan zetten ze erin bij. Ja. Prima, als je er 35 in schiet. Ja, misschien een paar stoeltjes op de Dirk Kuyt-tribune. Klasse, jongen. Hey, succes in ieder geval daar in Katwijk. En we zien je snel hier in de show. Kom maar gezellig een keer langs. Lars kan niet echt langs zonder je. Leuk. Ja, is goed. Dankjewel, Dennis. Ja, ik vind het leuk om Lars weer te zien. Ja. Kijk, ik jou ook, vriend. Ik jou ook. Dat is ook wel een keer leuk, hè, Lars? Tot snel. Hoi. Ja. Meestal reizen net een tunnel in. Ging op Twitter, ging op een gegeven moment een tweet rond. Hoeveel zou je er maken? Ik dacht over de vrienden van Lars. Nee, met deze kwaliteiten. En je gaat in de Premier League meevoetballen bij een gemiddeld team. Hoeveel zou je er maken? Ja, Dennis heeft nu natuurlijk die stap dan naar de Super League gehad. Ja? Lang niet alles gespeeld, volgens mij. Nee. Maar 6 erin gelegd. Nou, ik ben wel benieuwd. Wat zouden jullie... Stel, je staat gewoon een jaar lang in de spits. Nou, wat ook nog wel verschil is bij Den Bosch. Niek Vossenbelt nam daar de pingels. Als hij die als spits had genomen... Van mijn 7 gemaakt, Niek? 8. 8 pingels? Hij heeft 15 doelpunten gemaakt. En nou, maar stel dat je dan als spits die neemt. Ja. Nou, hij maakt ze dan niet allemaal. Dan zit je gewoon op 12, zeg maar. Dus jij zou er 12 maken? Nee, ik zeg over Dennis Kaars. Ja, en jijzelf? Maar ik ben toch geen spits? Maar ik vraag het je. Je staat er dan voor rare wat is nou vraag, man? Ik vind het een leuke vraag. Oké, dus wat is jouw vraag? Nu zeggen over die gelijk in de vlekken te schieten. Hoe schiet hij maar in de vlekken? Dus als Neil nu bij Den Bosch zou voetballen, hoeveel wil hij erin zou schieten? Als niet spits. Je staat in de spits bij Den Bosch? Maar ik ben geen spits. Maar je staat in de spits. Je speelt alles. Ik maak er 15, denk ik. Hoeveel schiet je erin? Ja, nou, heb je toch nu een leuk antwoord? Ja, maar luister, dat is meer antwoord dan dat jij in 2 minuten brabbelen geeft. Ga jij nou iemand verwijten dat hij als een drol een vis moet draaien? Ik schiet er 3 of 4 in. Feffi? Alle wedstrijden spelen heel seizoen? Ja. 5. Maar ik schiet vrije trapper in en niet gewoon lopen. Geen open play. Ik alleen counters. Ja, zelfs ik mis er wel 2 in. Kijk, zo Paul, is er 2? Ja. Wat zegt hij? 2! Ja. Eigen goals. Nee, maar als spits, toch? Ja, je staat in de spits. Maar wat voor spits ben jij?
dat is een counterspits. Een luie spits. Dus we moeten vooral veel op de helft. Ja, maar wat vinden jullie van de stelling van... Er wordt vaak gezegd... ooit is ook wel eens een vergelijking gemaakt, volgens mij ook hier, van... Wat als je Vincent van mij bij Barcelona neerzet in de spits? Ja. Ja. Gaat die het daar dan makkelijker hebben dan bij... Nee. Scoort hij niks. Nou, dat weet ik dus niet. Oh, nee, dat weet ik zeker. Ik denk dat ze hem overslaan. Scoort nul. Nou ja, ik denk dat hij toch wel ook in de positie gaat komen en er toch wel een stuk of 5-6 ja, maakt. Ik heb dat heel lang ook gedacht, maar er zijn dus best wel veel spitsen bij topclubs. Ja. Totaal mislukt, die zeg maar veel beter zijn dan Vincent van mij. Ook al Kasser. Vincent Jans is een aardig voorbeeld die bij Tottenham toch ook redelijk moeite had om nou, te doen. Mag niet, vriend van de show. Van de show, natuurlijk wel. Weten we nog niet. Hij is nog geblesseerd, Vincent, hoe is het groetje van jou, Lars? Hey, maar en andersom, als je Vincent Jansen nou nu bij FC Os in de spits zet. 51. Ja. Ja, dat denk ik dus ook niet. Nee, maar dat, nou ja, hij schiet er andersom is veel moeilijker. Minimaal 30. Tuurlijk wel. Tom Boer of Vincent Jansen, Lars? Wie? Sorry? Tom Boer of Vincent Jansen? Ah, jongens, laten we even serieus op inhoudelijk... Op basis van de afgelopen seizoen. Jongens, stop. We gaan even inhoudelijk. Nee, inhoudelijk. Snij even een inhoudelijk punt aan. Ja, er staat iemand inhoudelijk klaar. Nou. Lars, ga lekker naar het bord met je grote vriend Thomas. Oh, Thomas, pak hem het hoogtepunt van de wekelijkse show. Ja, ik ga er even voor zitten. Ik ga deze kant op. Kom bij mij zitten, Fem. Ik vind het wel echt mooi. Vind ik wat knus. Terugkomend op de vraag. Ik vond hem heel leuk. Aviv, hoeveel zou jij er maken als je nu bij Den Bosch speelt? Een heel jaar als spits? Ja? Ja, maar hij moet altijd een vliegtuig halen als hij de wedstrijd is. Vier. Oké, okay, heel goed. Dan maak je er twee meer dan Jean-Paul, één minder dan Jordi. Ik zie dat we inmiddels voor een horizontaal bord twee binnen Bos. Ik maak er vier. Goed, jongens. Moet ik ervoor staan? Kan je hem niet op je rug dragen? Hebben jullie geoefend? Of... Kom op, Atlas, even tillen. Obelix. Ik kan wel zien dat Jordi... hoor ik nou Jordi's keuken uit Ermelo? Ja, dat was het verhaal uiteindelijk. Wat is dat verhaal dan? Ik snap het niet. Ik weet niet meer precies, maar op een gegeven moment... Het huis van Jordi's ouders, toen zei hij... Dat hij Ermelo kende van een keukenboer. Geld witwassen, prima. Ik kom maar. Ik hou ook die kast. Hou jij maar van. Huisje toch, Vef? Buitenverblijfje. Ja. Dit is wel leuk. Dat we zijn niet live. Dat is echt heel chill. Ja, dat scheelt weer, hè. En Thomas heeft nog steeds geen microfoon. Even in de break zitten. Lekker. Thomas, neem mijn jasje. Ja, dat is beter voor iedereen. Ga maar door. We komen nu... In 3 seconden komen we terug uit het reclameblok. In 3, 2, 1. Thomas. Allemaal. Ja, we gaan het hebben over de keukenkampioen. Ja, maar ik sta... Ja, iedereen gaat stuk hier. Lars, kom er even bij. Ja, gast, laat mij maar vasthouden dan. Geen maar iets. Ja, maar... Jongens, kunnen we het? Oké, dan pak ik het op. De wedstrijd van het weekend in de keukenkampioen-divisie. Oh, Lars, Twente-Roda vanavond. Nou, nu al een kraker. Voor mij is het een andere, maar ja, inderdaad, Twente-Roda. Ja, maar wat kunnen we verwachten? Ik hoop een hoop spektakel. Je hebt beide ploegen 2 keer aan het werk gezien. Twente was vorige week heel slecht. Twente, dat hebben we natuurlijk dinsdag al behandeld tegen Helmond Sport. Dat was met een gelukje nog. Roda nog ongeslagen, of zeg nog 2 keer gewonnen. Dus betekent dat op papier dat Roda hem gaat winnen? Nou, dat weet ik nog niet. Wat denk je? Ik weet dat je wat ik denk, niet ik denk dat Roda wint, ja. Serieus? Ja. In de Grolsvesten? Ja. Nou, kijk wat Nederland hiervan zegt. De vorige keer ging jij ook er vol tegenin, de mensen tegen Toto zeiden. Twente, mensen denken dat 61% van de Nederlanders denken dat Twente wint, 24% denkt Roda en 15% een gelijkspelletje. Kunnen ze dat ook onderbouwen? Nee, dan denk ik, je zet in bij Toto om geld te verdienen. Ja, het niet om geld weg Twente te gooien. Ten aanzien van Roda. 25 Twente... september, DVS 33 tegen Roda voor de beker. Dus die gaan we ook pakken. Zeker Berry tegen zijn oude club. Berry tegen zijn oude club. Ja, zeker. Het was lastig om het niet te loten, maar nee, Roda in voordeel van Twente natuurlijk wel een veel bredere selectie. Twente is bredere selectie dan Roda. Breder, ja. Ja, ik ga weer van nieuwe jongens. Ricardinho. Van die back. Die oude kijk die ook zijn Espinoza. Ja. Benieuwd naar. Nou, jij zei het is niet mijn wedstrijd van. Ik ga even die Twente kenner halen hoor. Dat is Os tegen Cambuur. Os tegen Cambuur. Ja, de revenge van van Smeet. Waar is Maurits? Oké, okay. En waarom? Ja, de revenge van Maurits. Smeet. Ja. We hebben nog 2 mooie potjes. Waar is Maurits? MVV tegen Go Ahead. Mau, kom. Vorig seizoen was het 4-3 in de Geuzelt. Bizar, want het stond nog 3-2 voor aan het einde. Ja. Je moet even de uitzending redden, kom. Toen komt MVV terug.
Thomas Heidt zit dinsdag voor de gaan. Ja, nu 0-4. Wordt het 3-4 voor ons. Wat wordt het? 0-4. 0-4. Ja. Oké, okay, we gaan het nu even helemaal overnieuw doen. We komen weer uit het reclameblok. Nog een keer. De Twente-kenner. Ze worden gek van ons. Hier, Twente-kenner. Vertel maar even deze jongens wat je van Twente kan verwachten. Niet bepaald objectief. Maar... Ik ben nieuwkomer in de competitie, hè. Nee, Twente was vorige week wel heel matig tegen Helmond. Echt gewoon slecht. Heeft hij verrast dat ze nog gelijk hebben? Ja, ze hebben absoluut gelijk. Heeft hij verrast? Of teleurgesteld dat het eigenlijk zo slecht was? Nee, niet verrast. Want ik ben niet gewend dat Twente 2 weken op rij gewoon wint. Daar ben ik niet meer gewend. Dus ja. Dan zijn het hele zware tijden voor je. Ja, de tweede helft tegen Sparta was ook al niet al te best. Dus ja. Dus eigenlijk heeft Twente 1 goede helft gespeeld dit seizoen tot nu toe. Ze zijn 2 wedstrijden onderweg. Ja, maar toch 1 goede helft dan maar. Ja. Hey, maar wat voor cijfer gaf jij die back vorige week tegen Helmond? Nou... Ik heb genoten. En dan zie ik staan een 4. Dan denk ik, dat klopt niet. Nou ja, hij maakt natuurlijk wel de fatale blunder bij de 1-0 van Helmond. Maar hij probeerde wel wat en hij was aanvallend ook wel een paar keer best wel prima. Ja, ik zag hem gaan. Ik denk, ik heb wel genoten. Ja. Dus ik vond het wel leuk. Ik sprak er net boven en zei ik van ja, kijk, weet je, de degradatie allemaal is kut. Maar eigenlijk is het ook wel leuk. Ja, ik vind het wel leuk. Een paar nieuwe tegenstanders vrijdagavond. Ik vind het wel prima. Het moet niet 2 seizoenen lang duren, maar voor welke dit seizoen... Welke tegenstander kijk je dan het meest uit? Nieuw, zeg maar. Niet wat ook gedegradeerd is. Maar jongens, even serieus. Het is allemaal hartstikke leuk. Maar hoeveel spelers gaan er nog komen de komende uren? Want jullie hebben ongeveer hoeveel spelers gehaald? 12. Geen. Ik denk, ze hebben van de week... gisteren is Espinoza gepresenteerd. Ja. Ik denk dat ze die alleen maar hebben gehaald. Nou, ik denk dat ze die mede konden halen, omdat ze natuurlijk het geld van zowel Ziyech... Een half miljoen. Want ze hebben een bonus gekregen omdat Ajax zich heeft gekwalificeerd voor de Champions League. Ja. He, had, flinke bonus, 5 ton. Ja. En Promes is natuurlijk naar Sevilla. Ja, daar hebben dus ze ook een 5 ton voor gevangen ongeveer. Ja, maar Ziyech was gisteren 2 jaar geleden. Ja, zeker. Ja, maar nu nog een premie van. Ze kregen een bonus als Ajax zou kwalificeren voor de Champions League met Ziyech. Maar Go Ahead heeft dus ook een bonus gekregen voor Promes. Voor Promes, zeker. Maar er zijn heel veel spelers bijgekomen bij Twente. Van wie moeten we nou echt komend seizoen het meeste verwachten van de nieuwkomers? Ik verwacht veel van de 2 nieuwelingen die ze deze week hebben gehaald. Maar van die er al waren, Aitor vond ik toch wel echt een leuke speler om naar te kijken. Die scoorde in de openingsduel, toch? Tegen Sparta? Nee, scoorde niet. Wie was dat dan? Bapo. Bapo, heel goed. Ja. Hoe zit het met Asaidi? Asaidi is eind september, als ik mijn bronnen moet geloven, weer bij de selectie. Eind september. Ja, hoe goed zijn jij bronnen? Heel goed. Ja? Okay. Ja, je kan heel veel zeggen over Maupi, maar zijn bronnen rondom Twente zijn altijd verdomd bronnen goed. Zijn geweldig. Sterker nog, Maupi, vertel dat verhaal eens dat jij een keer Pusic ging interviewen over iemand die daar stage liep. En dat wist Pusic zelf eigenlijk niet. Ja, Twente had op de site gezet en op de Twitter-account van jongens, vanaf vandaag traint Chris David mee met ons. Hij is stagespeler en toen vroegen wij van en hoe doet hij het? Als stagespeler ben je tevreden? En toen zei hij, wat? Chris David is geen stagespeler bij ons. Je bent verkeerd geïnformeerd. Maar Maupi zei dus tegen Pusic, ja, hoe is die stage? En dan staat het dus zelf op de site. Ja, en het was wel frappant. Want vorige week, vlak voor het wedstrijdje tegen Helmond, kwam pas het persbericht onder aanhalingstekens van Pusic heeft voor 1 seizoen getekend. En dat vroegen we hem dus ook al bij Heerenveen. Die oefenwedstrijd daarvan. En heb je contract al getekend? En toen deed hij alsof hij al maandenlang getekend had. De champagneflessen waren opengetrokken. Maar dat persbericht kwam vorige week. De allermooiste vond ik het gezicht van Pusic. Dat hij dacht, superleuk. Hè, er staan een paar jonge jongens. Die ga ik even een interviewtje mee afnemen. Maar op een gegeven moment werd het gewoon irritant. Want eerst kwam die vraag over David. En toen kwam een vraag over zijn contract. En ja, toen was Pusic op een gegeven moment ook wel klaar mee. Pusic was best wel boos. En we zagen hem vorige week weer bij... Toen liep hij met een grote cirkel om je heen, toch? Twente Sparta. Nou, hij was nogal boos. Geïrriteerd. Maar Lars, zit ik even de Volendam-update? Zo, een mooi bruggetje, zeg. Zo. Ja, van een boze Pusic naar de dijk. Ja, daar zijn ze ook boos. Dan hebben ze nog 0 punten. Nee, maar jongens... Boos dan? Oké, Thomas. Even kijken, hoor. De Dionne straks in onze uitzending. En dan ga je het over Volendam hebben? Het blijft een voetbalprogramma, Niel. Feitelijk niet onjuist. Maar op wie zijn ze boos gehad? Ja, op Cas Peters, ja, dat vind ik. Ik had het even niet zien aankomen. Ze zijn niet boos op Cas Peters, maar ik kan me voorstellen dat het publiek niet bij is. Dat bedoel ik meer met boos. Ja, zo heel veel publiek komt er niet, helaas. maar hoe kan het dat een club als Volendam Cas Peters kan halen en zelfs voor 3 seizoenen vast kan leggen? Ja, dat ben ik ook. Dat jij was goed geïnformeerd altijd. Nee, wacht. Dat heb ik gelezen. Cas Peters werd namelijk gebeld door Jan Smit.
En zijn moeder schijnt groot fan te zijn van Jan Smit. En zo was het, de eerste sympathieën waren er al. En toen zijn ze er uiteindelijk uitgekomen. Ik had dit nooit verwacht. Hè, dus de hele discografie van Jan Smit ligt nou bij de familie Peters. Die hadden ze denk ik al. Gesigneerd en al, denk ik nu. Ik heb ze ook trouwens, maar dat... Gesigneerd? Nick en Simon of Jan Smit, Lars? De drie J's, denk ik. Oeh. Of de drie J's, Lars? Nou, drie J's is wel goed. Nick en Simon voor de muziek. Oh, oké, okay. Niel haalde al even aan, Dion straks en Marlijn Weerdenburg in NEC-tenuutjes. Of truitjes, de kleuren, clubkleuren van NEC. Het was niet gewoon sale bij de H&M of zo? Nou, NEC greep in ieder geval aan om een mooie publiciteitsstunt te maken. Oké, okay. En beide dames uit te nodigen voor een wedstrijd. En? Gaan ze? Dat is niet bekend. We hebben beide proberen te benaderen, beide hebben niet gereageerd. Okay. Dus dat is jammer helaas. Ja, dat is zeker jammer. Nee, maar goed, transfer van de week. Ik heb natuurlijk Kas Peets gezegd, maar ik vind Danny Holla naar Den Bosch ook wel even... Dat is toch... Hij speelde vorig jaar bij jullie. Hij wilde niet in de keukenkampioen-divisie spelen. Nee, dus hij was eigenlijk al op weg naar Australië, is op het laatste moment afgeketst. Naar Melbourne Heart of zo, toch? Ja. En dat is op het laatste moment afgeketst. En dan stond er geen club meer in de rij blijkbaar voor Danny Holla, behalve Den Bosch. Steekt jou dan ook dat hij nu naar Den Bosch gaat? Absoluut niet, want Holla wordt nu vervangen op die positie door Wout Brama. En daar ben ik toch drie keer blijer mee dan met... Ben je een beetje fan van Wout Brama? Een beetje. Heel klein beetje, toch? Hoe heb je het over Sparta gehad? Nog niet. Hey, mooi brugje, Jan. Mooi brugje. Die gaan vanavond RKC en die zijn ook nog foutloos. Beste seizoenstarts in jaren. Oh, RKC is foutloos. Ja, met RKC Hansson he, van Feyenoord. Doet het goed, volgens Hansson, mij? Ja, die scoorde het eerste goaltje. Vorige week Mario Bilate twee keer. Ex-FCM en ex-FC Den Bosch. Keukenprins van de week. Keukenprins van de week. Maar Lars, wat ik me afvraag aan Thomas ook, als je het weet. Halil Dervişoğlu. Ja. Die heeft natuurlijk tweede divisie. Was hij vorig jaar al een parel, een fenomeen. Een mooie, ja, precies. Kreeg in de eerste wedstrijd niet gelijk de kans. Viel toen in tegen Twente. Deed het ook heel erg goed. Creëerde wel redelijk wat kans. Had nog zelf volgens mij ook een redelijke kans. Die binnen schoot. Nou, tweede wedstrijd twee doelpunten gemaakt. Fraser was in het begin een beetje van... Ja, je moet het maar laten zien en rustig gaan. Maar is die jongen nou gewoon zeker van zijn plek voor de komende wedstrijden? Ik zou hem laten spelen. Als ik Fraser was. Ja? Wat vind jij ervan, Lars? Ja, ik vind het een weergaloze speler. Nou, weergaloos? Ja, dat meen ik serieus. Maar ik vind zelfs dat ze misschien toch weer moeten gaan overwegen om een andere formatie te gaan doen. Omdat dan ook Lars Veldwijk weer meer in stelling komt. Oh, waar heb je dat gehoord? Dat vind ik, dat is mijn mening. Dat heb ik nergens gehoord. Oh, oké. Okay. Of openbaar ik nu een of andere privébron die jij hebt geraadpleegd? Nee, helemaal niet. Maar dit hadden we toch aan vorige week besproken? Nieuw wel even horen dat je het van hem hebt. Die is een beetje onzeker, die heeft ook voetbalverstand, die is bang dat jij ermee nu te koop gaat lopen. Nou, sorry, ik ga niet met jou naar uitspraak te koop lopen. We hadden eventjes samen gegeten en toen kwam dit ter sprake. Ja. Maar goed, oké, Sparta gehad, even doornieuw. Rode JC, Mario Engels, doet het fantastisch goed. Die is goed bezig. Ja, waarom was je er dinsdag niet? Toen hebben we dit al lang al besproken allemaal. Ja, dan, ja, ik denk ik help jullie een beetje, maar dan doe ik Mario het niet. Mario Engels, vier goals. Je moet gewoon kijken vanavond. Meer dan vorig seizoen maar eentje. Dus hij is goed bezig. We hebben hem twee keer terug ook geskypt. Toen zei hij van, moet het bij Roda gewoon allemaal een beetje rustig aan doen. In die play-offs halen, eventueel het kampioenschap. Maar dat is volgens mij bij Roda het minste must van alle drie de degradanten. Maar tot nu toe zijn ze best bezig van alle drie. En dat met een relatief krappe selectie. Want ze hebben voor mij 16 of 17 spelers. Dus dat is best knap daar in Kerkrade. Utrecht. Die presteerde tegen NEC. Het leek heel lang op een gelijkspel, 1-1. Tot natuurlijk die Bergkampiaanse goal van Sven Braak in de 95. Superlatieve schieten tekort. Maar je hebt wel aanknopingspuntjes gezien. Nou, dat is denk ik eerder dat NEC een beetje teleurstelde. Maar nou ja, meer punten dan vorig jaar moeten doen zijn, denk ik. Waren er niet zoveel? Ja, 16 Lars 17, trouwens, dus dat ik zei dat... Twente Roda, de wedstrijd van de week, was voor mij een keukenkampioen-divisie. Jij zei, allemaal leuk en aardig, maar voor mij niet. Nee, Os Cambuur. Want? Nou, omdat Brian Smeets nu bij Os zit. Ja. En die heeft vorig seizoen, zacht gezegd, geen lekker seizoen gedraaid bij Cambuur. Ik denk dat hij wel een beetje revanche wil pakken. Dus daar ga ik wel een beetje voor zitten. Voor de rest heb ik natuurlijk nog Maus. Maus staat nu op doel natuurlijk bij Cambuur. En Justin Mathieu heeft nog een verleden. Dus ja, een weerzien... Laten we vooral gaan zitten voor Dogan. Die is ook goed op schot. Hij heeft ook al vier keer gescoord. Hij heeft het team echt bij de hand dit seizoen. Dus daar mogen we denk ik ook heel veel van verwachten. Ja. Fev, wat is voor jou de wedstrijd van de week in de keukenkampioen-divisie? Roda Twente.
Want? Ga je me weer bellen als Twente weer punten verspeelt? Nee, dan ga ik dit seizoen niet doen. Nee, dit seizoen niet doen. Vorige week werd ik nog gebeld. Vorige week was het zo mooi. Vorige week naar de wedstrijd hebben we even met Maurits geschakeld. Ja, wat een slapzak. Als Twente van Roda van Sparta wint, dan hoor ik niks. En als we van Helmond punten verspelen, dan zijn ze eerst. Je weet dat die jongen uit Sassheim vorig jaar slachtoffer voor je op heeft gekregen door al jouw appjes en belletjes, hè? Nee, absoluut. Je hebt 3 maanden in de kliniek moeten zitten, man. Ja, nou, dat zijn er 3 tekort. Nee, maar ik hoop echt dat jullie kampioen worden. Want het is onwaardig natuurlijk voor de keukenkampioendivisie. Ja, die volle tribunes, man. Ze hebben meer seizoenkaarten verkocht dan vorig seizoen in de Eredivisie. Ja, omdat er nou weer wat te winnen valt. Denk je? Dat denk ik wel. Ja? Dat denk ik zeker wel. Nee, dat geloof ik ook. Oké. Nee, ik twijfel. Ja, maar dan zou het toch bij veel meer clubs vol moeten zitten. Zoals bij wie dan? Nou, clubs als Den Bosch, Cambuur. Ik heb Cambuur tegen Jong AZ gezien. Er zit ook geen hond op de tribune. Hey, maar over spelers die terugkeren bij een oude club. Ja. We hadden natuurlijk afgelopen dinsdag Thomas de gast, Thomas Verheid. Ja. Wat voor ontvangst gaat hij krijgen daar? Hij zei dat hij zich niet in ging houden met juichen, volgens mij. Oh, mooi antwoord, Lars. En dus ik denk dat hij, hij scoort, niet heel positief. Hij zei ook dat hij in de laatste minuut de penalty niet mis zou schieten. Heeft hij ook gezegd. Nee, natuurlijk. Hij heeft mooie dingen laten zien bij MVV. En ik denk dat hij daar gewoon prima ont... Als hij hem nou mist in de 96e minuut, hè? Ja. Denk je dat dan dat kleine rode mannetje door zijn hoofd gaat? 100%. Ja, toch? Natuurlijk. Ja, want dat kan je niet uitzetten. Dat was gewoon dat was een ervaring hier in de studio. En dat was echt serieus van mij. Maar hij gaat hem niet nemen. Hij gaat hem nemen. Hij gaat hem nemen. Nee, 100%. Hij gaat hem zeker nemen. Zeker. Hij gaat zeggen, voel toch niet helemaal goed. Nee, doe jij het maar. Ik ga even kijken of ik ben wel benieuwd. Die schiet er doorheen. Ik ga even kijken of we die scheidsrechter kunnen skypen die wedstrijd sluit vanavond. Of ze een penalty willen geven. Ja. Heeft Toto niet een leuk... Als bewijs, toch? Tuurlijk. Heeft Toto niet een leuk bedje of zo? Thomas Verheij te scoren, een penalty or not? Nou, ik weet het niet. Ik heb daar maar lekker kootje op staat, maar... Goed. Ik ga niks zeggen. Ik zeg ook maar niks. Even kijken. Maar ik denk dat hij zich daar prima overheen kan zetten. Ik denk dat het een redelijk coole kikker is, zeker als hij achter zijn strafschop staat. Ja, maar als hij hem mist, dan zou ik echt je komend weekend je huis niet uitkomen in Ommen. Zou ik even niet het strand van Scheveningen opzoeken? Dat zou ik even... Ja. Goed. Mooi bruggetje. Dankjewel, Thomas, voor over Toto te spreken. Want laten we even kijken wat de afgelopen dinsdag werd gezegd in het prachtige item Koning Toto. Daar heb je die tokkie van zelf kicken, man. Burnley tegen Olympiakos? Ja, lijkt me makkelijk. Want? Burnley. Want? Ja, in Engeland. Ja, weet ik wel, man. Ik denk gewoon Burnley, ja. Oké. Okay. Moeten we hem daarmee helpen? En ik denk... komt goed. Olympiakos heeft eerst wedstrijd 3-1 gewonnen. Dus Burnley gaat wel even knallen. Maar Burnley krijgt natuurlijk is een ploeg die nooit doelpunten tegen krijgt. Sinds ze ene Joe Hart op het hok hebben staan, gaat het hard. Fulham scoorde de 4e. Gaat het hard? Ja. Gaat hard met Joe Hart. Was per ongeluk. En Dynamo Zagreb tegen Young Boys? Young Boys. Ja? Sulemani zit er toch nog? Ja. Ja. Dan is het de beurt aan de koploper in de Koning Toto-competitie. PAOK tegen Benfica. Daar ging je vorige keer mee in de fout, hè? Nee. Ja, toen zei je dat Benfica zou winnen, toch? Je zat niet in mijn rijtje. Want toen wilde ik was het zeggen, Jean-Paul voor mij? Let op PAOK. En ik had ook gezegd dat PAOK gaat winnen. Ja? PAOK gaat winnen, die gaat Benfica uitschakelen. Zo, oké. Okay. Goeie quote ook. En dan AEK tegen Videoton FC. Videoton heet toch nu Vidimodi FC? Of wat is het? Zoiets? Video, toch? Ja, Fido Midi. Movidi? Movidi, ja. AEK tenen. Ondanks dat de naam echt veranderd is. En dan... Jezus, dat is twee keer. Griekse verbroedering, zo. Ja, absoluut. En de laatste. Nou, dit betoog... zal ik gewoon met je meegaan? Oh, makkelijk. Ik ga gelijk spelletje bij die bovenste. PAOK tegen Benfica. En Salzburg wint van Rode Ster. Dat is dat zie ik wel gebeuren. Maar Fef, Je hoeft niet te schreeuwen. Had jij een Fiorentina shirt aan daar? Nee. Oh, dat leek even zo. Echt waar? Ja. En dat heeft hij ook. Verwarrend allemaal. Ja. Hij kon rijk worden bij Inter Milan. Nou, tussenstandje. Fef, je staat nog steeds bovenaan. Ja, nee, ik zie... Maar dat komt omdat de rest er allemaal niks van bakt. Ik zie dit zo blijven voor de rest van de tijd. Jan? Ja, ik ga vandaag proberen... En Lars en Jean-Paul mogen nu... Je hebt 10 euro van mij ingezet. Krijg je hem nog terug? Jazeker. Dan moet je even je best doen. Dan krijg je hem terug. Even jullie wedstrijden doorappen naar... Dat heb ik vanmiddag naar Broes. En dan komt het helemaal goed. We appen zo even naar Broes. Dat zullen we zo eventjes doen. Oké. Wouter? Hoi. Even die serieuze blik. Zijn er nog updates, of niet? Ja, waar ben ik? Heb ik net ook naar JP.
een fansite van Utrecht en meerdere sites melden dat er toch nog wat van gaat komen. En dat er een journalist is die aangeeft dat Bouwbeek momenteel in het vliegtuig zit. Medische keuring om 6:00 en PSG en Utrecht hebben al een akkoord over de transfer. Weet je wat nou mooi is? Dat van die Zuid-Europese landen, weet je wel. Flytracker. Al die supporters die komen ophalen. Dat ik daar dan in mijn eentje sta, weet je wel. Ja, iedereen. Waarom niet? Gewoon doen. Ja. Nee, ja, enig. Nee, maar jij zegt 6:00, hier wordt 8:00 gezegd, de keuring. Want het lijkt me ook als die nu in het vliegtuig zit, dat ze dan... Die zover, hè? Parijs. Ja. Utrecht? Rechtstreeks verbinding. Utrecht Airport. Staat hier 6:00, maar 8:00 mag ook. Groningen las ik, Hans Nijland, dat er misschien nog wel iets ging gebeuren. Is daar nog iets over te lezen? Erik Nefland? Nee, zie ik zo nog niet. Dus dat, Hugo? Hugo! Hey, wel mooi dat Tom van Weert uiteindelijk wel zijn gewenste transfer heeft gekregen. En Jesper Drost ook. Waar zijn ze naartoe, Niel? Vertel het me. Drost naar Heracles. En Tom de Heracliden, Niel. Naar? Aalborg. Aalborg, AAB. Ja. Zeker. Leuk denk ik. Ik denk, vergelijkbaar met Groningen. Is dat zo? Ja, ik denk het wel. Op welke manier? Nou, dat ze... Of alweer het voetbalter. Of heeft hij gevoetbald? Ja, goede vraag. Jij geeft zo'n overtuigend antwoord. Maar ik denk op basis van niveau. Ik denk dat verschilt niet zoveel van elkaar. Nee. Gewoon collectief niveau. Zeg maar, wat volgens mij, ja, geen idee. Aalborg, laatste seizoenen. Doen die bovenin mee? Vierde, vijfde plek. Ja, nou, hier ook. En dat is zeg maar in Nederland dan 8 tot 14. Nou, goed betoog. Vergelijkbaar. Wat vind jij van Tom van Weert eigenlijk? Vind je dat een goede spits? Ja, goed. Ik vind het zonde dat hij weg is bij Groningen. Ik denk dat hij daar prima, als hij een heel seizoen voetbalt, maakt hij er zo 10 tot 15. Ja, en voor Groningen daarvan ben ik dus echt onder de indruk. Hoeveel maakt hij er bij Aalborg? Ja. Ik denk dus hetzelfde, omdat het vergelijkbaar niveau is. Ja, okay. 10 tot 15. Denk er nog even over na. Nee, maar ik wil even nog iets beter antwoord. Nee. Jawel. Geef denk niet. Er even over na. Nou, dan vraag ik hem zo nog een keer. Want inmiddels hangt Tom Marshall. En de vaste kijkers van WK Daily herkennen nog wel. Tom Marshall was Mexico-volger van ESPN. Tom, good afternoon. Good afternoon, yeah. Thanks for having me on. Yeah, sure. What time is it now for you? 10 o'clock in the morning, so not too bad. Okay, that's good. Yeah, you can tell us more about Gutierrez, about the last move from PSV. They signed him 2 days ago, and he has a special connection, of course, what we know, with Lozano. What can you tell me about their history together? No, I mean, obviously, both come from the same club. I think one thing they share is, you know, Gutierrez has already played like 114 times in the Mexican League. He's only 23, so... I don't know, not a lot of Mexican players got the chance, but Pachuca, and we've seen that with Lozano as well, Pachuca give the younger players chances, and you can see that with how mature Gutierrez is in his play. And obviously, they've got a really good relationship together because Gutierrez plays central midfield, and obviously, Lozano is always looking to get behind the defence. So, you know, that connection, they're always... Gutierrez, when he gets the ball, he's always looking for Lozano to be running in behind the defence. Yeah, but there's also a special connection outside of the field, right? They were always roomies during trips with Mexico and Pachuca. Yeah, I mean the good friends. I think they've grown up together. I mean, you know, they both went to Pachuca. They're both not from Pachuca, so they both came out from different places in Mexico. Gutierrez is from Sinaloa and Lozano from Mexico City, and they've gone to live in Pachuca and obviously. Yeah, they've grown up together. So, and you can see that on the field as well. I mean, think that's the interesting thing. Yeah, try to explain to us how good this signing is for PSV. Signing someone who has already played for the Mexican national team, has played over 100 games in a Mexican league, and then he signs for if you look in Europe, not the biggest team, but just a smaller team in the Eredivisie. Yeah, I mean, I think it's a great signing. I mean, I don't think Gutierrez is going to have the impact that Lozano was because, you know, if you look around Europe, there's not many players like Lozano that do that thing. You know, you look like Mo Salah, Dembele at Barcelona. You know, that player that can absolutely make the difference in games, and we saw it the other day with Lozano in the Champions League. But yes. Gutierrez is much more, he sets the pace of the game. You know, he's very much, the ball goes through him and the team's playing. Unbelievably technical on the ball. Very left-footed, and you know he's never been sent off. And so I think that's a big difference with Chucky Lozano, right?
Yeah, he doesn't seem to get into too much trouble. But, you know, and he also brings goals. He's got a good left foot, and I think he scored, 17 goals. So it's about a goal every, you know, 8-9 games, which isn't bad for a central midfielder. No, I read something about that he was compared a little bit to a former Mexican player of PSV, Cuadrado. Yeah, definitely. I mean, if you look at the Mexican national team, Gutierrez is the replacement for Guardado. The only thing I would say is that, you know, Gutierrez is probably going to take a little bit more time than Guardado did to adapt, because Guardado was already, you know, so established, mature, been around Europe, and Gutierrez, obviously, you know, this is his first experience playing outside of Mexico, but obviously Lozano's going to help that a lot. And I think, you know, Van Bommel as well. Yes. You know, I imagine he speaks a bit of Spanish, so from his time with Barcelona, so I imagine that's going to be a boost. Tom, are there some questions about his ability? Because he's 23. It's when you look around, talents go like 18, 19, 20. He still plays in the Mexican league. Is there any doubts about his potential? I don't think so, no. I mean, like I said, I think there's a doubt whether he's going to make that Lozano impact in the Eredivisie. I mean, I doubt it, to be honest, because not many players do what Lozano's done. But I think it's pretty much a guarantee. I mean, I can't see him going over there in the style of the Dutch league and the technicality of it. I think Gutierrez is kind of, that's what he's made for. You know, he's very, very good on the ball. So, 100% back him to succeed. And you know, I think he's going to use this move now to be more of a permanent part of the Mexican national team. I mean, I think he's going to win a lot of caps as well with Mexico. All right, Tom. Thank you so much for your time again. Great talking to you again. And next time that a Mexican player signs here in the Eredivisie, we know. Hey, if he has anything like the success of Lozano, it might be mainly Mexicans in PSV in a few years. Yeah, no, it'd be perfect, I think, for PSV. Thank you so much for your time, Tom. And let's talk soon again. Thanks a lot. See you. Bye-bye. Ja, PSV, dus weer een Mexicaan erbij. Ik ben er helemaal vergeten jou te feliciteren. Waarmee? Dat jouw grote ster bij Ajax gebleven is. Hakim Ziyech. Ja, dat is wel mooi, hè? Dat is misschien wel het beste nieuws nog uit Amsterdam. Officieel kan het nog. Nee, dat gaat er niet meer. Nee? Nou, denk je van wel? Heb je meer informatie? Officieel kan het nog. Officieel kan het zeker. Ja. Wat zeg je? Ben je goed ingelicht? Ik ben wel goed ingelicht, ja. Ja? Ja. Oké. Okay. Nou ja, dat is toch fantastisch. Het moet blijken, als hij nou in de Champions League ook dit vasthoudt, wat hij in de kwalificaties heeft gedaan, dan is het in de winter natuurlijk vrij onmogelijk om hem te behouden. Ja. Maar ik denk wel dat het interessant was om te zien zijn vrolijkheid vanaf de start van de competitie. En ook echt, ondanks dat ik hem vorig jaar ook eigenlijk altijd wel de beste vond, dat hij toch binnen dat nog een stap heeft kunnen maken, nog belangrijker was voor Ajax. Ja, ik vond het echt fantastisch om het in deze periode te zien. En ook gewoon wel eens leuk, omdat het meestal leidt tot hele zeurderige, irritante periodes. Als speler weg wil, club wil hem ook wel kwijt. En dat dan, weet je, zoals met Sanchez toen, die niet meer wilde trainen, want die was echt klaar voor, die wilde weg. En die wist dat er interesse was. Nou heeft die matigheid in interesse van interessante clubs er natuurlijk mee te maken. Op een of andere manier hebben toch een heleboel clubs vraagtekens bij of hij het aan kan. Misschien ook als zijn leeftijd, vooral zijn bouw, denk ik. Ja, fantastisch. En ik denk voornamelijk voor supporters van andere clubs met titelaspiraties dat het heel vervelend is dat hij is gebleven. Hoe is het sentiment eigenlijk bij de supporters van Ajax? Ik bedoel, dat was natuurlijk redelijk lastig afgelopen seizoen, zeker aan het einde. Werd vaak uitgefloten, had ook zelf wat gebaartjes hier en daar natuurlijk naar de fans. Is dat nu ook gedraaid? Ja, maar ik vraag. Zolang de resultaten goed blijven, gaat het lijken alsof dat echt iets van vorig seizoen is. Dat het nooit in vraag was en dat ze geen idee hebben waar je het over hebt. Als je straks weer een keer 44 keer balverlies leidt en 20 keer op een wedstrijd thuis dat het 0-0 blijft en hij schiet twee keer in de tweede ring. Ja. Dan zijn er toch mensen, want ik heb me altijd met twijfels gesteld of het voetbal gerelateerd was of andere materie gerelateerd was. Die zullen opstaan om te gaan fluiten naar zo'n jongen. Maar nu is het goed. Op dit moment is het puur Hosanna. Ja. Het gaat nooit veranderen. Wat gaat niet veranderen? Bij Ajax. Wat? Dat uitfluiten. Ook bij elite clubs, bijvoorbeeld bij Real Madrid. Zie je toch dat sterren die week in, week uit, jarenlang presteren. Cristiano Ronaldo is zo vaak uitgefloten bij Real Madrid. Ja, maar de achterliggende gedachte is wel wat anders. Omdat
Kijk, Ramos en Ronaldo, die hebben zich ook wel uitgesproken ermee. Als je voor Real Madrid speelt en je bent niet goed, dan mag je uitgefloten worden. Dat is, weet je, dat is wel ook wel, vind ik ook wel mooi dat je dat durft uitspreken. Het slaat misschien nergens op, maar zij zeggen van, nou ja, we spelen hier, we moeten presteren, dus mag het publiek dat laten zien. Maar volgens mij is de motivatie tussen team. Daar uitgefloten worden en in de arena wel wat anders. Zou het hem zelf ook een beetje verrassen dat hij nog voetbal, dat hij nog bij Ajax voetbalt? Ik denk dat hij het al een stuk eerder een plek heeft gegeven dan dat wij dachten dat het mogelijk was. Ik denk wel echt dat hij een paar weken van tevoren al dacht zoiets van, nou ja, mocht er niet iets heel geks gebeuren, ga ik hier gewoon lekker voetballen. Maar Fef, jij zei net, er was weinig interesse of clubs twijfelden. Zou het niet ook kunnen zijn dat hij gewoon heel erg kritisch is? Want ik geloof niet dat er voor de speler die vorig seizoen toch wel echt de beste speler van de Eredivisie was, niet gewoon heel veel clubs in hem geïnteresseerd zijn. Dus zou hij niet ook gewoon kritisch zijn in zijn overweging van, nou ja, weet je, zo'n Jaan Baks die nu naar Premier League gaat, waar hij misschien heel ook... Heel snel, hè, oordelen over Jaan Baks. Nee, maar niet voor hem, maar voor een... Dat is club, niet een grote club. Maar qua formaatclub waar je mee in gesprek gaat. Dat denk ik wel, maar ik denk ook dat dat terecht is. Maar Brighton had ook geen 40 miljoen neergelegd. Nee. Ik denk wel dat je daarom ook gewoon in een soort van twilight zone komt van de clubs waar je naartoe wil, die komen niet. En de clubs die denken van, wow, dit zou fantastisch zijn. Ben je net hem in. Dat ga ik niet doen. Ja. Toch normaal dat de clubs twijfels hebben bij zich. Ik bedoel, vorig jaar was hij heel goed. Maar hij begon eigenlijk bij Ajax. Hij begon bij Ajax eigenlijk de eerste paar wedstrijden op rechtsbuiten. Was het niet helemaal goed. Ging je naar het middenveld. Maar het jaar dat zij het goed deden in Europa was hij echt waanzinnig. Maar dat was misschien nog net te vroeg. Maar nu speelt hij zijn beste wedstrijden op rechtsbuiten. Ja. Waar maar juist bijvoorbeeld in Spanje zou je toch niet hoeven twijfelen over zijn fysiek of hij mee kan komen. Hij kan in Spanje overal mee. Ja, dat denk ik ook. En dat had ik ook, als hij dan wegging, had ik het zo echt gehoopt dat hij dan daar zou belanden. En dat mag dan best een trapje lager, maar wat ik zeg, dan denk ik dat hij zelf te kritisch daarvoor is. En dan gewoon bij Ajax de man wil zijn. En ook denkt na deze fase dat hij samen met Tadić de man kan zijn. Want er zijn een heleboel mensen, denk ik, die in eerder stadion of kritisch op hem waren of aan het uitfluiten waren, die nu wel telkens zeggen, daar is wel echt de beste. Mm. Ik durf dat te betwijfelen in deze openingsfase. Ja. Afgelopen dinsdag ging je mij uitlachen over een speler die naar Turkije... Niet alleen dinsdag. Nee, dat is waar. Jij lacht me altijd uit. Over een speler die naar Turkije is verhuisd, Younes Mokhtar, want die kon zijn club niet uitspreken. Ankaragücü. Kijk hoe hij het zelf doet. Ja, Younes, goedemiddag jongen. Hey, goedemiddag. Kan je de naam van je club al goed uitspreken? Ligt niet lekker op mijn tong, man. Ankaragücü. Nee, is keurig. Nee, serieus. Niet omdat je nu live hangt, maar het is keurig. Ja, Fef, je moet ook wel eerlijk zijn. Je hebt wel Younes een keer vervloekt, toch? Begin van dit seizoen. Tegen Galla. Ja, natuurlijk. Dat was het begin waar ik niet op hoopte, natuurlijk. Nee. Want Younes, je bent goed begonnen in Turkije. Ja, klopt. Mag niet klagen, man. Nee, want hoe kan je dat verklaren? De overstap dat je die maakt naar de Super League. En uiteindelijk start je alsof je er al jaren speelt. Assistjes hier. Doelpuntje. Vorige week. Zeker. Ja, ik moet zeggen, voorbereiding hier is anders dan in Nederland. Vooral fysiek wordt er wel heel erg veel aandacht opgelegd, zeg maar, op fysiek aspect. En ik ben vanaf het begin keihard trainen, 2 keer per dag trainen, 6 keer in de week. Dus je wordt snel fit en de competitie ligt mij gewoon goed. Ja. Er wordt veel ruimte weggegeven. Ja, daar ben ik wel de speler voor die daarvan kan profiteren. Ja, want als je het vergelijkt met je rol bij PEC, is die heel anders? Hoe moeten we dat zien? Hij is een heel andere manier van voetballen. In Nederland leggen we veel meer de accenten op balbezit en goed voetbal spelen. Verzorgd voetbal van achteruit opbouwen naar voren toe. Maar hier is een beetje te vergelijken wel met moet ik zeggen, Premier League, denk ik. Gewoon veel fysieker. Voetbal gaat veel sneller heen en weer. Ja, jij hebt hem. Jij bent onze Turkije watcher en je volgt alles, je ziet alles. Nou, niet alles 90 minuten, maar ik doe mijn best inderdaad. Ik ben vooral benieuwd, Younes, je hebt natuurlijk bij Andy van der Meijden in de auto gezeten. En daar heb je verteld over wat al een beetje naar buiten was gekomen. Incidentje met de trainer van Kayseri destijds. Oh ja. De gekke meneer Tolunay. Heeft dat je nog op een of andere manier beïnvloed om deze beslissing te nemen? Dat je zei van, nou ja, ik ga het gewoon wel doen? Of... Nou, kijk, weet je, om een heel land af te schilderen op 1 incidentje, dat vond ik een beetje te makkelijk, weet je.
ik heb de mensen hier leren kennen en zijn gewoon hele lieve mensen, hele aardige mensen. Ik ben heel goed ontvangen. Ik heb hele goede gesprekken gehad, ook met mensen binnen de club. En ik ben hier nu een maandje en ik heb gewoon hartstikke naar mijn zin. Nou, dat is fijn om te horen, want het was natuurlijk een bizar incident. Jij zei het dinsdag al, hè? Ja. Uiteindelijk wilde Younes toen niet daar naar die club toe en toen kwam hij de voorzitter tegen. De airport, geloof ik. Ja, inderdaad. Waar ik heel erg benieuwd ben, jouw connectie met, ook een vriend van de show, El Kabir. Het lijkt wel of jullie jaren samen... Ja, ik moest de groeten doen, ja. Wat zei je? Ik moest de groeten doen van hem. Oké, nou, groeten terug. Maar het is opvallend, jullie spelen nu voor het eerst samen, dat jullie elkaar blind weten te vinden. Vooral hè, ga ik natuurlijk af op die goal van El Kabir tegen Galla. Ja, ja. Ja, maar goede voetballers weten om elkaar altijd wel goed te vinden. Daar hoef je niet, dezelfde tafel voor te spreken. Als je van elkaar voetballen, dan... Dan versta je elkaar op het veld en begrijp je elkaar. En hij is een slimme voetballer. Ja. Hij voetbalt in intelligentie en dat heb ik ook. Dus dan vind je elkaar wat makkelijker. Ja. Heeft het nog overwogen, want Ankerukjes is natuurlijk gepromoveerd. Maar heeft wel als een van de weinige kleinere clubs in Turkije gigantische achterban. Heeft dat ook meegewogen? Want het is natuurlijk, ja, er zijn zat clubs die Riant betalen, maar waar niemand op de tribune zit wekelijks. Precies, dat was voor mij ook wel een overweging om hier naartoe te komen. In de achterban. En de club heeft hele goede ambities. Heeft hun ambities uitgesproken. Ook, dat ook vertaald in een transferbeleid. Goede spelers gehaald. En dat dus daar met al die dingen bij elkaar. Ik gekozen voor Ankara Gücü. Want is de doelstelling voor jullie op dit moment nog veilig spelen gewoon? Is dat in eerste instantie de doelstelling in het eerste seizoen? Nee, dat gaat wel iets anders dan in Nederland. Ja. In Nederland willen ze eerst veilig spelen, maar hier willen ze natuurlijk gelijk... Europa League. Voor het hoogste allemaal gaan. Dus, we willen top 8 eindigen, dus ja. Pittig. Moet aan de bak. Ja, zeker. Hey, in ieder geval heel veel succes. Tof dat het nu wel was gelukt. Het video chatten afgelopen dinsdag lukt het niet. Nu wel. Heel veel succes dit seizoen. We gaan je in de gaten houden. En doe El Kabir de groeten van ons, jongen. Zal ik doen. Nu wil ik allemaal. Ja, rustig aan, jongen. Hoi. Hoi. Wat ik opeens zit te bedenken. Is het nou ook zo dat hij... je hoort hij dan ook ziet staan? Hij gewoon een... Nee, maar ik weet niet wat voor beeld hij krijgt. Maar dan zit Jordi, die hangt dus half aan een bar met een pilsje, een kast vol bier achter. Er zitten dan serieuze vragen over de doelstelling van... ik kan de naam nu al, ik ben het al nu alweer vergeten. Ankara Gücü. Ankara Gücü. Dat vroeg ik me opeens af. Ankara Gücü. Nou, volgens mij is hij zo wel volgende keer gaan we het aan Younes vragen. Ja, wat hij ervan of vindt. Of die dan Jordi nog serieus neemt. Ja, precies. Laten we even gaan naar Koning Toto. Jean-Paul. Ja, sorry. Gaan we met jou beginnen. Vertel. Ja, de wedstrijden die, voor Lars en voor jou. Nee, die jij gaat voorspellen. Oh, kijk, de glimlach die we nooit meer zullen vergeten op deze foto. Ja. Wie stond, even quizvraagje, naast wie stond hij op deze foto, Afif? Naast de andere Jean-Paul. Nee. Naast de andere Jean-Paul. Nee. Danielle van der Donk. Goed, klasse. Echte kenner. Goed. Instagram goed. Top Os tegen Cambuur, ja. Dan moeten we het toch gaan hebben. De Brian Smeets wedstrijd heb zo. Ik het betrouwbaar. Nou, en dat heb ik daar een bron vernomen. Dat doet echt, dat doet pijn, hè? Ja, verschrikkelijk. Maar ik ga toch voor Cambuur. Cambuur? Oké, heel goed. Ja, ik zie geen reden waarom Top Os daar thuis van gaat winnen. Oké, we noteren een tweetje. Lugo tegen Numancia. Numancia. Want? Ja, de trots van Soria. Dus die zijn goed dat seizoen begonnen. Toch? Nee, weet ik niet. Maar ik heb geen idee. Toch? Nee, ik heb werkelijk geen idee. Maar Numancia is een wat grotere naam en er staat een mooie quote op. Dus vind ik het gokje wel waard. Ja. Allereerste tegenstander ooit van Pep, hè? Ja? En daarom was de allereerste tegenstander ooit van Pep. Dus ik dacht dat 1-0 verloren. Ik denk ja dat wel. Weet het, die club waar jij nog kort geleden was. Borriello. Ik dacht Ibiza, maar... Ibiza, ja. Ja, nou ja, ja. Ik dacht Jean-Paul is vaak in Spanje. Ik moet wel even een Spaans kraker voor hem kiezen. Oké, twee keer een tweetje. Dan gaan we door met Jan Bavink. Goeie foto, klasse. Ja, persfoto heb ik FC Twente tegen Rode JC. Zo, dat is een kraker gelijk. Rode JC. Oh, waarom? Wat er geld verdiend moet worden, Niel. Oké, prima. Niet verrassend, uit jouw mond. Nee. Fortuna Sittard tegen Jong FC Utrecht. Hij heeft al genoeg aan. Of tegen FC Utrecht, sorry. Tegen gewoon FC Utrecht, ja. Ja, dat is de echte Eredivisie. Ik zie de quote van Utrecht niet. Kan je even die... 1,92. Oh, als het 1,92 is... Dat betekent mensen dat je voor elke euro die je inlegt, krijg je 1,92 terug als Utrecht een besluit te winnen. Maar wat doe je ook, twee keer een tweetje? Ja. Oké, heel goed. Team Limburg. En dan, jawel...
de laatste. God, weer met die foto. Wat is het verhaal van die foto, Lars? We zullen een keer op een waaierige dag... Misschien moet je de microfoon gebruiken, dat de mensen thuis je ook kunnen horen. Ja. Hallo. Nee, we zullen een keer op de sportpark De Heikant, hè, bij Achilles was dat. Oké. Okay. Was je toch in 1 week 24 keer bij Achilles? Zo, dat is niet kan je hem iets hoog houden, dat de mensen echt je kunnen horen? Maar is het ging zelfs naar trainingen van Achilles. Ja, dat was het helemaal het hek van maar goed, we gaan naar Brompajakarnia tegen Malmö. Wie heeft deze gekozen? Ik niet. Ik niet. Maar wat denk je? Malmö. Is de oude club van Guidetti, hè? Ja, inderdaad. En dan FC Emmen, Reuven Niemeyer tegen de Graafschap. Ja, ik heb deze gekozen natuurlijk. Daar is toch een Super League kraker in de Eredivisie. Wil je eerst even... Ja, jij gaat een hulplijn. Ik zie de angst in je ogen. Even? Nee, we gaan even bellen. Nee, we gaan niet bellen. Wat zet Nederland in? Oh. Nee, dat is een andere hulplijn. Oh, sorry. Nederland in? Oh, moeilijke wedstrijd hoor. 44% denkt FC Emmen. Oh. 34% denkt de Graafschap. 22% denkt een gelijkspelletje. Lars, heb je wat aan deze hulplijn? De cameraman zegt Emmen. Ja, maar ik zeg, ik ga mee met het minste percentage. Ik denk een gelijkspel. 2-2. Oké, okay, dus je hebt een tweetje en een x'je noteren voor jou. Malmö en een gelijkspel. Ah, heel, staat genoteerd. Prima. Hopelijk dat je het een keer goed hebt, Lars. Hebben we eigenlijk nog... Trouwens, Feffi. Ja? Jij was ook altijd goed in wedstrijden voorspellen. Zeker. Zeker tijdens de EK Daily. Laten we even kijken. We zijn weer terug bij onze favoriete geit. Die gaat voorspellen of het Frankrijk of IJsland wordt. Ja, weet ik. Jordi. Hoe denk je erover? Ze vertelde me net dat ze gek is op voetbalsprookjes. Dus ik denk dat ze voor IJsland gaat. Oké. Okay. Als ik vandaag weer de aandacht weet te krijgen. Ik denk dat ze weer een Turks duwtje nodig heeft. Turks zet je in de rug. Lange arm van Fev. Kom op. Kom op. Let's go. Nog één keer. Ja. Ja. Ga je brood pakken. Oh, ze heeft concurrentie van de kip. Ik heb weet gewoon dat de cameraman haar een kant opduwde. Dan moet ik echt geld in gaan zetten op IJsland. Ironisch ook een Franse haan die voor IJsland kiest. Ja. Want die was er eerder bij. Kijk nou. Oh nee, kijk, hij gaat terug naar Svaarland. De haan kiest voor Frankrijk. En dat was de laatste. Ja. Ga je ook daadwerkelijk inzetten op wat Adele gekozen heeft voor ons? Ja. Ik denk het ook wel. Ik heb er een goed gevoel bij. Ja, dit was een van de leukste draaidagen die ik in deze 3,5 jaar heb meegemaakt. Wat is er met Adele gebeurd? Nee, dat was volgens mij alleen de eerste dag goed. En daarna ging het al eigenlijk continu fout. Ja? Ja. Maar ze gingen ook eigenlijk... Het was heel slecht gedaan, want we hadden twee stukken brood en vlaggen neer. Maar het ging gewoon consequent naar dezelfde kant toe. Dus ik hoorde ook we hadden iets meer moeten beïnvloeden. De cameraman gaf ook wel eens hier een setje richting de geit, toch? Welke kant de geit op moest? Nee, ik zelf. Omdat ze wilden vaak niet beginnen met lopen, maar... Het was een hele leuke dag met Stefan voor ons twee, maar het voegde niet veel toe aan EK Daily. Ja, heel goed. Mensen vinden het ook heel leuk om dit weer te... Eén van je hoogtepunten, Feffi. Ja, dankjewel. Toch? Ja, nee, zeker. Samen met... Ja, sowieso heel EK Daily wel. Samen met de boot in. De boot in? Die jongen met die lange jas aan. Ja, ik weet niet. Ik had het best bekeken. Heel misschien gaan we daar ook nog later over hebben. Oké. Okay. Maar dat was ook jouw hoogtepunt dat je een keer iemand hebt opgehaald, toch? Bij EK Daily. Een gast. Doe dit nou niet. Daar zijn geen beelden van, denk ik. Goed, laten we even doorgaan. Je hoort weinig over hem. Kan geen toeval zijn. Over wie? Ja, Guillaume heeft het wel echt... Belgische voetbaljournalistiek heeft hij echt overgenomen. Laten we eerlijk zijn. Mm. Absoluut. Nee, is ook zo. Ik wil even Aviv. De Spaanse markt is ook nog open. Verwacht je nog dingen de komende... Mercado. Nee, ik verwacht... Nee, ik verwacht eigenlijk niet zo heel veel. Bij Barcelona had heel lang aangekondigd dat hun transfermarkt nog open was. Ja. En dat ze altijd nog zouden kijken naar een mogelijkheid of naar een optie binnen de markt om selectie te versterken. Maar dat was eigenlijk het geval van mocht Rafinha vertrekken. Ja.
Dan gaan we hem opvangen met wellicht een andere middenvelder. Maar uiteindelijk is, als je kijkt naar de markt, is Rafinha de beste optie. Doet hij niet? Kijk, nu kan heel Nederland je hele verhaal over Barcelona goed horen. Ja, en als je kijkt naar Real Madrid, die hebben gisteren de opvolger van Cristiano Ronaldo gepresenteerd. Nieuwe drager van nummer 7, Mariano Diaz. Ja. Komt bij hun uit de eigen jeugdopleiding. Oh, we hebben het er dinsdag over gehad. Er was natuurlijk een apart verhaal. Zou naar Sevilla gaan. Hè? Ja. En uiteindelijk heeft Madrid het bot gematcht. Het bot gematcht en ze hebben hem nu binnengehaald. Maar hij mag nu dus met nummer 7 spelen. Er ligt natuurlijk wel veel druk op hem, Jean-Paul. Als je dan met 7 als opvolger gaat. No pressure inderdaad. Ja, en het is natuurlijk een totaal ander type. Dat scheelt wel. Hij wordt dus niet echt de directe vervanger in de zin van... ze lijken niet eens op elkaar qua spel, weet je wel. Dus dat scheelt wel. Maar het is wel een heilig nummer geworden inmiddels. Veel belangrijke vraag tussendoor. Over Ronaldo. Waarom ging Lyon in eerste instantie akkoord met de onderhandelingen met Sevilla? Waarom staan zij open? Want ze hebben nu zelf, volgens mij, pissen naast de pot. Want Dembele, Celtic blijft weigeren. Ja, maar ze hebben natuurlijk wel afgelopen jaar, toen begon Memphis in één keer goed te manifesteren als jongen in de punt. Weet je wel, ze speelden vroeger, of tenminste tot vorig jaar eigenlijk, speelden ze echt klassiek 4-3-3. Ja, en met Traoré vanaf de rechterkant, Memphis vanaf links, Mariano in de punt. Toen op een gegeven moment, toen zijn ze gaan experimenteren, ik geloof dat Mariano de twee wedstrijden niet was, geschorst of geblesseerd, ik weet niet meer precies. En zijn ze dus gaan spelen met Fekir heel kort op ze, weet je wel. Want eerst was dat toch wel een risico om met 4-3-3 en daarin Fekir te spelen, weet je wel. Dan, 4 voorin. Juist, Fekir erbij, precies. Ja. En op een gegeven moment werd dat dus meer een 4-2-1. Nee, ik zeg het verkeerd. Maar in ieder geval gingen ze dus met twee spitsen spelen, Fekir kort achter. En een van die twee spitsen was Memphis, die andere was Traoré. Dat ging fantastisch. Toen was in één keer van de een of andere dag Mariano overbodig. Dat is natuurlijk een beetje gechargeerd. Ja. Maar ze hebben wel laten zien dat ze het ook prima op die manier kunnen. Dus als er dan een goed bod komt, ja, dan kan je zomaar akkoord gaan. Ja. Ik vond magisch. Over Ronaldo gesproken. De hoofdrolspeler gisteravond. Ja. Bij de loting. Zonder zelf in actie te komen. Wat vinden jullie daarvan? Kwam hij opdagen bij de uitreiking van Speler van het Jaar? Dat tekent toch wel een beetje Cristiano Ronaldo. In zijn gehele gedurende carrière. Dat hij, wanneer hij het mannetje is en wanneer hij een prijs wint, dan is hij er altijd. En dan met kreten en... Hij won hem toch en whatnot. Nee, Modric. Nee. Modric is de best. Ja, beste aanvaller. Ja, maar dat is uiteindelijk ging het Ronaldo ging het uit over beste speler. De beste speler. En dan, mooi nieuw. En dan wint hij hem niet en dan komt hij niet opdagen. En er was ook een verhaal dat Nedved en volgens mij Marotta, die hebben een helikopter genomen vanuit Turijn naar Monaco. Omdat ze ervan uitgingen dat Cristiano meeging, maar die heeft... Een paar uur voor de ceremonie heeft hij afgezegd. Maar wist Cristiano dat hij niet zou winnen? Ja. Ja, maar Wietse van de Groot zei het al. Wietse van de Groot deed het commentaar gisteren bij de loting op Ziggo. Wietse wist het voor Cristiano. Nou, dat denk ik niet. Maar Wietse begon al... Het duurde heel lang en het werd gerekt. Het werd gerekt. En wij zaten hier te kijken wat gebeurt er. Toen zei Wietse op een gegeven moment... Ja, er is een beetje consternatie. Want Ronaldo schijnt ook niet te komen. Is er niet. Schijnt niet te komen. Maar is het gek als je daar niet komt opdagen als je niet wint? Wat zeg je? Als het van tevoren bekend is wat de prijzen zijn. Ja, het is niet heel netjes richting de andere genomineerden, denk ik. Want dan zou dus elke keer alleen de winnaar opkomen dagen. Mag ik even een voetbalinhoudelijke discussie aansnijden? Ja. Wat vinden jullie ervan dat Modric speler van het jaar wordt? Heeft hij nou echt zoveel meer laten zien dan in andere jaren? Nee, maar het is nu meer dan naar bepaalde spelers. Nou, het is meer op de voorgrond geweest. Het is gewoon echt het momentum. Het momentum, gewoon een maand na het WK dat je... Dat je in het WK-finale dus hebt gehaald, net Champions League hebt gewonnen. Ja. Er is een beetje... Dat is precies mijn punt. Dat. De beste is altijd toch ook een beetje een prijsje van... Oké, dit is geen gouden bal. Dit gaat echt naar de beste speler van het jaar. De best of the rest. Het is ook een beetje sneu eigenlijk. Ja. Wat zeg je? De redenatie is toch een beetje sneu. Dat als je zeg maar niet wint. Ja. Ik denk dat we afgelopen seizoen met z'n allen vrij objectief kunnen beslissen... dat Salah de beste voetballer was die we hebben gezien over de Europese velden. Nee. Wie dan? Messi. Wie? Messi. Oké, dan niet met z'n allen. Dus niet met z'n allen. Nee, niet met z'n allen. Maar we zijn het er wel over eens dat Modric... We hebben niet allemaal het hele jaar onze mond vol gehad over Modric en zijn fantastische spel. Kijk, Modric is een geweldige speler. Dat laat hij in principe al jaren zien. Eerst bij de Spurs en later bij Real Madrid. Maar het is toch niet zo dat hij dit jaar echt iets dusdanig extra's bracht... dat je zegt van, nou,
Die Modric staat wat, partij boven. Ja, wat, even trouwens, wat ik wil nog even iets dingetje over gisteravond over Salah en Ramos. Wat vond je ervan? Geen idee. Geen nieper. Hij staat achter hem. Kun je het even zien? Even een screenshotje hebben we ervan gehangen. Ramos wist precies wat hij deed. Ja, nou, we hadden hem net klaarstaan. As usual. Dan komt hij er. Gaan we, gaan we skypen? Ja. Gaan we skypen met Ramos? Ja. Ga niet skypen met Ramos, maar... Dat, voor, ja, dat is een beetje wie Ramos is. Nee, maar dit is... Wat vind je ervan? Wat vind je ervan? Nee, je kan ook zeggen, Niel, hey, beste Niel, ik heb hier gewoon geen mening over. Ik ben daar redelijk neutraal in. Oké. Okay. Maar ik moet zeggen, die persconferentie die hij gaf en met die shots naar Klopp toe. Het is een beetje makkelijk, het is voor de bühne en dat is prima. Hij is gewoon een hele goede verdediger, maar voor de rest, zijn karakter erbuiten is niet je van het, maar zo be het. Maar hij krijgt hem toch ook niet als karakter? Huh? Hij krijgt hem toch ook niet als karakter? Nee, daarom. Nee, daarom. Ja. Nee, maar dat je dit camera bewust doet. Leuke dat, jongen. Fijne jongen. Nee, maar ik wil nog even terugkomen op het feit dat Modric hem wint en Cristiano. Want ik denk eigenlijk dat dit een beetje het begin is van het einde voor Cristiano en individuele prijzen. Dat heeft ook een beetje te maken met de invloed die Florentino Perez uitoefent. Eigenlijk op de grote sportkranten en de grote zoals Marca en AS. Die constant, ook in Spanje, een beetje de opiniemaker zijn. En de Cristiano Ronaldo steeds naar voren schuiven als de beste. En ook echt campagne voeren sinds vanaf augustus. En nu Cristiano er niet meer is het heel makkelijk. Dan is het gewoon de next, horen the we next niet, the best. Horen we hier niet gewoon een complottheorie van een Barcelona supporter? Nee, zeker niet. Nee. Goeie vraag. Het is gewoon van de Spaanse voetbalexpert. Oké. Klinkt erg complotterig namelijk. Inmiddels is Pieter Zwart binnengekomen. En ik zag een tweetje van oude FC afkikkerman Peter van Vliet. Dat je bent toegetreden tot de hoofdredactie van Voetbal International. Dat weet Peter meer dan dat ik weet. Oh, oké. Ja. Nee, ja, ik... Nee, de laatste keer dat ik in het colofon keek, was dat niet het geval. Dus, oké. Okay. Nou, de colofon, mooi. Kan ik je feliciteren. Het bestaat nog. Godverdomme, dat heb ik lang niet gezien, zeg. Nee? Kijk je nooit in het colofon? Ik vind het wel mooi. Nee, dat weet ik nog van. Het mooiste gedeelte, man. Ja. Maar nou, dan nog geen felicitaties. Maar wel twee heerlijke artikelen van de week bij VI Pro. Meer dan twee zelfs, denk ik. Maar twee die we uit gaan lichten. Twee die we uit gaan lichten. Ja, eerst over Frenkie de Jong. We hebben het eerder in de show over gehad. Moet hij gaan starten? In het Nederlands elftal volgende week tegen Frankrijk. Wat vind jij? Hangt ook een beetje vanaf hoe we gaan spelen. Maar nou, wij hadden het idee 5-3-2. En dan was de grote vraag. Misschien kunnen we weer even voorzetten de selectie van het Nederlands elftal. Met welke middenvelders je dan gaat opereren. Hier heb je hem. Ja, maar dan gaan we hem ook echt als middenvelder zien. Ja. Oké. Okay. Jij mag hem ook als verdediger, als jij hem denkt... Ga door. Asset TV, dat lijkt wel Call TV tegenwoordig. Wat is dit? Niet doen. Ja, inderdaad. Niet doen. Maar dit hebben we al een paar keer besproken. Oh, sorry. Maakt niet uit. Waarom maar heeft Pieter, hoe zie jij hem? Ja, de keren dat ze 5-2 gespeeld hebben, was het altijd met de punten achter. Ja. Er speelde vaak Prupper. Dus ja, dan tweede voor. Normaal gesproken dan Wijnaldum. Strootman. Of ja, Wijnaldum natuurlijk. Maar die speelt eigenlijk ook op 6 tegenwoordig bij Liverpool. Wijnaldum. En ja, eventueel zo dan Frenkie de Jong. Maar als ik jou vraag, hoe zie je Frenkie de Jong het liefste? Vind ik best wel lastig bij Frenkie de Jong. Omdat eigenlijk zou hij beter moeten zijn als hij dichter bij het doel speelt. Maar tot nu toe vind ik hem eigenlijk niet beter als hij dichter bij het doel speelt. Dus dan vind je hem beter centraal achterin? Misschien wel. Maar ik denk uiteindelijk dat als hij ver wil komen in zijn carrière... Kijk, de positie die hij nu vervult centraal achterin, dat bestaat niet buiten Nederland. Dat kun je alleen in de Eredivisie doen. Ja, absoluut. Dus ja, uiteindelijk zal hij verder naar voren moeten gaan spelen. Maar dat vraagt ook wel iets van zijn speelstijl. Namelijk dat hij eigenlijk dingen in minder handelingen moet gaan doen dan dat hij nu doet. Ja. Zou hij niet echt een pure verdediger kunnen worden? Dan wel met die extra kwaliteiten van het voetballen. Maar hij is groot, hij kan aardig koppen. Groot? Groot, hij kan aardig... ga ik even factchecken inderdaad, maar hij kan aardig koppen in mijn ogen. Hij wint wel veel duels. Hoef je niet groot voor te zijn, weten van Brian Linssen. We vonden hem in grote wedstrijden ook wel sterk in de duels. Zou hij dat überhaupt kunnen? Nou ja, ik denk op termijn misschien wel. Maar dan haal je wel een deel van zijn wapens ook weg uit zijn spel. En ik weet niet of hij puur als centrale verdediger... 1,80 meter. Hij wint dus wel heel veel duels. Ja. Dus dat is, als hij eruit blijft, dan kan hij dat wel. Maar ik denk uiteindelijk dat hij moet het uiteindelijk op het middenveld gaan doen. Ja, maar dat is ook eigenlijk spelers die tegen hem hebben gespeeld of met hem spelen die zeggen... Ja, het is eigenlijk als hij op het middenveld en hij kan naar voren toevoetballen, dan maakt hij ook echt het verschil. Ja, maar dan moet hij wel gaan doen. Ja, ja, oké. Okay. Maar je hebt het deze week over geschreven. Frenkie de Jong en Ajax de Dynamo Kiev moesten bestrijden. Ja.
Ja, eigenlijk na afloop. Dus ja. Dat is altijd makkelijker. Maar nou ja, dat ben je inmiddels ook achter, toch? Dat die artikelen makkelijk zijn afloop. Ja, nou ja, vooraf zaten we ook niet helemaal verkeerd met dat Tsigankov de enige was die een beetje kon voetballen daar. Nee. En dat Ajax het op zich moest kunnen hebben. Maar ja, ze hadden het in de openingsfase natuurlijk een beetje moeilijk. Dan gaat zo'n tegenstander die gaat druk zetten. En in het geval van Dynamo Kiev doen ze dat vaak met de 10 naast de spits. En dan de buitenspelers die een beetje tussen de back en de centrale verdedigers gaan staan. En redelijk snel kwam eigenlijk Frenkie de Jong uitzakken tussen die twee centrale verdedigers. Waardoor die backs verder naar voren konden schuiven. Het was niet meer te belopen voor die buitenspelers van Kiev. En dan krijg je de grote Ajax-rondo. Dat was eigenlijk de kern van wat er gebeurde, denk ik. Als je hem zo ziet spelen, hè, tegen Dynamo Kiev, denk je dat hij ook het verschil kan maken voor Ajax in de Champions League? Of is daar de tegenstand dan weer nog iets te groot voor hem? Nou, dat wordt voor hem de uitdaging. Ja. Want ja, eigenlijk, hij wordt op dit moment vaak niet echt getest. En hij kan het vaak, heb je een beetje het gevoel, ja, op 80%. En ja, wat ik zeg, hij vaak voor een balbehandeling, ja, doet hij vaak in 6-7 balcontacten. Waar je uiteindelijk, als je op een hoger niveau komt en de ruimte voor de kleider, zal hij dat op een gegeven moment in 2-3 moeten doen. Ja. Maar heeft dat dan met hem mee te maken dat dat nu eenmaal in zijn spel is geslopen? Of dat hij gewoon niet altijd getest wordt? Ja, ik denk dat hij niet altijd getest wordt. En dat als hij getest wordt, dan wordt het de vraag van, hey, kun je dan ook sneller? Ja. Of is dit jouw spel? Ja. En ja, dat wordt voor hem de grote uitdaging. En dat is ook heel moeilijk in te schatten van, ja, kan hij uiteindelijk die volgende stap gaan zetten? Ja. Nou, het wordt sowieso interessant te zien met Ajax nu weer in de Champions League. Dat geldt ook voor PSV. Daarover hebben jullie ook op VI Pro een heel verhaal geschreven. Hè? Dat, ja, nieuwe contouren van Mark van Bommel duidelijk zichtbaar worden. Hoe is dat eigenlijk voor Taco? Hij heeft natuurlijk met Mark van Bommel gewerkt. Maakt dat het artikel ook wat makkelijker voor hem te maken? Dat hij nog meer weet van zijn werkwijze? Deels wel, denk ik. Kijk, het is altijd fijn als je weet hoe een trainer denkt en wat een trainer uiteindelijk wil met zijn ploeg. Ja. Dan kun je makkelijker interpreteren wat er op dat veld aan het gebeuren is. Dus in die zin, ja, kan dat gewoon helpen dat hij goed weet ja, wat Mark van Bommel wil en waar hij voor staat als trainer. Ja, dus dat is hoe het überhaupt werkt met clubwatches. Ja, je zit in die club en je weet wat er binnen die club gebeurt. En dat helpt het om te interpreteren wat er ook op het veld gebeurt. Wat zijn nou de belangrijkste punten als we kijken naar de werkwijze van Bommel? Ik denk dat de belangrijkste punten zijn dat die buitenspelers die is hier op een andere manier gaan gebruiken. Dus die spelen onder hem echt aan de binnenkant. Ja. Allebei. Pereiro is echt als nummer 10 terechtgekomen. En om dat te doen heeft hij er twee pure controlerende middenvelders achtergezet. Die echt vanuit de positie spelen. Nou, dat geeft dan weer die backs de gelegenheid om hogerop te spelen. En ze zijn ook anders gaan verdedigen. Onder Cocu was het vaak mandekking. En dan ook wat verder terug op eigen helft. En nu met Van Bommel spelen ze verder naar voren. En vanuit de zone. Dus ze zijn echt op een totaal andere manier zijn ze gaan verdedigen. Ja, ze hebben natuurlijk twee fantastische backs, juist voor dit systeem, met Angelino en Dumfries. Als ze nu zo'n Gutierrez dan binnenhalen, dat is dan als een van de twee controleurs, neem ik aan. Ja. Pereiro is onomstreden in Eindhoven op dit moment. Ja, zeker. Maar die hadden ze ook wel nodig, omdat Rosario en Hendricks waren wel twee van heel erg dezelfde types. Ja. Allebei ook niet echt in staat om het spel te versnellen. Maar als je dan een Gutierrez erbij hebt, ik ken hem niet heel goed als voetballer, maar wat je over hem hoort, is dat toch meer een creatieve speler. En die zal dan meer een soort van pendelaar worden naast Hendricks, die af en toe ook bij kan sluiten en met passes de opbouw kan versnellen. Dus ik denk dat dat een hele logische toevoeging zou zijn aan die selectie. Ja, tot dit moment ook de speler in Mexico met de meeste passes op de helft van de tegenstander. Ja, ik zag het. Jullie hadden dat getweet, toch? Ja, zeker. Opta, fantastisch bedrijf. En hij creëert inderdaad ook veel, maar veel daar ook uit standaard situaties. Het is natuurlijk de vraag waar hij bij PSV moet aansluiten daarin in de rij. Maar het is wel dus iemand die creatiever is dan Hendricks en dan Rosario. Dus dat is wel positief voor PSV. Ja, maar ik denk dat Hendricks ook wel onomstreden is in dat opzicht, toch? Dat ze gewoon denk met Hendricks wel, en Gutierrez gaan spelen. Als we kijken, want we hebben het aan het begin van de uitzending gehad natuurlijk over de loting van PSV. Hè? Een hele moeilijke loting. Zie jij nu onder Van Bommel ook mogelijkheden om desondanks wel te overwinteren in Europa? Ja, we hebben ze natuurlijk gezien bijvoorbeeld tegen Valencia in de voorbereiding. Ja, ik vind dat altijd, want ik zag het ook ergens anders, maar ik vind dat altijd lastig, omdat het puur de voorbereiding is. Nee, klopt. Maar wat je daar wel terug zag is, ze hebben natuurlijk in Nederland eigenlijk continu de bal gehad en in Europa ook. Ja. Maar je ziet wel dat als ze een langere periode niet de bal hebben, dat Van Bommel wil dat ze op eigen helft terugzakken en dan eigenlijk rond de 16 gewoon een ruimtes klein maken, zoals we ook met Australië gespeeld hebben. Een beetje naar de stijl van Atletico Madrid. En dat zullen ze moeten gaan doen om stand te houden tegen dit soort teams.
Ja, en dat wordt natuurlijk een enorme uitdaging. Ook omdat je niet echt veel tijd hebt om er echt mee te testen. Want in Nederland kom je gewoon niet vaak in die situatie. Word je maar een paar keer per seizoen getest in de topwedstrijden. Ja, en dan zul je af en toe in die situatie terechtkomen. Dus ja, dat gaat heel lastig voor ze worden. Ook omdat ze niet op die manier gewend zijn om te verdedigen. Maar als ze dat goed doen, dan heb je misschien een kans. Mis je dan niet wat snelheid met Luc de Jong als centrumspits? Luc de Jong heeft die snelheid niet, maar het fijne van Luc de Jong is natuurlijk wel dat hij ballen kan vasthouden voor die spelers eromheen. Hij heeft het natuurlijk ook wel heel goed gedaan in de afgelopen wedstrijden. En je hebt natuurlijk wel juist die snelheid en diepgang met Bergwijn en Lozano. Ja. Ik denk dat er niet veel teams in Nederland die zoveel diepgang hebben, die zo goed zijn ook in de omschakeling bij balbezit, als dat PSV dat op dit moment is. Nederlandse verdedigers die ook wel eens tegen Lozano en Bergwijn zijn, die zeiden, je ziet natuurlijk wedstrijden van PSV en dan zie je hoe snel ze zijn, maar als je pas echt tegen ze speelt, dan... Ja, ze zijn gewoon onhoudbaar. Ja. Zeker voor de Nederlandse Eredivisie. Daar hebben we het afgelopen dinsdag over gehad. Dat PSV natuurlijk heel veel geld in de winterstop heeft uitgegeven voor een andere spits. Maxi Romero. Weet je daar meer over? Of overval ik je nu totaal? Wat voor spits dat is? Ik weet er een beetje wat over. Sleeman Öztürk heeft hem een keertje uitgelicht in de VE Scout. Maar ja, hij heeft een hele slepende blessure heeft hij op dit moment te pakken. Ja. Maar ja, het is meer een meevoetballende spits. Die inderdaad ook wat snelheid heeft. Een beetje een individuele actie heeft. Alleen, volgens mij is die blessure redelijk... Hij is nu op de terugweg, toch, bij Jong PSV? Weet ik niet. Maxi Romero, volgens mij wel. Niemand die hier Jong PSV goed volgt? Nee. Kijk, heeft gespeeld, hij heeft wel zegt weer gespeeld, Thomas. Maar volgens mij was Lars? Er weer een terugslag of zo. Jij volgt de keukenkampioen-divisie, toch? Zeker. Maxi Romero? Heeft gespeeld. Ja, wat wil je... Nee, of hij op de weg terug is, speelt hij 90 minuten? Scoort hij aan de lopende hand, band? Nee. Dus voorlopig hoeven we hem niet op hem te rekenen als alternatief voor Luc de Jong? Nee. Okay, sorry, ik zal je niet meer storen met AZTV kijken. Ja. Maar even, we hebben het net over Galatasaray zoekt. Moet nog een spits. Ten Hag wil graag nog een spits. Maar dan is PSV toch ook een hele krappe zet in de spits. Absoluut. Ja, denk ik ook. Ja, je microfoon staat uit. Mijn microfoon staat uit. Maar Jan vroeg of PSV ook niet heel... wat zei je eigenlijk? Krap in de spits. Krap in de spitsen zitten, ja. Als Romero niet fit is, dan wel. Maar ja, ze hebben heel veel geld voor jongen betaald, dus die zou ook wel wat kunnen. Dus Jan, het is oké. Okay. Van Nistelrooy zit er nog, Luc Nielis toch? Nee, oké. Okay, Luc Nielis niet meer, die zit bij VVV, Sjepal. Dankjewel, Woetroef, voor deze... Ja, precies, die moet ze weer... Het kan nog, hè? Maar we gaan het zo meer over hebben. We gaan nu eerst naar Milaan, want daar hangt... Aaron Dekkers. Kijk, als je Milaan zegt, dan zeg je tegen Feffi Aaron Dekkers. Heel goed, Feffi. Oh, die wilde alleen zeggen dat is Aaron Dekkers, dan meer wilde hij niet zeggen. Nee, je zegt Aaron Dekkers. Heel goed. Branden los vanavond Milan-Roma. Wat kunnen we verwachten? Gaat Milan zich herpakken? Ja, dat is natuurlijk de grote vraag. Dank je. Gattuso is er in ieder geval van overtuigd dat het gaat lukken. Sander Jongman waarschijnlijk ook. Maar ik een stuk minder. Okay. En dat vind ik het belangrijkste. De 3-3 tegen Atalanta van de week. En zij zullen zich willen revancheren. En daarnaast zal ook Karsdorp vandaag in de basis spelen. Dus dat is natuurlijk voor ons Nederlanders ook heel mooi. Wat gebeurde er in die wedstrijd bij Milan tegen Napoli? Ze hadden het redelijk onder controle en toen ging Napoli iets meer druk zetten en toen waren ze het helemaal kwijt, want ze kwamen niet eens meer van eigen helft af. Ja, klopt. En ik denk eigenlijk dat het probleem van Milan nog steeds is wat Clarence Seedorf, ja, wat is het nu alweer, 5 jaar terug toen hij trainer was. Altijd als ze een goal tegenkrijgen of er gaat ook maar iets verkeerd, dan is de mentaliteit van de spelers meteen zoek. En verliezen ze eigenlijk onnodig wedstrijden. Of geven ze zoals deze keer zelfs 2-0 uit handen. Ik ben zo benieuwd, hoe staat Gattuso er in Italië op? Want Sander was hier van de week en toen hadden we het erover. En dan wilde hij eigenlijk een sneer aan het bestuur geven door Bakayoko af te breken. Maar het is gewoon een belangrijke speler die is gehaald. Ja. En die er na 1 wedstrijd een soort van opgeeft voor je eigen hachie als trainer. Ja, dat klopt. Hij kwam daar gisteren zelf in de persconferentie ook meteen op terug. Hij gaf aan dat de mensen hem verkeerd hadden begrepen. Dat het absoluut niet de bedoeling was om hem af te branden of de Milan direct kritiek te geven. Maar wat was dan zijn reden? Hij zei, het is mijn keuze geweest om in te laten vallen voor Bilja. Hij had daar nog nooit gespeeld. Dat was pas de eerste keer. Dus het was duidelijk de fout van Gattuso zelf. Jij kan goed Italiaans. Wat, ja. Is zijn excuus terecht of heeft hij het wel gewoon gezegd? Ja, hij heeft het wel gewoon verkeerd gezegd.
Het is niet dat de media er een hetze van heeft gemaakt. Ik denk dat hij zelf gewoon heel erg boos was en vanuit daar het verkeerd heeft gezegd. Ja goed, en daarna heeft hij het snel op deze manier terug willen nemen. Maar ja, het is in principe te laat. Ja, dus er staat een vraag deze week in de FC Afkikken voetbalpool over een Nederlandse combi op het veld. Hier zien we hem. Nederlandse combo met Karsdorp en Kluivert bij Milan-Roma. Dus staan ze vanavond allebei tegelijk op het veld in Milan. Wat denk je? Ik denk zelf van niet. Ik denk dat alleen Karsdorp vanavond zal spelen. Maar komt er op een gegeven moment dat Kluivert gaat invallen? Dat natuurlijk wel. Dus dan ik kijk even naar Woetroe, de maker van de voetbalpool. Jazeker, dan moet je een jaar invullen. Rekenen we goed. Oké, heel goed. Nou, mooi. Dus Karsdorp in de basis en Kluivert invallen? Ja. Oké. Okay. Als we een voorspelling mogen uit jouw mond voor deze wedstrijd? Ja. Ik zelf kies voor een 2-2. Prima. Lekker. En dan weer dat Milan het uit handen geeft, een 2-0 voorsprong? Ja, nee, ik denk 1-0 Roma, 1-1 Milan, 2-1 Milan en 2-2 Roma. Nou, als dit klopt, moet je het wel even loszetten. Maar Aaron, ik ben vooral benieuwd... En anders moeten we gewoon weggooien. Anders nooit meer terugbellen. Aaron, ik ben vooral benieuwd. In Nederland zijn ze er nogal van overtuigd. Of tenminste, vinden ze dat PSV gewoon zich moet uitspreken over een potentiële overwinning op Inter. Wat vind jij daarvan? Is PSV van kaliber? Ja, ik hoorde het in het begin van de uitzending van jullie. Ik ben het ermee eens dat PSV zeker een kans heeft tegen Inter. Afgelopen zondag werd Spalletti bijvoorbeeld al helemaal gek. Ik kwam hem voor de persconferentie toevallig nog tegen. Hij stond echt helemaal te ijsberen. Niemand durfde wat tegen hem te zeggen. Dus er is weer heel veel stress bij Inter, zoals gewoonlijk. En PSV maakt zeker een kans. Nou, eigenlijk wat iedereen in Nederland ook zei, hè? Ja, nee, bravo. Het is fijn om ons gelul een beetje bevestigd te zien door iemand die er echt verstand van heeft, toch? Nee, altijd. Ja. Ik stel ook alleen maar vragen over dingen die ik zelf heb geroepen. Ja. Hey, Aaron, dankjewel. En hopelijk kunnen we het loszetten, die 2-2. Dan is Fef ook blij. Dankjewel, Aaron. Yo, bedankt. Succes. Hey Pieter, we hebben het heel veel gehad over transfers deze uitzending. Wat is nou voor jou de mooiste transfer in Nederland? De mooiste transfer in Nederland. En wat is het mooiste? Nou, dat jij denkt... Nou, waar jij het vrolijkst van wordt. Ja, echt een mooie transfer. Kijk, als je dan gisteren voor het eerst de gerucht hoort... bijvoorbeeld Furlan naar Nita naar Willem II... Ja, dat denk je. Oh, dat is grappig, opmerkelijk. Ik ben benieuwd hoe die jongen het daar gaat doen. Dus dat is dan de eerste die in mijn hoofd te binnen schiet. Maar er is deze zomer natuurlijk best wel veel gebeurd in Nederland. Er zijn heel veel spelers teruggekomen. Zoals Nesi, die in één keer weer terug is bij ADO. Ja. Eusbilic ook bij Willem II. Er zijn best wel een paar opmerkelijke transfers. Is dat een nieuwe trend dan die we zien? Dat soort jongens dan toch terugkeren naar de Eredivisie? Ja, ik weet niet of je dat direct een trend... Te snel om een trend te noemen. Ja, ik denk het wel. En dat gebeurt natuurlijk altijd wel. Dat, ze komen ook niet uit luxe terug vaak. Dus, nee. Maar ja, het is wel iets wat deze zomer op is gevallen. Laat ik het dan zo stellen. Welke ploeg heeft zich het best versterkt in de transferperiode? Best versterkt deze transferperiode? Ik denk op zich dat Vitesse zijn denk ik een van de ploegen die wel redelijk goede zaken gedaan heeft. Die hebben wel een paar spelers gehaald, bijvoorbeeld Sombero. Dat is best een interessante voetballer die ze erbij hebben gekregen. En ik denk ook dat Ajax, maar eigenlijk meer dat er niemand is vertrokken, dat die er ook sterker op zijn geworden. En PSV natuurlijk, die hebben ook gewoon Lozano gehouden en nu Gutierrez erbij. Ik denk eigenlijk dat zeg maar, van de traditionele top 3 dat Feyenoord dan het slechtst uit deze transferperiode gekomen is. Ja, dat dacht jij ook toch, Jan? Ja, sorry, het ging even over Bero. Ik ga het nu ook maar gewoon zeggen. Iemand op Twitter die heeft vandaag gezegd dat hij dacht of wist dat die Bero 4,5 miljoen per jaar verdiende bij Vitesse. Ja, dat wilde ik even delen met Lars. Lijkt me wat veel. En ben je erachteraan gaan? Nee, nog niet, maar kunnen we altijd nog even... Wel, het klopt niet. Zonder het te checken. Nee, wat was de vraag? Nou, Pieter zei dat van de traditionele top 3 Ajax en PSV zich prima versterkt hebben... of in ieder geval niet zwakker zijn geworden. Ja. En dat Feyenoord, daar kan dat niet van gezegd worden. Hoezo is Feyenoord niet zwakker geworden? Wat is er weg? El Amali. Ja. Klaasie, de eerste paar wedstrijden Amrabat. Was het nog niet heel erg veel. Boetius. Ja, Jones en Boetjes, dat maakt denk ik niet heel erg veel uit. Zeker niet met Vermeer nog achter de hand als Bijlo echt door het ijs zakt. Klaasje El Amali is inderdaad even afwachten. Maar ik vind nu wel langzaam krijg je iets meer idee dat Klaasje weer een beetje zijn plekje weet te vinden.
En ze zijn in ieder geval, Feyenoord is in ieder geval niet sterker geworden, maar zwakker weet ik niet zeker. Terwijl ze natuurlijk toch volgens Van Bronckhorst tegen Trenčín echt fantastisch hebben gespeeld. Hij is heel trots op Feyenoord. Het is toch ook, bewonderingswaardig dat je, ik heb jou hoog zitten. Ja. Als je zeg maar over andere dingen. Dat je in mijn kruk zit. Ja. Over andere dingen hebt dan Feyenoord. Maar als jij gaat zeggen dat Feyenoord, dat je het nog niet weet of ze zwakker zijn geworden door de wisseling van El Amari naar Klaasie. Maar kijk, is dat is gewoon hoop. Nee, maar luister, Klaasie is een andere voetballer dan El Amari. En El Amari is in veel dingen, denk ik, echt intelligenter en belangrijker voor Feyenoord dan dat Klaasie sterker, op dit moment groter. Nu is. Maar toen Klaasie, zijn laatste jaar bij Feyenoord, was Klaasie ook echt goed. Echt waar. Of was de weduwe toen? Ja, daar gaat het niet om, Vef. Het gaat niet om hoeveel je wordt, maar wel hoe belangrijk je bent met voor een Karim team. Ben je kampioen geworden. Ja, ook met Van der Heijden en Bottiging. Maar wil je dat centrum echt nog zien nu? Wil je dat niet zien? Nee. Oké. Okay. Nou, duidelijk. Heel goed. Ja. Het is trouwens wel mooi om jullie drie hier nu te zien. Wie is drie? Hier? Nee, ja, niet achter je. Je hebt Pieter, Jan en... Oh, en Lars natuurlijk ook. Ja, daar zitten denk ik, jullie hebben in de historie van FC Afkikken. Ik weet keer. Al wel één. Ja, weet jij hem? Oh, ja, ik expected weet het ook. Boat. Ja, sowieso. Ja, laten we even kijken naar expected boats. Ja, de 30. We hebben Opta Jan op de bank zitten. Volgens mij kunnen we kunnen het ook onszelf iets serieuzer nemen en het in de diepte trekken. Ja, ik zal even het EKD-plein van Kamp Zeedorf weghalen. Pieter Zwart. Ja. Nou, daar lezen we natuurlijk elke dag, elke week, lezen daar prachtige stukken van op Catenaccio. En die gaan natuurlijk vooral diepte statistieken in. Dan vond ik het wel grappig hoe Pieter zelf dit zou aanpakken. En je ziet waar hij die bal neerlegt. Ja. Dat is waar we het ook net over hadden. Op een meter van 5 van de kade. Ja. Dat is toch weer 5 meter extra. En daardoor zie je ook dat die expected boats gelijk weer omlaag is. Misschien weet niet iedereen wat een expected boat is. Maar, vertel het ons, Jan. Expected boats geeft aan hoe groot de kans is dat je de boot daadwerkelijk gaat raken. Vanaf die positie. Vanaf die positie. Nou zie je dat Pieter kiest voor 0,31 expected boats. Ja. Terwijl er daarvoor nog een veel mooiere mogelijkheid ligt op 0,47 expected boats. Dan vraag ik me af waarom hij daar niet voor kiest. Ik denk dat hij bang is voor de rand, dat hij het water invalt. Dus hij heeft erover nagedacht en dan kiest hij voor die plek. Ja. Ik vind dat heel gek. Ja. Ze zijn al geen fan van hoge ballen, de Stats Boys. Nee. Die wil alles. Want dat is, hij gaat er wel precies in het midden voor staan. Want die half spaces in het water. Daar zal hij denk ik wel rekening mee hebben gehouden. Ja. Ja, het is gewoon niet hun ding, die voorzitter. Maar ben jij bekend met deze gegevens? Ja, uiteraard. Maar waarom zeg je dat dan niet tegen zo'n jongen? Van je kan ook nog iets naar voren. Dat kan ik dus tegen iemand zeggen die niet zo ingelezen is op dit onderwerp. Ja. Ga je niet tegen Pieter Zwart zeggen, die alles weet? Nee. Nee, je gaat toch niet. Nee, dat... nee, je gaat toch ook niet aan jou vragen of je nog een biertje wil? Ja, nee, heeft hem gewoon. Ja, precies. Ja. Ja. En je gaat ervan uit dat zo'n jongen dat zelf wel weet. Maar je kan het ook zien op onze heatmap. Dat er wel verschillende punten zijn waar we liggen, maar dat we eigenlijk wel overal komen. Oh ja, kijk, je ziet eigenlijk dat we vooral... Dit is 30 meter. Ja. En dit is ook 30 meter. En ja, laten we zeggen dat hier ook ongeveer ligt. Ja. Daar zie je dat we het meest liggen. Toch ook wel omdat iedereen eigenlijk gaat voor die 30 punten. Wat is hier gebeurd? Dat is 's nachts. Toen was er een bal in de gracht gekomen. Oh. Dat weet jij ongetwijfeld nog. Ja, dat is die buiten zit toch ook? Dat is toch bij het schip? Daar ging we erin en daar kwam hij uit. Maar dat zijn die 30 meters en daar liggen we eigenlijk het meest. Maar je ziet dat we komen ook hier. Ja, maar daar gaan we erin. Ja, nee, ja, hier. Nee, dat is die andere. Oh, daar gaan we erin. Die onderste tegen elkaar dan? Is die nee, dat zijn wij als we de ballen weer terug moeten gooien. Als ik hem weer in Jan's gezicht schiet. Trouwens, voor de laatste week mag dat beter hoor. Dat mag beter? Ja, dat mag beter. Ik vind, je bent super atletisch. Maar, en dan ga je dat testen, de natuurwetten testen. Met wil je het met een omhaal doen? Of naar achteren gooien zonder te kijken? Ja, zeker. Dat kost gewoon veel tijd. Mijn laatste omhaal heeft bijna een tandartsbezoekje voor Jan opgeleverd. Dat was niet best, nee. Dat was ik raakte hem goed. Ja, nee, dat was hilarisch. Jammer. Mij ook, ja. Ja, ik raakte Jan ook goed uiteindelijk. Dat was, Nee, maar dit is de heatmap, Ja, we komen gewoon overal. Dat zie je gewoon gebeuren. Ja. En hier zie je een hoogdrukgebied. Nou, Gerrit Hiemstra, we schakelen terug naar de studio. Ja, de 30. Ja, wat wil je zeggen, Jan? Ja, ik zag daar het alweer weggaan, dus ik zei, wat hadden we het leuk met elkaar. Ja. Ja, dat we dit ook echt hebben uitgezonden, dus toch een beetje triest misschien. Ja, want onze nieuwe stagiair Gijs zit daar en Gijs zegt, hebben jullie dit ooit echt uitgezonden? Ja, zeker.
Je vond het niet uitzendbaar? Ja, nou ja, op het moment dat je op een soort van warmteschaal gaat zeggen hoge drukgebied, alhoewel dat was Bruce, dan heb ik toch... Gijs, neem nou maar van mij aan. We vandaag ook afscheid van Gijs. Als je gaat graven in het archief van FC Afkikken, kom je nog veel gênantere dingen tegen. Nee, oké. Ja. Maar ja, ik denk dat iedereen dat wel heeft op zijn eigen archief. Jullie hebben volgens mij ook gesproken. Laten we kijken naar de kerstuitzending. Oh, ik dacht de mat van... Ik had eigenlijk mijn mat verwacht met Mike Verwij. Nee. Ja, dit was wel je hoogtepunt, denk ik, uit je voetballende carrière. Zeker, ja. Zo geanalyseerd wel. Ja, beter werd het niet meer. Nee, maar ik ben blij dat jullie nu een stagiair hebben die aan kwaliteitsbewaking doet. Zeker. Wat vond je van de presentatie? Oh, pressure. Je weet wie het presenteerde? Wie dit presenteerde? Ja? Jordi? Oh nee, goed. Wat vond je ervan? Ik vond eigenlijk op dat gebied geen spat veranderd. Dat is positief, hè? Maar positief. Ik vind dat Jordi in twee jaar geleden, of? Ja, heel drie. Goed. Hoeveel heb je gedronken die zomer? Ja, veel. Ja. Nou, het ging net ook even, was dat vrijdagavond, vroeg Gijs ook. En Chapal zei terecht, die zomer was één vrijdagavond. Ja. Maar was er nooit... Hoe wist hij dat? Hij zat in Frankrijk. Maar Jordi vind ik juist heel erg gegroeid. Niet alleen in de breedte en de... Oh, makkelijk. Maar van wie mag ik zeggen, hè? Het is gevaarlijk, hè, met een kapsel van je. Welk brein had er voor dit segment gezorgd? Wat zeg je? Welk brein zat hierachter? Joris en ik hebben gebrainstormd één avond. Hebben we dit bedacht. En dat was geen normale avond, denk ik. Joris en ik? Nee, maar mist natuurlijk ontzettend veel context. Joris en ik? Nee, maar het is een goed verhaal. Goede vraag. Want hij zegt, hebben jullie dit daadwerkelijk uitgezonden? Maar dit was natuurlijk in de succesreeks van de boot in. Ja, dat was het spel van dat EK. Maar laten we Maarten de Groot ook alsjeblieft nog even noemen als kapitein van de boot. Oh. Stefan Baars, kantje lezen, ook belangrijk. Tuurlijk. Hey, maar, en ben je iemand niet vergeten om te bedanken? Lars wil nog wat zeggen over Maarten de Groot in de boot. Die steeds in die boot zat. Ik denk dat Gijs blij mag zijn dat hij niet in So You Think You Can Stagiair zat. Zo! Dat was pas een Gijs parel van geen idee. Gijs is echt... Zijn er ook nog beelden van? Gijs baalt nu zo dat hij de microfoon heeft opgepakt. Ja, want... Nou goed, dat komt wel aan een moment. Fef was trouwens wel scherp over Jean-Paul. Want Jean-Paul zat inderdaad die zomer in Frankrijk. En je zat zelf bij de finale. Bij de finale, halffinale. Maar jij bent niet voor Frankrijk, toch? Nee, maar met wie zat je bij de halffinale? Met Jurriaan van Wessem. Laten we daar het nachtleven van Marseille onveilig gemaakt. Ja, het was feest. Van Wessem, je hebt al zoveel finales, halve finales, bijzondere wedstrijden meegemaakt. Is dit er een uit duizenden? Dit is er zeker een uit duizenden. Dit is zo'n wedstrijd die je meeneemt in je graf. Dat is een wedstrijd waar je hele leven aan zal terugdenken. Het bijzondere is dat er twee hele goede ploegen tegenover elkaar stonden, maar dat op het beslissende moment de winnaar wist toe te slaan. En ook de ster van de avond leverde, de Antoine Griezmann. Hoewel aan zijn doelpunt vooraf een actie ging die ik helemaal nooit meer zal vergeten, die van Pogba. Maar ik denk dat de betere ploeg heeft gewonnen. En dat is voor het organiserend land natuurlijk heel prettig. Ja, dat was inderdaad een tijd dat we gewoon... Dat we nu alsnog geband worden. Gouden periode. Ja, gouden periode. Ja, maar, kinderen van die avond zijn nu ongeveer anderhalf, denk ik. Die kinderen die er van die stapavond zijn gekomen zijn nu anderhalf, denk maar, ik. Een hoofdfinale EK, dat kunnen niet heel veel mensen zeggen. Maar een hoofdfinale EK met iemand die naast je zit die alleen maar anekdotes de hele tijd aan je vertelt. Nou, dat was fantastisch. Want kijk, Jurriaan die is in zijn leven al een miljoen keer geweest in het Velodroom, maar nog nooit in het nieuwe toen. En die wist over te vertellen over Frankrijk 1982. Dus bij alles wat er gebeurde kwam een anekdote. En dat was heerlijk, want Jurriaan kent Marseille ook goed. En we hebben de overwinning nog goed gevierd in de stad daarna. Ja. Dus was erg leuk. Ja, die kinderen. Dat bedoel ik. Ja. Anders eindigt hij deze zin niet zo. Is Jurriaan zo'n womanizer, Oh, jazeker. Hij heeft het de hele tijd over het meisje, dus hij is er gek van. Scherp. Lars is terug, lekker jongen. Hey Lars, hoe doe je het eigenlijk met de voetbalpool? Redelijk tot slecht, denk ik. Wat is dat? Ja, ik vul hem nooit in, dus ik denk nooit dat ik veel punten kan hebben. Je vult al het werk dat Woeteroe erin steekt en je vult hem gewoon niet in. Je kunt ook gewoon één keer week winnaar worden, Lars, dan ben je er ook. Alleen moet je wel één keer miljoen even meedoen. Weet je wat? We vullen hem nu één keer voor jou in, Lars. Oké. Okay. Lars, beginnen we. Scoort Brian Linssen tegen Ajax, NAC of tegen geen van... Eerst je e-mailadres. Nee, wacht even. Lars van Velsen, correct. E-mailadres ook ingevuld? Scoort Brian Linssen tegen Ajax, NAC of tegen... Ja, gewoon talent. Dus het grapje is, speelt hij nog voor Vitesse? Ik leg het even voor je uit. Of bij Feyenoord. Snap
je en gaat hij dan ook scoren? Dat is eigenlijk de vraag. Dat is goede uitleg trouwens, ook voor Bart Nijman die hierop gereageerd Bart had. Nijman begreep het ook niet? Nee, ja, dat snap ik wel. Maar goed, stel Bart Nijman. Dus bedankt voor de uitleg, Jan. Hij gaat scoren tegen Ajax. Jan hij scoort tegen Ajax. 10 punten als Lars het goed heeft. Dan gaan we naar het 6-punten-duel. Welke promovendus wint het onderlinge duel FCM de Graafschap? Kijk, ik heb altijd geleerd, je moet je kansen spreiden. Ik heb net bij de Toto gezegd gelijk spel, dus ik zeg nu winst Emmen. Winst Emmen, heel goed. Topper wint PSV ook van Willem II. Het komt omdat Willem II niet heel hoog staat, dat het een topper wordt genoemd. Dat snap ik. Oké. Willem II wint. Kan je dit niet gewoon zo inspreken voor alle mensen? Dat is goed. Ja, dat je even elke vraag gewoon uitlegt, Jan. Jij zegt Willem II wint. Ja. Pieter, kan je dit nog een beetje onderbouwen? Ja, waarschijnlijk heel veel expected boats voor Willem II. Ik heb geen idee. Goed. Keukenkampioen divisie scoort Thomas Veit in Maastricht tegen zijn oude ploeg. Maastricht. Ja, en meer dan één keer. Zo. Gaat voor de 10 punten. Ik denk dat Lars gewoon voor weekwinnaar gaat. Ik ben gewoon bang dat hij kijkt. Degradante duel. SC Twente Roda. Wie wint? Ik heb net geloof ik Roda gezegd. Dus nu gelijkspel? Je had die niet. Nee, maar ik heb... Ik had Roda gezegd. Ja. Dat is toch een beetje hetzelfde. Dan zeg ik Twente. Twente, heel goed. Topschutters, kampioen divisie. Wie houdt zijn moyenne van 2 goals per wedstrijd vol? Mario Engels, Hussein Dogan. Geen van beide, allebei. Even een streekvraag, hè? Want zelfs ze scoren alle 2 3 keer, dan houden ze dus ook geen van beide vol. Ja, of als ze allebei 2 keer 6 keer scoren. Ja. Ja. Dan zien dat Jan goed is met jij cijfers. Nee. Maar ze moeten dus alle doen? Nou denk je iets te ver door. Meer dan 2 reken ik ook goed. Nee. Ja, coulant. Ik ga voor... allebei. Je was al ingevuld ook, maar goed dat je het ook vindt. Ja, daarom. Prima. Nee, met die last kun je geld verdienen. Je hebt geluisterd net naar Aaron Dekkers. Een Nederlandse combo, dit is een makkie dus. Nee. Goed. Goed geluisterd. Goed geluisterd naar Aaron Dekkers. Deze vind ik wel genoot van AZTV, Lars? Ja, was leuk. Okay, mooi. Weggels dit weekend, geel of goal? Ik zag Guus stil in de supermarkt achter de kassa. Dat was goed, man. Geel of goal? Allebei kan ook. Geven beide. Heel goed. Jean-Paul, je bent het niet eens? Nee, we hadden het net erover dat we echt een keer naar de derby van Sevilla moesten. Maar die is dus dit weekend. Ja. Weekend. Okay. Zondagavond. Sevilla ja. Kleurt dit weekend dan groen. Ja. Weet je iets? Rood Sevilla of geel? Gelijkspel. Rood. Gelijkspel. Oké, okay, mooi. Nederlanders in België. Neemt Club Brugge de punten mee bij Fijk en Wals? Maar waar is dat? Zulte Waregem. Goed. Wie is Wals? Dat is een betere vraag. Ja, dat is een Nederlander die al heel lang in België speelt, Vef. Vormer en Kobe. Speelt al heel lang in België, Sandy Walsh. Vormer en Kobe. Ja, met het staartje. Maar wie is Kobe? Leuke meid. Nou, verzenden. E-mailadres. Het is al verzonden. En door. Zo kom ik van de week achter dat bij Salzburg ook een Nederlandse keeper op de bank zit, 19 jaar. Nou, met Zwitsers voor je. Ja, dat is die jongen die nog nooit. Dat is die jongen die nooit in Nederland heeft gewoond, toch? Of als kind. De Marco Asensio van de keepers. Juist. Gaan we claimen. Oké. Okay. Ja, we moeten nog. We zijn klaar, Niel, denk ik. Zijn we klaar? Ja, we zitten er net lekker in. Ja, we kunnen ook wel een uurtje doorgaan. Maar. Die klok loopt niet goed. Transfer deadline day. Zullen we gewoon tot 12 doorgaan? Gaan we door tot 12? Mag ik dat van Fox? Ik overleg. Nou, zullen we gewoon even bellen dat de markt dicht gaat? Nee, de markt is dicht. Hoor. De eindtune. Duidelijk. Dat kan niet, hoor. Het is de equivalent van het oprotlicht in de kroeg. Wacht even. Zullen we dan... Het laatste rondje wordt ingestart. Stel, Ajax haalt een spits. Gaan we nog even live voor 12 uur? Ja, prima. Ga jij live? Heel goed. Ben ik niet bij. Op je eigen account. Ik moet nog allerlei mensen bedanken. Wat is er? We zijn nog helemaal niet met bedanken. Nou, Flashy zit me weer op te jagen. Doe die muziek even uit. Doe even candlelight onder. Zo, boksen opgeblazen. Jordi. Jij wilde wat even uit de shot. Alle Feyenoord-watchers van Nederland. Wil ik gewoon ontzettend bedanken voor deze 3,5 jaar. Ah, nee. Jawel. Jordi. Ik denk dat Jan het daar ook mee eens is. De media houdt Feyenoord klein. En daar zijn zij onderdeel van. Daarnaast, mijn ouders die hebben natuurlijk de kans geboden dat ik hier elke... In eerste instantie maandag, woensdag, vrijdag, donderdag, zondag... Elke dag kon zijn. En ook in de laatste fase nog even kort af en toe op dinsdag en op vrijdag. De vrouw, die heeft toch nog wel, ik denk anderhalf jaar, 2 jaar lang aardig... Ja, wat is het? Moeten schaften met al het voetbal dat ik heb gezien. 3 jaar zelf kieken. Ja, nou ja, ik reken op jou. Want kijk, Twan kan het bij mij toch niet op mijn timeline zien. Want die heeft me geblokt. Omdat dat Zwarte Piet grapje niet leuk werd. Collega? Ja, nee, tuurlijk. Maar ik ben goed met hem, maar hij niet met mij. Dus dat moet jij doen. Want ik heb gewoon die imitaties niet in huis.
En daar eindig ik eigenlijk wel al meteen gewoon met iedereen die ooit betrokken is geweest bij afkicken. En dan begin ik bij Gianni. Wie? Ja, Gianni. Gianni Schepens. Ja. Dat je nog samen dat documentje hebt gemaakt. Wij hebben een document gemaakt voor alle Nederlanders over de grens. Robben speelt in Duitsland. Ja, heel goed. Hij zei, ik heb vast een paar gedaan. Dat was Arie Robben Snijder. Nee. Shout-out Gianni Schepens. Ja, dat putten we nog steeds uit. Ik denk dat alle belangrijke mensen hier nog in de rondte lopen. En Gijs bijvoorbeeld. Ja, ik kan niet veel zinnigs over zeggen. Maar dat komt allemaal wel goed met jou. Maar vooral, laat ik zeggen, Jean-Paul ten eerste. Dat jij erin trapte om dat FC Buitenland met mij te maken. Ik voel me nu echt Rachel Hazels op de eerste rij bij Dree. Ja, natuurlijk. Ja, dit is, Nee, maar jij wist op dat moment niet. Of tenminste, later kwam je er goed op terug door nooit meer wat te kijken. Maar in het begin... In het begin moest je gewoon echt veel kijken. Deze moest echt gemaakt worden. Ja, ja. Nee, maar dat heb ik toch 2 weken volgehouden. Ja. Nee, maar het was een privilege om met jou FC Buitenland te maken. En iedereen die erbij betrokken was. Jantje Bavink. Larsie. Ik ga het niet allemaal zeggen. Dat doe ik als het afgelopen is. De twee mannen boven in het hok. Roestel en Yannick. En wie mis wel? Wouter en Sjoel natuurlijk, de twee bejaarden op de tuur. Waldorf en Stedtler. Sorry, ik was van slaap gevallen, Jordi. Sorry. Je hebt snel, je hebt in korte tijd goede impact gemaakt. Ja, voor de rest, Neil, Joris, bedankt voor alles. Bedankt voor alles. Nou, volgens mij had ik 122 volgers toen jij zei van kom eens langs. Is een boel veranderd. Ja. Ja. Hoeveel volgers had je? Ja, niet zo. Ik denk onder de 200. Ja. Maar ja, dat boek was zo goed. Ja. Dat jij dacht van, ik moet die gozer hebben. Als hij zo goed kan schrijven, kon hij maar 10% van hoe goed hij schrijft. Ja, maar jij hoorde dat hij in Heerenveen uitverkocht was. Dus ja, die gozer moet tegen. Ja. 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 En als Jean-Paul nog wat wil zeggen, hier is je moment. Nou, kan ik me alleen maar bij aansluiten. Ik heb het hier hartstikke leuk gehad. En we moeten nooit uitsluiten dat het allemaal nog een keer goed komt. Of dat we weer terugkomen. Of weet ik veel wat we gaan doen met z'n allen. Maar het was in ieder geval fantastische 3 jaar. En je vergeet de kijker te bedanken. Want jullie hebben ons gedoogd op het beeld. Jullie zijn blijven kijken. Vef geeft geen fuck om. Ik ben jullie zeer dankbaar voor het kijken. En ik zou zeggen, maar mensen uit de chat vragen, jullie blijven toch gewoon af en toe langskomen? Het is niet dat jullie niet hebben mijn nummer zien, toch? Ja, nee, ik ga niet. Het is niet dat ik naar de tram loop en ik ervoor duik. Maar ja, vanaf volgende week op Skype als iemand tegen een Turf club moet. Ja. Kan je skypen met Pep over Turkije? Nee, ja, ik kom zeker wel een biertje drinken. Maar soms voor en soms achter de schermen. Ja, maar je ziet ja dat is wel mooi, toch? Ja. En je hebt nu een BV, toch? Nou ja, dat is zeker. Fox, Ziggo, Eurosport. Heb je al nee, die moet je hem ook pakken, helemaal. Maar hoezo zeg je Omroep Max? Omroep Max ook. TRT Int. Turt Int. Is gewoon prima. Ja, mooi. Vlas is er ook klaar mee. Jordi, Jean-Paul, we zien jullie zeker terug hier in de show. Heel veel succes. Mensen uit de chat, die zeggen het ook. Heel veel succes, boys. Pieter, dankjewel. Graag gedaan. Tot snel. Woetroe, Gijs met die adellijke achternaam, dankjewel. Aviv, thanks jongen. Lars en Jan, de twee broers, dankjewel. Thomas, koning met de camera, dankjewel jongen. En dinsdag zijn we er gewoon weer. Lekker voetbalweekendje voor de boeg. En dinsdag gaan we lekker over praten weer, om 3 uur. Fijn weekend.